maat, eerst de boel loswikje, mijn zoutwetter. Theater komt in september met de oeralhit Zout naar Oude Leien. Zoek voor kaarten en het hele seizoensprogramma op theater.nl. Dit is Omroep Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl. Een heel goeie middag en welkom vanuit Wommels. Een warm Wommels voor de 122e editie van de Freule. Vanuit de Keertsebaan belipje wij hier de wichtigste keertspartij voor jongens rond 18 jaar. Er doen we net alleen nog commentatoren, verslaghouders, regie, camerameesken. Elke nien brengt jou van een beetje de mooiste beelden hier uit Wommelswij. Dat net alleen nog. We binnen vanzelfs ook bij het scootjesielen, de SKS. Als je dat volgje willen, dan zie je jou via een QR-code rechts in beeld naar het scootjesielen. Scan die QR-code met de mobiele telefoon. En dan kun je jou niet missen van het scootjesielen. Want dan slagen dat al jaar via een livestream. Pardon. Wij binnen vanzelfs hier in Wommels en ja, we binnen in de tredde omloop. Maar laten we eerst maar eens even rustig zien hoe het al hier verliezen hier ging. Want waar worden de opvolgers van het parcours van Dronriep? Ja, we hebben de matadoren. We joggen naar de finale tussen Ljouwert Keersma, Harm Zuidema, de last van de Kooien, Otte Algra. Ze nemen er dus op zien Dronriep, maar Brent, Jesse van Beem, Björn Nitsadi, Brent Timmerman. Dronriep is de grote favoriet. Twaggeliek, Keers van een meter. Voorin. Nou Brent. Ja, en nog een keer. Oh. Nou net kwijt, dat is nog heel wat. Je altijd laat hem op, die Silva Pebieri. En dan met Brent Timmerman Del dus ja. Nou. En dan Del is hij. Nou, dat doet ik geweldig. Goed, die fjouw staat van Dronriep. Maar de kop, net de wiel, net naar boven. Nog twee. Tweede keer, ze luidt oorlmeter van de middenlijnen. Maar Harm Zuidema verdedigen. En de kinderen als de beste. Het er hele lasje aan letten. Oh, dit best op. Nee, Fjouwgeliek. Dronriep is er nog net. Want men moet net rekenen dat Harm Zuidema een bal boet slaat. Dat is kwaliteitje. Ja, zit een bus. Nou. Zij is fjouwer voor jou het. Ai. Nou, gewoon zo'n 4 gelijk. Bunner 4 gelijk. Oh, goed. Nee, maar de beste keert bij de stuit. Weer in dezelfde hoeken. Nou, keert bij de stuit, Zuidfjouwer. Volle van Ljouwert. Man maar in perk. Van Beem. Tussenin. Kijk, hier zit erin. Ja. Goed hier terug, breekt Jesse van Beem. En daarmee komt de parcours van Ljouwert op de deur. 4 voor Ljouwert. En Sijs Geliek in het voordeel van het parcours van Dronriep. Kiezen naar 2020 door Jord Las van Beem. Zijn broers, de Freulewoen. Nou weer winnen. Van Beem, van Dronriep. Strak voorin, maar dit goed uit. Keren. Keert weer het Nou, op de koppeline. Knap weer waarom, ja. Knap uit. Nog keert weer het erop. Rapper Las van de best Kooi. Pakt Dronriep. De 121ste Freule. Harm Zuidema van Ljouwert bij de opslag. Hij is er bij. Brent Timmerman. Zwaar van tevoren. Dronriep wint hier in Wommels. Wat viel je op dit moment, jongen? Emotie, bij vooral blijdschap. Godverdomme. Wat wie het van finale? We komen 2 keer achter, 2-0 en dankjewel, 4-2. Dan moet je telkens weer terugkomen achtervolging, maar toch gelukt. Opluchting natuurlijk. Je staat de hele partij wat minder te kaatsen en dan kom je toch beter in en dan wil je hem nog. Ja, voelt toch goed. Dit is toch wel de dag die je moet presteren. We hebben het hele jaar wel goed gekaatst, veel prijzen gepakt, maar ja, dan is hier de dag dat je moet staan.
Laten we hopen dat het weer zo'n mooie finale wordt. De weest en de emoties bij het betoer van Dronriep. Het is warm hier in Wommels. 41 patoeren binnen Van der Moon om 9 uur uiteindelijk zit. Om deze 122e editie van de Freule. Oorscout is Marit Seinstra, de grande dame van het vrouwenskaatsen. Net meer actief kaatser. Klopt. Nee, hoe is het met jij? Best, ja. Ja? Ik geniet van mijn vrije weekend en van mijn vrije simmer, dus heerlijk. Ja, we weten al je dat je ophouden bent met kaatsen. Laten we even zien hoe dat al je ging. Was het al je wel net woen heeft? Yes. Dit is toch wel de dame die de bob uit springt, Marit Seinstra. En er is de PC-overwinning van Nienke Sibrandi, Manon Skeepstra en Marit Seinstra. Prima uit door Marit Seinstra. Voor het is gebeurd. De Vrouwjes PC gaat voor het tweede hier op Riegen naar het parcours van Nienke Sibrandi, Manon Skeepstra en Marit Seinstra. De 46e Vrouwjes PC is woen door het parcours van Nienke Sibrandi, Manon Skeepstra en Marit Seinstra. Het is voor haar de derde PC-winst op Riegen. Went het al? Nou, ja, als je een goed seizoen draait, dan wil je deze natuurlijk echt heel graag hebben. Maar ja, wat went het, deze wil je gewoon winnen. En dat we hem nou weer winnen, dat is gewoon mooi. Voorin bij Anne Monfils. Ja. Ja, ze maakt het maar een boppenslag uit. Anne Monfils. En zij wint met Ilse Tuninga en Marit Seinstra de PC van 2023. De Oudehoutpartij is traditioneel de partij in Jouwert met Arski in aanbeurt van Keertses. Marit Seinstra is nog maar 26 hier, woen de koude wimpel en pakte 4 keer de winst op de PC. Iedereen komt naar je aan en zegt van, nou, dit wie hem. En sommigen wat emotioneel en nou ja, dan wil je zelfs misschien ik een beetje omdat de oren wat emotioneel worden. Maar voor de rest, ja, het is goed zo en we zullen iedereen hier heus nog wel eens. Het is net dat we in hier een hele sim en nergens meer op het keertveld te vinden binnen. Dus er hoeft niemand bang voor te wezen, dat zie je nooit meer zo. De grutte vrouw bij het vrouwenskaatsen hong, de keertswand Nina Wilgen. Nou, best nog wel eens op een keertsveld te vinden. Nou, ik heb aan het begin van dit seizoen heb ik natuurlijk afdeling keerts, maar Huzum. Dus toen ben ik er altijd west en kijk gewoon mooi spelen. En nou, voor de rest qua het shin wat minder. Ik ben natuurlijk op een PC West en ik ben de laatste door iets meer. Omdat het parcours van Lisanne, Senne en Iris bij dameskeertsen, Iels en ik. We willen hun wel een beetje helpen qua coachen, dus dat doen we een beetje. Dus af en toe ben we er een beetje bij om te zien hoe zij het doen. En dan voor de PC hebben we die rol dat we die rol in vervulling brengen. Oké, en wat is toch eigenlijk met de Freule? Ja, de Freule, elke keertser heeft wat met de Freule. Dus ja, als je wat jonger bent, dus als famkeskeertser of ik zelfs als kwalfamke, dan kom je heel graag. Ben je vol bekend. Ja, de jongenskeerters, als ze even oud binnen als jezelf, dan is dat gewoon heel gezellig altijd. Het feestje daarna, ik weet nog wel dat we altijd maar de hele groep bij Hap de Moeder Hoop slippen op de boerderij. Hier maar je een tentje opzetten en nou ja, het feest naar de tijd. En nou ja, het keertjesje en naarmate je wat ouder wordt, wordt het wat minder. Dan kom je misschien wat letter op het dag en ben je wat meer voor het feest. Maar elke keertje heeft eigenlijk wat met de Freule. En ben je er nou een patroon bij die mij extra aandacht volgens is?
Nou, allereerst Droriep, want mijn neefke, Jure Dijkstra, die keert ze bij. Dus ik hoop natuurlijk dat zij als underdog het wiermootje kunnen winnen. En voor de rest, het parcours van Sosbjerm is natuurlijk wel favoriet. Het parcours van Bolsward klinkt wat minder. Het parcours van Sint-Anne hier ik wel aardig heeg staan. Die ben al de krek draw, dus dat is juist maar weer hoe het op zijn vreule rennen kan. Dat je toch de favoriete ik al kan. Maar die heb ik vooral... En ook is dat jongens die getraind heeft, die hier op het veld staan. Ja, dus dat is wel heel leuk om te zien. Er ben genoeg jongens die ik hier omspaan waarvan ik denk, die heb ik training doen, zowel het gewone keertje als morgen keertje. Dus dat is voor mij ook wel heel leuk om te zien hoe zij zich ontwikkelen en hoe zij keert op zo'n dag. Vanzelfs, 6.000 man om het veld heen. Dat is even wat anders als een oordeelingspartij. Die druk die erbij komt zien van deze jongens op deze leeftijd. Wat doet dat bij een keertje? Ja, dat is natuurlijk heel speciaal. En het is juist gewoon dat sommigen er wat meer moeite hebben als de oren. Dus de favoriet zul je soms nog wel eens. Dat die wat boegelen, wat meer boeten slaan. En het bloot gewoon heel spannend, het bloot mooi. Je wil extra graag winnen. En ik denk soms dat stukje dat je te graag winnen willen, dat sommige keertjes wat in paard zit. Is maar. Maar goed, de patouren die vaak echt favoriet binnen, die haast alles winnen. Maar oordelen, die matcht ik over hier en dat just ik worst. Waarom gestineren. Maar het bloot speciaal en het bloot extra stukje spanning. En wie de holle het coolste houdt, lijkt maar zeggen, die wint het gewoon. Joh. Dat zeggen ze niet eens correct, achter de schermen even. Ja. Dat wij u even kleren, maar je mocht voor de uitsturing. Yes. Maar hoe zeggen die keertjes eruit? Ontspannen? Of ik zeg Nick van der Wald lezen van Sosbjerm, die loopt er heel ontspannen bij. Ja. Dus ik denk dat dat alleen maar goed is. En dat je wat de ontspanning juist vinden en net te graag willen. Nee, dat is het geheime recept. Net te graag willen. Ja, en altijd vertrouwen houden. Ik al steen je achter, of ik al ben je de underdog. Gewoon op je eigen spul focussen en gewoon net denken, we moeten het zien de favoriet. Ja, we moeten het zien Sosbjerm. Ja, Sosbjerm het dit hier net al je doen. Nee. Bols weet ik net, iedereen kan winnen. Er zijn heel veel patouren die als verrassing uit de bus komen kennis is maar. Ja, en we zullen zien wat de verrassingen joert we binnen. Ja. Daar kijken we naar als commentatoren. Maar voordat we dat doen, is nog even die beelden die we correct zeggen van die. Ja. Wat doet dat nog bij die? Want ik praat er wel heel gauw over in, van hoe is het nou met die, dat soort dingen. Maar de sister naar te zien. Ja. Hoe vies dat om naar die oude keersbeelden te zien? Ja, dat is natuurlijk, daar krijg ik wel echt een lach op mijn gezicht. Want het zijn natuurlijk de mooiste momenten. De PC's en mijn afskiet. En dat is gewoon heel leuk om erom te zien. En je pakken natuurlijk de mooiste beelden eruit. Dus dat is voor mij heel leuk om te zien. Dus daar krijg ik het wel weer even warm van. Maar dat ik wel, dan is denk ik, keertje is echt een deel van mijn leven. En als het dan zijt we waarom is dat gewoon heel mooi. Wat was dan jonker het keertje? Ik ben gewoon aan het werk nou als fysiotherapeut bij Fysiotherapie Leeuwarden. En voor de rest, ik voetbal in de winter. Ik ga terug mijn morgenkeertjes, dus dat doe ik vooral. En het is in deze zomer echt een beetje genieten. Dus in weekendjes voort. Ik ben bijvoorbeeld nooit de pilotenfinale geweest in Brussel. Normaal is Arem altijd, keer je nooit naar daar. En dit hier zijn we, zullen we daar eens een keer heen. Nou, dat wie, hoe is dat? Ja, geweldig om te zien. Echt heel leuk. Ja. Dus ik ben blij dat dan ik ken. En Ilse wie mooi en mijn zusjes. Dus dat is hartstikke leuk dat je dat soort dingen nou dwang kennen. En trainster bij het keertje, maar zo is het een rol zien als fysio in de keertsraad? Nou, eerst nog net. Ik moet eerst maar eens wat ervaring opdoen. En dan moest elk weekend weer. Dus dat heb ik eerst in ieder geval net in de holle. Maar wie weet ooit inderdaad wel. Ik denk dat het wel tijd is om eens even naar het keertje te zien. Want wij staan maar de regen naar daar. Maar is je niks? Nee, de man die er al alle zicht op hebben, die zitten op de tribune. Het is tijd om te schakelen met uw eigen zaakkundigen Rolf de Vries en racer Pieter Hiemstra. Dankjewel, Timo. Goedemiddag voor de meesten thuis. Wij hebben plaknaam hier op de Passentribune in Wommels. We vertellen kunnen dat we intussen te lanen gaan binnen bij de vierde list. Laten we maar de kwartfinale nemen voor de meesten die geen doel hebben keertsen. Hierna volg je dus nog de hele finale. We zullen de partij hier rechts in beeld volgen in de eerste wedstrijd op die vierde list. De partij tussen Minitskeer en Wommels. Waar intussen het eerste bordje pakt is van het parcours van Wommels. En die ik al een skinner 6 onder de Telegraaf hebben. Kleine correctie, Roelof. Het is 6-6. Dus op zich komen we op een mooi moment komen we erin. Maar het mooie, daar staat mijn foto corrigeerd. Ik zag dat reed onder de linkerkant. Net is 6 gelijk.
En de bal achterin. En die gaat flink poppen. Ja, vliegend. En dus is Minitskeer pas de vierde nog net eens uit de wedstrijd wie. Ik weet waarom. En is het een eerste gelijk. Intussen hebben we er staan natuurlijk keurig in beeld. En we de stem van Reze Pieter Hiemstra. Mijn co-commentator Joet en maar goed, dus daar stoot de assist. Om je voet een beetje te corrigeren. Oud PC-winner in. Ja, we starten het in 13. 2013, de eerste keer. Ja, en de welbekende trilogie zette voort is 16, 19, 22. Waarin we in 23 ook nog eens sluiten mochten met een PC-winst. 4 keer de PC won. 5 keer, ja. Hoe vaak ken je geweest? 1 keer, de eerste keer. Nou, dat stelt teloor. Nou ja, Nee. je winnen met z'n allen, met z'n drieën in dit geval. En mogelijk ook met de coach erbij. Dus het stelt nooit teleur. Oh. Alleen op de PC geeft het wel iets extra glans. Dus dat is dat wel leuk dat kaartje ook op je palmares erbij staat. Maar voor de rest vind ik nog steeds dat het wat mij betreft een overbodige titel is. En je met z'n drieën winnen en het alleen nooit redden. Mooi zijn, mooi zijn. Dan zit je Joet als co-commentator. Dan komt u uit Sint-Anne. Als hij in Sint-Jabek wennen, dus een echte beeldker. Dat kun je jaren. De zouders van tevoren ik nog. Ik kan het wel in het Fries wel, maar ik doe het liever in Bilkers. Nou ja, dat was wel een van de voorwaarden. Ik denk dat Fries stelt, hè? Dat Fries is wel lastig voor mij. En dan denk ik dat het in beeld wel het mooiste eruit komt. Ja, nou, het is volgens mij wel te volgen, denk ik. Hè? Ik verwacht van wel. Ja. We zijn dus dwaande op die vierde list. We hebben sjoggen naar de eerste wedstrijd tussen Minitskeer en Wommels. Waar ik best binnen van een plak in die vierde list is Sijs Bjerm. En die nemen het op aast zien Lollem Waaksems. En de laatste wedstrijd op de derde list die nog dwaande is, dat is de wedstrijd tussen Haas en Dronriep. Daar zit het intussen 5 om het rijden. En 4-2 in de voordeel van Dronriep. Dus Dronriep zit maar invoert ik in op de vierde omloop. En Bolswet, misschien wel de grote favoriete jaren, maar Sijs Bjerm. Die is ik al wist van een plak in die vierde list. En dat is wat ik een steernoemer in die vierde list. Dus Hasto in een zoen ontnauwt daar in een parcours. Deze Pieter bij Hasto Sijs. Ja, die maakt je op mij wel indruk. Want vooral bij Sijs Bjerm en Bolswet een beetje de favorieten. Ja, nou ja, de eerste verrassing was net nu natuurlijk Sint-Anne tegen Lollem. Waarin Sint-Anne een redelijk grote voorsprong toch uit handen gaf. En op 5-5-6-6 met een millimeter kwaadslag toch verlies geven moest. Ja, als Bilker die dat toch nog zonde dat dat toch gebeurde. Ja. Maar ja, dat was toch licht de eerste verrassing van de dag. Ja, en voor de rest wat ik tot nu toe zien heb is het toch echt wel Bols wat de torenhoge favoriet. Het meest slutende partuur. Die hebben gewoon alles voorin, achterin de opslag netjes verzorgd. En in dit geval ook Jurre die aan de opslag meestelijk op stond te slaan. Maar gewoon heel compleet, heel slutend. Ja, en ja, ook Seks Bierem, dat is dan denk ik de naaste uitdager. En misschien wel de droomfinale voor deze dag. Bolswet is Sijs Bjerm en dat is ik nog mogelijk. Ja. Dus dat is mooi wijze. Nou, ik denk wel dat gezien het huidige spelbeeld dat een mooie finale is. Intussen is wist dat Dronriep een pleet staat voor die wedstrijd Aastien dan de grote favoriet. Hebben ze deze Pieter Hiemstra. Bolswet, dus het Dronriepje in Bolswet. Sijs Bjerm in Lollem en Minitskeertje in Wommels. Dat zijn de 6 partoeren die er op dit stuit nog niet winnen. Dus wij hier dus de opslag van Wommels. Dan kunnen we stellen dat, dus we zorgen dat de staan ik vol slijn in liekwicht is. Dat is de partoer ik wel aardig gewoon wegen binnen. Van tevoren misschien net jaren tot de favorieten. Ik denk dat deze optimaal gebruik maken van een nummer in de lijst. Terwijl we zien dat het een mooie kaart zat rond de middelin. Ja, ik denk dat zij behouden kaarten. Niet echt qua power iemand hebben die er echt bovenuit steekt. En ik denk dat dit, zoals het nu zich ook ontwikkelt, een evenwichtige partij wezen kan. Veel kaartjes, veel draaien.
Nou ja, dat is in essentie weer hoe de sport bedoeld is. Dus, ja, twee echte keersdwarpen natuurlijk. Ik, Minitske en Wommels, wielst. Absoluut. Die is de vastzitten van de keersvereniging in Minitske op een fietsrace speelt. En volgens mij zei hij dat ze de laatste 3 jaar geen parcours gewonnen hebben op de Vreulen. Ja, dat is toch bijzonder. Ja. Denk ik, voor zo'n vereniging met zo'n historie en zo'n belangrijke partij. Ja, dus dan ik hebben mooi alles. Ja. Ja, een kleine kaart. Dan zie je toch dat in dit geval de voor best opslagen Lasse Boomsma even iets waagt. Nou ja, hij probeert hem plat voorin. Nou, dat slaagt dan net niet. Maakt wel dat in dit geval Wommels de 6 cadeau krijgt. Nou ja, zo'n partij, mooi als zo'n vereniging, dan het is allemaal schande dat je dan eigenlijk niet een partuur afvaardigen kennen. Nee. Toch binnen dit hier wel weer 3 meer partouren op de wedstrijdlist staan. Flinier, de Aroenieren, Sakkert. Ja. Maar dit hier dus weer een iets meer. Dus het is wel heel 4 volgeerd trouwens van Minitske. Ja. Sieter geeft ook een royale kaart voor bij de middenlijn. Ook een cadeautje voor Wommels. Maakt dat ze 2-1 voorsprong pakken. Ja, en die Sieter, weet het niet hoe is, Sieter Wassenaar. Dat is inderdaad de zoon van Chris Wassenaar. Hier roks nog Arjen Bree en ik had keert maar in de midden. Ja, waar kunnen hem eigenlijk net zoeken is de beer van Minitske. Nee, het is toch netjes doorgeven in de genen. En Sieter, die bleef correct als Chris. Ja, heel veel plezier aan het kaatsen. En dan is het toch mooi en leuk om te zien dat oud-toppers ook de huidige jeugd genereren. En dat, we hebben meer kaatsen natuurlijk vandaag al zien. Het Leeuwarden Partuur. Waar de zoon van Erik Seerden en de zoon van Karel Nijman. Het zijn allemaal wel oud-toppers. Waar nu de kids van kaatsen. Dat is mooi om te zien. Ja, want die jonkje is nog geen 2, hè? Ja, nou mijn jonkje die is 5 en mijn dochter die is bijna 2. Dus, zijn dochter maakt haar haskleer van de Artmaijerspartij. Ja, nee, dat duurt nooit lang meer. Hè. Dat drilst haar al 100 keer. Ja, ik heb een drillinstructor in dit geval. Die heb ik inhuurd in de vorm van een schoolmem. Oh ja? Dus die zit er bovenop? Ja, die zit er kort bovenop. Beroepsmatig zit zij ook dik in de trainerij bij de KNKB. Dus die komen aan geen training, geen oefenstof tekort. Okay. Hier de opslag van Minitske strak voorin, maar komt er toch nog uit. En dan noteren we, dat is mij de eerste keertje, ja. Wommels, dat natuurlijk een thuiswedstrijd ontkeerd is op dit stuit. Flinier in de vierde kamer dan de eerste omloop. Nou toch al 2 omlopen keer staat. 412 woen van Snits, 403 woen van Jerveen. Dus relatief eenvoudig terug naar de volgende list, de vierde list. Maar dan mis ik natuurlijk nog een partij. Ja, ze wonen op de tweede list maar 404 van Piet Massem, die miste ik nog. Ja. En in de derde list wonen ze van Jerveen, zou je het? Ja. Nou, dan zien we hier op de rug de derde speler van Minitske. Die toch ook Taaie Ties Kingma. Die in dit geval de rol van balkeerder vervult. Nou, niet al heel onbelangrijk. Hij heeft zijn waarde al bewezen in de omloop hiervoor. Hè, waarop hij op 5-3 en 6-6 een bal geweldig keert in het tussenspel en toch een dikke kaart van maakt. Waardoor die partij niet 5-4 werd, maar toch in het voordeel van Minitske al op 5-3 beslist werd. En nu ook net weer redelijk constant steady erbij. Keert de bal, waardoor er nog een mooie kaas rond de middenlijn overblijft. Ja, ze wonen de eerste omloop van Jester Littens, maar 4 van Minion. Makkelijk, de Nijtjen. De partij we hebben het niet door hier, maar 4 van Betreien van Volksgeren. En op de tweede list zien ze een steennoemer. Een baai. Kijk hoe het nemen willen. Maar hoe net de keerste mochten vergeest terug naar de vierde list. Waar ze dus nou maar 12 Minion 8 steen. Maar wel maar 4-12 voor. En dit is de opslag van altijd even goed zien naar de naam. Dat is het wel een kriep zo nou en dan bij het jongenskids. Want ja, de jongens die het hele hier toch net of nauwelijks joggen.
Die ziet ze helemaal even mij. Wie toch Milan van der Weg. Ja, zullen we toch Milan van der Weg doen? Ja, die voor de best op, denk ik. Hè? Ja, daar waren we best op. Milan van der Weg, toch wel de motor in het portuur van Wommels. Die zowel de voor best opslag, maar ook in het achterperk plaatsneemt. Dus dit is de man waar het om draait in het portuur van Wommels. Het was inderdaad een keurig opslag, een bal tussenin. Waardoor in dit geval ook de balkeerder aan de kant. Oh nee, niet de balkeerder, hij is er voorin. Johan van Gaast. Johan Gastra. Oh, dit is mooi achterin trouwens. Ja, fantastisch op. Vast al zuist, de motor. En dan ligt hij nou 2 keer achter de Okosjen. Ja. Milan van der Weg. Milan van der Weg. En inderdaad voorin in dit geval staat Johan Gastra. En Sietsi Jellema, dat is de voor minste opslager. Die net de bal keert. Dit is hem dus. Op mooi naar misschien wel een hele finale. Goed, Safir is het zelfs nog net. Zij ze eerst in de Zuid. Staan er 2 onder de Telegraaf. En er komt misschien een tredde eerst bij. Ja, mooi tussenin. En ja, die wil ik echt goed trekken. Het leek toch niet een hele gekke bal om in minimaal een kaart van te maken. En ik zie ook dat Siete daar toch best van baalt. In dit geval toch het eerste gatsie, Roelof, in deze partij. Ja, draai hem in. Is nou al heel makkelijk om te zeggen dat zien hij daar beter koer. Ja, nou ja, dat weet je. Ja, dat is een open deur. Ja. Liekje is nou eigenlijk op een koord, Visto? Nou ja, ik zo Jerry de Hiegers bijvoorbeeld. Nee, ja, de Hiegers is de rode haartjes wel. Tenminste achter het shirt van Seks Bieren van Scholen. Maar nee, ik vind niet dat ze qua kaatsen, dat is natuurlijk nog vroeg om te zeggen, maar ik denk niet dat ze echt op elkaar lieken. Qua functie doen ze wel, vervullen ze wel dezelfde functies. Zowel achterin als voor best op. Alleen qua motoriek, ja, dat moet de hele groei nog door. Maar ik vind Siete in dit geval nog iets soepeler ogen, of in ieder geval voortbewegen dan Chris destijds. Truimien dus de vastsprong en de opslag van Milan van der Weg. Weer achterin. Goed rekken, maar komt Webberom. Net heel 4 Webberom. Dan had Johan misschien ook even roepen moeten. Die kwam wel van de boven. Het was hem aan de hoge kant. Concentratie bij Sietse. In het portuur van Wommels de verminste opslag. Ja, dit is hem, Sietse Jellema. Met in de achtergrond ook de coach. Jelte Pieter Dijkstra, natuurlijk zelf ook oud-kaatser. Die aandachtig toeschouwers ziet en ziet wat zijn pupil ervan brengt. Rijdt in een tussenspel. Gooit hem toch aan de rechterkant van het veld. Nu kan ik weer wat graagje hebben natuurlijk. Vooral met jongenskids wat meer joggen, wat meer tussenspel. Ja, alhoewel we het oude PC natuurlijk ik wel regelmatig zien. Hij wil meer dan gemiddeld, ik het idee. Ja, voor als eerste toeschouwer op de PC aanwezig geweest. Nou, niet voor het eerst, maar in ieder geval wel na een actieve carrière. Ja. Hoeveel PC's is er achter mijn kids? Ja, een kleine hiccup, maar ik laat het zeggen 18 PC's kaart. Oké. Hier niet ertussen wij. Eén jaar hebben we dat inderdaad niet op rennen. Hoe kan dat eigenlijk? Ja, dat is een gevoelige pleister die we niet weer eraf trekken. Nee. Dus Jelte Pieter Dijkstra. De zoon van Tjeerd Dijkstra zelfs, de voorzitter van de Freule. Ja. De motor van de Freule partij en de organisatie daarvan. Als we het dan toch wel motoren hebben. Drijvende krachtveren. Ja, die hebben gewoon een heel degelijk steady bestuur. Waar capabele meesten in plaknom hebben. En hopelijk dat ook het aantal deelnemers, dat noemen ze het al, die met 3 omhoog. Dat in de lift blijft. Dan heeft de Freulendag nog een keer nog lang genieten van dit bestuur, denk ik. Smat onderbak waar die trein even staan voor Minitskeer. Dus spelend in het Giel reden tenue. 4 voor, redelijk 4 voor in elk geval. Dus Twageliek. Ja. De eerste kaart was inmiddels vakkundig pak door Lassen, maar
Ja, Siete die weet de dikke kaats voorbij de opslag niet te behouden. Maakt toch weer dat er 2 gelijk aan de Telegraaf komt. Is toch jammer. Nee, een 4-0 pakken heeft wat lucht in dit eerst. Zeker met een achterstand van 3-1 dan, dan is een 4-0 voorsprong wel prettig. Klasse weer met een bal achterin op Milan. Stuitje. Nee, ik krijg net weer om van de stuit. Ik denk niet, nee. Waar de bal is, bij de scheidsrechter, nou net daarin. Ja, scheidsrechter Marco Faima had keurig zien dat hij met tweede stuit was. Maakt dat er een kaats ter hoogte van 2 meter voor de middenlijn. Ja, minstens keer dat in 96 en 96 de Freule 2 keer achter elkaar woen. Toen pakte net Sien Heitz, Chris Wassenaar, Marcin Omke, Jacob Wassenaar. In 96 had eerst de winst op de Freule. Hier Marcinema en Faber, die daarna weer Drijfhout, de Roos en ik wil een aardige keertser Cornelis Sterpstra. Ja, niet onbekende naam. Ik denk dat Linetska aan zich natuurlijk een hele rijke historie heeft bij het winnen van bonden en NK's en Freulers en noem maar op. Gewoon een echt keertwerp. Ja, absoluut. Hier meer niet zitten, ja, baalt er ik van. Ja, dus is dat oprecht en terecht. Hè. Hij geeft een 4 cadeau en nou deze dikke kaats laat hij toch lopen. En anders heeft hij een kaats bij middel in en nou loopt hij bijna naar boven. De opslagbal was prima. Zien we dat Milan een goed onderhands richting de hoek stuurt. Nou, biedt toch wel weer kansen voor Wommels om de voorsprong uit te breiden. Ja. Ziet ze op een kaart, krijgt voor de middenlijn. Inmiddels met de aanloop. Die mat voorbij en die gaat voorbij. Ja, keurig. Goed blitst. Jouw gelijk. Ja, het is wel een kwestie van Minneskamp nu aan te haken. Want 1-4 is natuurlijk een zware dobber. Vier dikke kaats. Milan komt met de bal. Ja, Zuidlas en die goed zien. Buiten de touwen. De zijs van Minneskeer. Kans om erom te komen. Ziet de praten Las heen, wat moet in. Kom op. Plak in het perk op die Sijsjouw vastsprong. Belangrijk zelfs om dit eerst te pakken. Dan zit je ver in de wedstrijd. De opslag van Milan van der Weg. Die hem brengt voorin en ja, die is mis. Ja, daar is hij te laat. Dus zij is gelijk. Gelijk al een mooi moment weer in deze partij. Zo'n mooi min-out maat altijd zegt van Jan-Dirk de Groot, de maker of the breaker.
Het is toch aanhaken of afhaken in deze fase. De maker of de breaker. Hoor Gay Friesk? Nou, we hebben toch nog wat Fries tussendoor. De man, ja. De man uit Boetenpost. Ja. Hoeveel goede keertjes kwamen er in Boetenpost? Ja, ik kan ze op één hand tellen. Gaan ze wel eens op de Vreugdestein, vreeg je meer elkaar? Ja, dat denk ik wel. Jawel, hè? Dus Boeten. Oeh, daar missen ze toch een kans. Dan neemt hij blijkbaar toch wat te volle risico Milan van der Weg. En dan is het 3-2. Dus we hebben een wedstrijd. Ja, dat is mooi voor de partij. Hè? Ja. Zo onafhankelijk dat we binnen dan 3-2. Fantastisch. Ja, waar natuurlijk op de oude PC ik hele keertjes zien van de mooiste partijen misschien wel van de laatste. Dat zie je hier, heb ik het neemt. Die hele finale. Ik zie die gezichtsuitdrukking nou, jongen, niet door twijfels. Dat is mooi. Ja, dat is zelf een mooie partij keer natuurlijk. Ja, daar doe je toch op. En maar gewoon objectief jongen. 4 gelijk in de hele finale. Nee, maar schoonheid van partijen kunnen meerdere zaken zitten. Ja. En in dat geval hebben wij een absolute mooie thriller in de halve finale gehad. In dit geval Menno van Swieten tegen Anne van der Bos. Ja. Ja, met die partij die verdiende gewoon om inderdaad heel veel kaartje inmiddels. Om die 5 eerste league, 6 league aan de Telegraaf te krijgen. En dan is het Tjisse die toch op meestelijke wijze een kleine kaart van 10 meter weet te behouden. Ja, het hing een paar keer aan een zijde draadje. Ik denk dat het ook de beste partij was van der Bos dit jaar. Ja. Ja, die weten dat net niet om te zetten in winst. Ja, waardoor toch de weg naar de eerste PC-overwinning van Menno en Gabe. Ja, en het derde koningskap heb ik genoeg over gesproken. Ze pakten het toch. Ja. En al met al natuurlijk dat je 10 vrije formaties won aan de vooraanvang van het PC. Dan kun je wel met recht zeggen dat ze het ook verdienden om te winnen. En dan gebeurt er na die PC van alles. Ja. Want onder oren de PC-winnaars gongen uit de koor. Gabian van Poptas in plak. Gebeurt nou inname toch Rick Minnesma. Die de veulen ik nog gewonnen had. Die in de finale nog het parcours van Sisse Steenstra en Menno van Swieten de 10 te keertsten. Visto daar ik wat van. Ja, nee, iedereen vindt er wat van. Heel Kaatsmin in Friesland die vindt iets van die stellerij. En dat is op zich logisch. Wat Visto daarvan? Nou, ik vind het een verrassende keuze. Dat heb ik ook met de man besproken. Ik ken nog wel contact, we trainen nog wel eens even. En dan had ik deze keuze niet gelijk voor ogen om hunzelf te verbeteren. Maar ja, er zijn 2 dingen in een stellerij: jezelf verbeteren of een ander minder maken. Ja, dan word je er zelf automatisch ook iets beter van. Ja, en in dat geval... Voor mij kun je 2 dingen zeggen. Eerst, snapst je inhoudelijk zo'n de keuze om Minnesma, om Van Popta te vervangen van Minnesma? Nou, ik ben te min bij de wedstrijd geweest om te beoordelen dat Van Popta ondermaats presteert. De laatste weken heb ik wel uit betrouwbare bron dat hij gewoon aan de betere hand is. En gewoon zijn oude niveau van vorig jaar een beetje terugvonden heeft. Maar ja, dat heeft de man wel doen besluiten om toch eens om hem heen te kijken. Omdat in de basis zijn natuurlijk een fantastische opslag hebben. Maar ja, de makkelijke eersten die even zijn bovenslag, even een retourslagje op de boven. Ja, dat misten ze toch een beetje in het huidige spel. Nou ja, en dan moet je zorgen dat je paardjes schoonvegen. En ja, niet dat ze op je scoren. Nou ja, dat gebeurde tot te vaak. Ja, dat heeft Tjisse en Menno toch doen besluiten om te zoeken. En in die zoektocht met zijn uitkomt eigenlijk bij in de basis een achterin ze. En die keuze die verbaasde mij een beetje. En qua kaatsen is Rick natuurlijk een coming man. En een gewilde achterin in dit geval. Want er waren meer beturen en meer kapers op de kust. Nou ja, en met name denk ik die factor het ze doen besluiten om voor deze keuze te gaan. Ja. Oké. Dat is dan dus de inhoudelijke keus. Dus deze bal er net met u komt, nee. Ja. Dus liep het minstens heel nog weer om te komen. Laten we eerst eens de slag even mooi pakken. Ja. Voordat we verder praten over de stellerij in het haatklaskeert met de man. Nou, Menetska houdt de foutjes nou een beetje eruit. Ja. Kaatskes en opslag, Wommels even een tandje minder en dan
Ja, we zijn het vooral, dus ze zijn aardig onder elkaar wegen. Nou, daar lijkt het nou daar ik wel aardig op. De opslag van Minitski komt, ja die is in, denk ik. Ja, laat hij terecht vallen, 6-2. Ervaren keurmeesters hier op lijn. Ja, hij draait er helemaal voor weg. Hij houdt op tiert in. Hij was wel van doel om hem te slaan, maar keurig hield op tiert in. Johan Gastra voorin, Milan van der Weg achterin. En de opslag nou voor de kant van Minitski komt. Nou, de wolboet tussenin, die komt er net uit. Nee, toch dezelfde bal, hè? Net iets lager. Hetzelfde draai. Ja. En dan is het eigenlijk. Nou ja, dan kunnen we nog eventjes hè, hoe die stellerij waarbij Van Pop daar dus de Wien Bleun op zitten zetten is toch Rick Minnesma. Je kan nog wat zeggen hoe de wijze waarop dat dan gaat. Want ik jette wens de morgen op de Freulen of dat PC daar al. Van Pop daar wordt plak wordt aan die naam terug Minnesma. Maar Van Pop daar wist zelf nog van niks. Is dat gewoon? Is dat jet dat bij het Kirsten? Of zou ze van horen en zeggen in dit geval. Hè. Het is natuurlijk er is voor de Freulen of voor de PC wat er al met elkaar praten en onderling wat erover leidt van hey, wat wist ja of nee of heeft interesse en dat is logisch. Hè. Je kan niet in één keer de dag na de PC zeggen van oké, we gaan uit elkaar en we hebben die erbij. Dus ja, daar is van tevoren daar natuurlijk wel over praten. En ja, dat is een grote traject. En hoe dat dan naar buiten komt, ja. Ik ben wel van mening, ik denk ook wel dat het oprecht wel eerlijk aan is. En ja, onderaan de streep maakt het ook in donder uit. Het is wat het is, zeg ik dan altijd. En ja, hij had hem met de deal. Hoeveel dan ook een stellerij hoort gewoon bij het kaatsen. Het is wel wat een ondoorzichtig grijs gebied, maar ja. Ja, er is natuurlijk je sport waarbij Jelwijs... Nee, dat klopt. Maar ja, goed, bij de voetbalrijk je natuurlijk niet transfereren. Dit is halverwege, ja. Maar dat gebeurt net op Sambiërs. Nee, met name voor Gabriel is natuurlijk zuur in dit geval. Ja, blij met zijn eerste PC-overwinning. Maar ja, gelijk weer aan de bak om voor volgend jaar weer een representatieve petuur te formeren. Dus ja, dat is dan wel een beetje zuur. Maar ik heb gisteren nog even met Gabriel zitten en praten. En, dus hij pakt dat sportief op. En het ziet er wel genoeg perspectief om volgend jaar, nou ja, wat hij zelf noemde, het tegendeel te bewijzen. Okay. Die bal weer kweer. Ja. Strakke Liek. Wervelslijn in Liekwicht. Dus wedstrijd voor deze man in Wommels. Die zijn net anders altijd hele oude shirts, Wommels, of ben je nou? Ja, nou, een aantal jaar. Ja, ze gaan natuurlijk groen, rood en wit. Ja, met die blokjes ik dat? Ja, klopt. Een symmetrische shirt met die rode blokjes. Maar sinds een aantal jaar hebben zij een nieuwe vormgeving. Het is wel even wennen, Roelof. Ik moest ook eerst even zoeken van, oh, dat is dan Wommels. Ja, ik moet de orde mooier. Nou ja, over smaak vooral te twisten, hè. Zo is het. Vastsprongje dus van Wommels. Dat is wel aardig uit. En dat keert. Wassenaar uit de Kiriasdel. Ja, twee mooie kaatsen. Eén voorbij en één krijgt voor de middeling. Dus, ja. Zijn kinderen omkeert ze. Dus de tweede wedstrijd op de tweede lijst. Ik al even dwaande is. En denk ik het wel heel rap tussen Sijsbeerdem en Lollum. Want de favoriet Sijsbeerdem zit hier tussen al mooi skinnetrij is voor. Hier op een skin eerst vastsprong Sijs Geliek. Nog een belangrijke slag, maar daarna roemen ze dus al vrij gauw uit naar skinnetrijen.
Hier zit de spanning er nog altijd in. Toch ook wel lichte verwachtingen. Hè? Ja. Dat Lallem toch de verrassing van de omlopen voor. Ja. Dat Seksbierum eigenlijk probleemloos wel deze omloop door moet komen. Ja, je weet het nooit. Hier de punten van Wommels. Ja, ziet je allemaal met een keurig plat opslagen bal. En met ze de kaats voor de middeling behouden. Zijstware vastsprong van Wommels. Die dus de vastsprong hier in de partij en nou mogelijk ik weer behouden. Toch wel het wichtige zevende eerst. Al keurig achterin bezitten. Raakt hem toch niet heel dender vanuit de boven. Komt weer rond Ja, en dat is goed correct, genoeg. Kunnen hem gewoon wel is. Dat hij heel kreeg is. Johan Jastra. Die zorgt ervoor dat zij voor het eerst op zoals Rins Pieter al zei. Belangrijke zonde eerst pakken. Jouw om het rijden vastsprong van Wommels. Niet of jouw keer eerder de Freule woen. Dan wist het nou goed natuurlijk nummer 24 van het eerst. Ja. Nee, dat was inderdaad het jaar na de Olympische Spelen. We zitten er middenin, dus dat staat me nog hel voor de geest. De Olympische Spelen in. 28, dat is ervoor, hè? We hadden 1928 in Amsterdam. Nummer 24 in. Waar is het nou? Ja, het was ook Parijs, hè? 100 jaar daarna, ja zeker. Ja, Nummer 60, wat wist jij nog van? Toen woensdag om ik. Het is mooi, Roelof, dat je hier heel stoer met de telefoon alle datums zet. Maar, Jongetje 92 en 2001 met Adama, Eenbringhof en Jacob Klaas. Ja. En dat is mooi, want toen wij van de morgen het dorp inrieden, we konden er niet omheen. Het bordje snelheidsmeter, 40. Ja. Denk je, hey, die show je net vaak, maar dat hier dan ik te krijgen maar de leeftijd van Jacob Klaas, maar die 40 geworden is. Weet je dat is hij 40 geworden? Ja, hij is exact volgens mij vandaag jarig. Ja. Nou, lokweesje van Jacob Klaas, maar komt hier uit Wommels. Toch wel een beetje een generatiegenoot. Ja, vroeger ook altijd wat tegen kaatst. Het ook eerst de Freule Marcitano, hoe vier kwam? Ja, nou dat waren geen noemenswaardige prestaties. Nee, dat wie de vraag net helemaal hoe vier kwam wist. We hebben het niet tot de laatste vier gescopt. Oh. En ook niet tot de laatste? Ja, hooguit is een vijfde, zesde prijs, maar... Oh. Wist het gewoon niet meer? Nee. Echt niet? Het was een zwarte bladzijde in mijn carrière. Maar ja, de Freule omloop, hoeveel was er? Ja, dat wel. Zeker. We waren altijd wel outsider. In de Revanche Freule hebben bijvoorbeeld wel een keer gewonnen in Jelle Beers. Ja. Dus wij horen wel bij die favoriete outsiders die met een mooi lot of een goede dag wel ver komen. Maar ja, dat zeg ik. Het moet dan wel, je bent nooit alleen. En het blijft afdelingskaatsen. Ja, tegenwoordig heb je ook eenlingenbeleid, maar toen het hier nog niet. Dat mag even uitleggen trouwens, eenlingenbeleid. Wat is dat? Nou ja, je bent afhankelijk van 3 kaatsen uit hetzelfde dorp. Ja. En tegenwoordig had dat niet aan de orde is en je kan eigenlijk niet een drietal formeren. Ja, maar laten we zeggen, shoppen bij het dichtst bij liggende dorp. Waar dan een actieve kaatsvereniging is die wel een Freule Petuur heeft. Nou ja, dat maakt dat sommige peturen bestaan uit meerdere dorpen. Ja, en dat ik nou 23 wie Jelle Beers, dat die het Petuur, die helde de finale toe, maar die keert maar 3 verschillende keertjes, 3 verschillende dwarpen. Ja, van mij staat er wel een Jelle bij zelf? Ja, eentje. Oké, nou ja, dat... Jan Miedema die nou nog op de haardklassenkeers geregeld. Die kwam uit Gautum. Ja, dat is nou ook Sint-Jacob bijvoorbeeld. Die hebben ook niet die lenen voor mij aan Belgium en Minutska. Ze hebben ook wel eens een gecombineerd petuur gehad. Ja, Franeker Chum hebben we vandaag ook op de lijst staan. Franeker gewoon net een volledig petuur brengen kind. Dat is ook wel bijzonder. Nou ja, dat. Dat moeten we wel eens aan doen met z'n allen. Omdat ongezien de jeugdkaatsen dusdanig te stimuleren dat eigenlijk niet aan de orde meer is. De man moet weer even een slag om. Dan is het zometeen aan Wommels hier op de rug zie je toch om die kaats op een middenlijn te passeren. De opslagenbal van Siete. Siete Wassenaar in dit geval die even overloopt met Hoyt. Het perk gaat er inmiddels klaar voor staan. Hier zien we Siete. Zet de man even te plak.
PSV-supporter, weet ik. Vrienden hier kwam ik bij PSV wonen, bij het stadion. En wie shock erin zitten. De Gruttekes was daar. Mooi, deze man. Moet dan nog op de foto, maar Jeffrey Buma, weet ik nog. Ja. Neemt de bal nu eigenlijk Komt de voorin. bal. Komt die Kim Lassen dan nog? Nee. Luit de plak in de hoek. Dan staat Wommels weer die hier ook in dit eerst een 4-2 voorsprong pakt. Het is nog weinig echt geweld vanuit het perk. Ja. Op mijn lijstje staan nog niet echt een Hercules. Over de tribune C. Nee, ik sterker nog, ik zit even te denken. Ik kan me niet in herinneren deze partij. Nee, ik ook nog niet. Dat zeker. Het is veel kaatsen. Ja, veel ook om er bij de middenlijn. Draaien, opslaan, verdedigen. Deze bal weer. Ja, dan ziet wel dat Lassen wel een licht knikje naar de linkerkant heeft voor de perkspeler rechts. En deze net ernaast. Ja, dan gaan ze weer de kans om op een 2 vastsprong te komen. Dat zien ze hier deze partij ook al. Kwam maar een eerst voor. Wommels, daarna is gelijk. Toen draai om in. Maar ze kwamen goed weer om. Minstens keer. Want draai om in. Dat draai is gelijk. Nou, dus 4 om het draai en de kans op 4 om het draai vastsprong van Wommels. Aan de andere kant zorgen we dat Sijs Bjerem intussen al op de 4 eerste zit. Die krijgt voor de tweede keer op zij gelijk. De vastsprong pakt het in de parcours van Lollem Waaksems. Dat in de omloop hiervoor misschien wel een beetje verrassend moet van zit aan. Maar vooral de wijze waarop. Die staan maar 4 om het 2 achter. Lollem Waaksems. Dan pakt nu uiteindelijk nog op 4 gelijk, zij gelijk de wedstrijd. Ja, maar dus nu wel duidelijk het verschil. Nu wel echt duidelijk verschil tussen de kwaliteiten van Lollem en Sijs Bjerem. Ja. Sijs Bjerem. Pieters Bjerem. Ja, nou. Ja, daarnaast. Ja. Heiko in dit geval. Zoon van gerespecteerd collega Hauko. Ja, ik had was een keertje op het Jester lid, is hier vlakbij. En dus is het 4 voor het rijden en hij ze bij die 2 is het vastsprong. Ja, alle hens aan dek. Mocht je wat letter inskekelen binnen. We joggen dus naar Minneskeertje Wommels. De eerste wedstrijd op de 4e list. De winnaar hier van de hele finale. Niet het even skierlijk op Sint Sijs Bjerem. Die is uit dik voorstel in. Maar Fjouw en Neertje Lolle Waaksems. En intussen worden ze omroepen de parcours van Ron Riep en Bolsward. Voor een wedstrijd op de 4e list. De 2 favorieten binnen, maar we toch wel stellen de parcours van Sijs Bjerem en Bolsward. En als Wommels hier teruggeeft naar de hele finale, kun je wel een beetje stellen dat zij de verrassing van de dag binnen. Ja, nou ja, ik denk dat Wommels gewoon optimaal profiteert van hoe zij vandaag in de list zitten. Ja. En als je dan zelf een degelijk kaatsen, dan kun je als outsider soms tegen Sijs Bjerem aantreden. Was er nou maar de opslag voorin bij Gaastra. En die gaat hoe de bopper in de hele. Daar gaan we te pakken. Dankjewel. Het eerste streepje. Ja, in Frankrijk zie je dat ze het heel goed toch maar Olympisch spelen omdat ze thuis binnen. Ik ga nog net echt het thuiswedstrijdgevoel bij Wommels te pakken. Maar het publiek erachterop staat. Ja, toch misschien een schone taak voor Sietsi allemaal om het publiek hier een beetje in verreuring te brengen. Want ja, het is nog een beetje mat. Nou, een beetje lauw inderdaad. Ja, maar goed, dus ik net zit ik nog maar op de 4e list ook zeer willen. Nou ja. Ja, maar het gaat snel die kant op natuurlijk. Hierna hebben we dan nog de halve finale. En dan zeker. Bolsward kaatst al voor de finale. Ja. Ja, dat is keurig. Ja, Bolsward zit intussen op het veld. 3 keer dus aanstaan door Riep. En die wedstrijd is van de finale of niet. Nou ja, in dit geval hij nog wel een prijsje natuurlijk. 4e prijs is binnen. Ja, 4e prijs.
Minneska net even een tijd. Ziet ze het inmiddels in troepen voor de kaart zetten met 2 kleine kaartjes. Ja, volop mogelijkheden voor het bedoel van Minneska. Absoluut. Ja, om een beetje weer op te knokken. Deze, nou ja, min of meer van levensbelang om in ieder geval bij de kaart. Ja, Boeten, dan krijgt een cadeau. Dan zal Milan van der Weg zometeen toch proberen om ja, die tweede rode kaart te behouden. Hier links dus. Wisselman, Lasse Boomsma. Maar ziet de Wassenaar en de balkeerder Tije Ties Kingma. Die het, nou zelfs in het perk zit. Ja, in dit geval wel zonder wand. Ja. Waarom eigenlijk? Ja. Opslag. Goed achterin bol. En tussenin ik. En een knappe bal. Ja, keurig wat. De Langerik. Hij is een goede keer zijn Milan van der Weg. Absoluut. En dat maakt ook dat we toch weer de 4-2 in dit eerst pakken. Ja. Kaas was niet heel groot. Nog 2 potentiële slagen verwijderen van een hele finale van Wobbels. Dus is ik wel goed op. Ja, die zit hij zit er ook in. Die lid Lasse Boomsma in, maar dat is niet goed elkaar. Dus zit de parcours van Minneska op de D en Keen Wobbels het toch relatief eenvoudig aanmaatje. Want daar rennen ze vanuit die trijk toch makkelijk terug naar je 4 met rijden en 6-12 vastsprong. Ja. Ja, dus dat duidelijk wat Lasse Boomsma je zei. Die baalt. Logisch van zelfs. Ja, bal was gewoon goed op. Diep achterin. En hij hoopt dan dat hij toch nog buiten het perk valt. Maar wel keurig diep achterin. Milan van der Weg voor een plakje in de hele finale. Dus de bal komt heeg de loft in. Die soere toerkennen in het perk, maar laat het del. Dat is hem romhout, hè? Nou ja, zie je, soms is dat de makkelijkste keuze. Maar ja, dit is keurig met de kop. Ja. Weinig kans op fout. Leidt hem mooi neer en ja, hij vertrouwt op zijn perk. En daar heeft hij ook alle reden toe. Het is nou aan Milan in dit geval en aan Johan om de partij uit te slaan. En ja, Lasse zal proberen in dit geval de partij nog iets te verlengen. Het is niet een hele dikke kaats tussen de stuit en de middenlijn en de voorlijn in dit geval. Dus maat hij onder de opslag wat risico nemen, Lasse Boomsma. Op die F te staan. Dat doet hij wel in dit geval heel veel risico. Sterker nog, die bal komt nog iets voorbij de keer zoals het ware. Ja, dan is het toch clear van de eerste keer. Maar toch maar opgeheven hoofd potgame, want ze pakken een Prieske. Maar Wommels gaat als eerste op deze dag terug naar de hele finale. Toch een 4 voor met rijden en 6-2 weest. Stien er nog maar rijden. Nu nog rijden gelijk. Maar dan hij Roenen, Sitsielema, Johan Gaastra en Milan van der Weg terug. Na alle gedachten treffen ze naast in de hele finale toer van Sijs-Bierem. Dat hij tussen de 4 eerste een vastsprong kregen had. Ja, dat gaat heel snel. Dat gaat wel heel rap, ja. Dan gaat het de Kjeske van Lollenbaaksems. Ja, de kopjes binnen wel naar beneden. De coach die probeert nog één keer het schouderklopje van Chris. Ophebbende speech, ja. Ja, Minneska krijgt inderdaad nog de felicitaties denk ik ook wel. Misschien ook wel niet helemaal verwacht, maar ja, hebben we een mooie 4e prijs voor Minneska. Nou, Safie bestoot dus net aan. Nee, maar dat bewijst maar weer dat het toch nog wel goed komt met deze kaartjes. Je kan ondanks de deadhelling van de Prieske op de Vreulen toch nog 4 keer de PC winnen. Ja. Alle perspectief. Ze moeten lekker doorzetten en de aanhouder wint. Zo simpel is dat. Dus je links joggen dat ze nog onder het inslaan binnen. Ja, de partoen van Bolswut en Bron Riep. Maar is er even een nijperskorgje op die wedstrijd niet correct. Dus van Minneskeertje Wommels dus terug. En dus gaat
de familie Wassenaar wel maar een prijsje naar huis. Zijn ze daar een beetje tevreden bij wijzen, Timo? Ja, dat is de vraag. Had je hem nog een beetje tevreden naar hoe ze je kennen? Ja. Ja, ziet er? Ja. Is Grutsk? Ja, zeker. Op een VMK binnen. Ja. En is dit de Grutske-heid? Jazeker. Een Grutteheid. Ja. Het lengteverschil wat zij, heel duidelijk. Ja, dat is mijn mansje, ja, dat klopt. Zo is het. Even oor hoe ze het Jordien hebben. Wat kun je daarvan zeggen? Nou ja, je ziet de latting en dan denk je, nou ja, god, zijn lijst een keer best keer. Ik denk, als het dan hartstikke goed is, dan denk je van, nou, misschien kun je dan een prijsje pakken. En ja, deze man wint wat degelijker uiteindelijk en daar trok je eraf. Maar ik kan me voorstellen dat het nou echt heel zoer viel, ondanks dat het Grutsk best. Ja. Giel hebben we er nog in de hele finales toen, maar zit er net in. Nee. Wel uit hem hoor. En te volle boeten, denk ik. En ja, te lietse keertsen. Ja, en ja, zo gaat het dan. Ja, zoer. Daar kun je echt net zo volle meer van zezen dan, hè? Nee. Kies ik gelukkig nog wel wat lights. Ah. Ja, nou nog wel. Ja, nou, we heel je direct van het filter. Dus best al een hartstikke grote man, dat is direct in emotie je sting is. Wat had je hem heid al iets in die zijn? Nou, gelukkig net te volle. Hij lever ik net. Nee. Waarom net? Eerst leven van mezelf. Ja. Is dat dan vooral gaat als zo'n freulen? Ja, nou, je doet mooi en je zult proberen en ja, dan lukt het dan prijsje te pakken, dat is dan mooi. En ja, nou, ik mag van genieten. En wat voor zaken werd hij Wassenaar krijgt uithellen van zo'n dag als deze? Nou, we hadden van mij al in honger. Ik zei, ik ben een coach die erbij stinkt, dat weet ik wel. En helemaal niet ziet, want ik hoef vroeger van mijn ogen had ik niks, hè. Nou, zoals nou ik. Dus in hem zeg ik sowieso net al te vol. En die horen jongens bij een ambitie, een beetje om te sturen hier en daar even. Toch hier en daar even, we zien nog wat voor ik een beetje, maar ja, ze maar hetzelfde aan, hè. Slikken en we trok in. Wat maakt het deze dag zo mooi, Chris? Nou ja, ik vind het prachtig dat hij steeds zei, maar hij laatst hier is kwal, jongen, dus hij hoede nog net, maar kleine taaien die hebben vregen. En dat je zo'n je steen mooi, dat vind ik prachtig. Is er wat zeggen hoe deze dag, hoe het generaal? Ja, nou, dat is altijd, mijn dochters die ben ik altijd van de jeugd een prachtige dag, qua de partij zelf en alles eromheen ik. Ik bedoel een beetje, wat valt hij op ontnota? Nou ja, er zitten genoeg goede keertjes bij. En er zijn altijd wel mensen die graag zien willen wat er omkomt. Dat valt je wel op. Het ben altijd wel weer, ja, het wordt wat minder wedstrijd qua aantal. Maar ja, je hoopt dat het altijd weer wat een beetje bijloopt. Zeg maar. Ik heb wel in de gaten een steunpilaar. Als Chris Wassenaar, als hij die Matthijs Joet helpen. Maar ik is het heel goed alleen geloof ik. Ja, hij clever. Sterkte jongen. Ja, bedankt. Ja, bedankt. Ja, je bedankt. Wij zullen hier nog even erop praten, Marit. Wij hebben correct heel even naar het veld. Sjoen, tussen alle mensen terug. Ja. Wat valt hij op? Ja, wat valt me op? Ik denk dat Reens, Pieter en Roelof krijg ik al heel volle zijn. Hè, maar ja, het is een beetje iedereen keer weer winnen. En het is bij sommige toeren echt dat er echt wel sterke jongens tussen zitten. En dan bedoel ik nou bij bijvoorbeeld zoals Berem. En Nick van der Wald, hartstikke atletisch. Eigenlijk in elke functie, opslag, inperk, op en boven gewoon goed. Voor de rest, ja, er worden altijd wel wat foutjes maken. Dat is toch vaak ik wel bij de jongenskeers en bij de man. Ja, dat er toch wat te wild is. Ziet er soort ik al, ja, te volle boeten, ja, dan win je het je net. En dat het vaak de underdog wil. Degene die ze wat in het perk houden en de minste fout maken, die gaat terug. Ik zeg een man, kleest in mijn reden stropdas. Dat is Tjeerd Dijkstra, vastzitter van de Freulen. Kom er even bij. Goeie Tjeerd. Ja. Hoi. Hoi. Hoe is het bij jou? Ja, best. Ja? Hartstikke goed. Is het een mooie keertsdag? Het is alweer een vertreffelijke keertsdag. Het is alweer tegenslagen. We begonnen natuurlijk al met een hele mooie keertslist. Met 41 parcours. En dan hebben we dit waar erbij. Dus, en een protte meisken dus. En ze zijn eigenlijk gezellig. Dus dan moet het altijd goed komen. Dan ben je hem echt grutskop, hè? Op die 40 en net die 38 van Vlien hier. Ja, nou, daarom jaren werd wat te bekken rond. En 2 jaar zitten we op 35 parcours. En het hier daarvoor ik. Nou, toen ben we al vorig jaar al een stijging maken naar 38 en nu weer naar 41. En wat ik vooral heel mooi vind, is dat de lietse plakjes er nou weer bij zitten. En dat die op een list. Welke ben dat bij Gelieks? Dat bij Lollemwaxers, dat is Baat, dat is Panem, dat is Itens, dat is zo'n soort plakjes. Huns, Luns. Pijns, Zwijns. Zwijns net te vergeten.
Nee, dus, Marit Waai. Ja, dat weet ik. Maar nee, dus dat is gewoon geweldig. Dat maakt het, dat is ook de charme van de Freulenpartij. Een heel soort partouren die hebben gewoon geen kans om een prijs te winnen. Maar toch het toch mooi. En zo nu en dan is er iemand die kent er precies een beetje tussen trotter de lotting of er ook gewoon een goede keertsen. Nou krijgt ze als lol en waksers. Nou, dat is fantastisch hoe die hier keertsen in. En ze kennen het net winnen in Soisbeer en Pietersbeer. Maar ze hebben wel een prijs. Dus hartstikke mooi. Zaken weet je met Dreegmehaven? Nou, eigenlijk net. Nou, dat kan het beter. Nee, dat is het enige. De kosten van zo'n Freulenpartij, alle omballingen en zo, die stijgen wel enorm. Ja? En daarom heb ik zo'n actie opstarten van de Freulen voor €19 en 3 cent. Dat is een beetje linked aan de eerste Freulendag. Freulenpartij in 1903. Leuk. En op die manier een beetje een ludiek bedrag. En dan, we gaan van 1000 vrienden. Nou, dan heb je dan toch weer een liefst 200.000. En dat helpt in de hele begroting. Want dat stijgt toch wel. En van zo'n jongenspartij dat heel wat. Maar in het tijd niks. We komen er machinaal en we hebben een enorme grote groep trouwe sponsors. Dus dat slaagt het wel. Nog even één ding, voordat we naar Treien Legends gaan. De man nu, 1990. Ja, klopt. Ik heb een verhaal over een horloge, dat poortenrekken wie jood. Een horloge maar uit 1908, 1903? Nee, 1908. Wat is het verhaal achter dat horloge? Wat nou precies het verhaal is, maar ik was van de week bellen. Toch een oud man, de heer Soeverein uit Haarlem. En hij zei, wij zijn bezig om het huis op te ruimen, want we weten net hoe lang we nog te leven hebben. En toen kwam ik een horlogetje in en ik wist wel dat ik het in bezit hier. Maar ik weet al meer dan 30 jaar, ik weet net hoe ik er aangekomen ben. Hij zei, want ik ben installateur en ik heb dat ooit ergens in een huis gevonden. En daar stond op 1908, Wommels en Arem en Deco Kuipers. Nou, en toen hebben wij even naar huis, 4 augustus 1908, inderdaad de Freulenpartij. En inderdaad, de Arem had toen de derde prijs won. En D. Kuipers zit erbij. Dus daar hebben we een oproep gediend. Want hij wilde dat horloge wel naar de nazaten van de heer D. Kuipers gaan. En daar hebben we hier een oproep weer. En dat weer in één keer al Parkersezers en al familieleden. Die keren toch al winnen. Dus nu hebben we dat contact gaan we nou lezen. En komt het horloge komt wij weer om naar Savolie. Het is een onvoorstelbaar verhaal. Ja. Maar ik tegen dankzij voor jouw reactie. Gradient. Ja, het is Roen Treijenwest. Wij gaan aasten weer naar het keertsen. Net voordat ik zei dat als je het scootje ziel volg je volle, scan dan even de QR-code die het nou in beeld verschijnt. Dan kun je naar de livestream. Eerst naar het wedstrijdverslag van Roelof de Vries en Reza Pieter Riemstra. Ja, een aas dus naar die Legends. Al zoei ik zit te kennen dat hij misschien Usel bedoelt, maar die Legends. Ja, ik denk dat de juiste aankondiging is. Ik denk dat hij dat wel. Bedoelde drie winnaars staan in het verliezen. Maar daar is een mooie teaser. Daar praten we dus aansdag over terug. We zullen even naar deze partij. Jeroen Rien beeld. PS-shirts. Dat is een van de grote favorieten. Je hoort het parcours van Sijsbierem, Pietersbierem. En ze roen heel eenvoudig uit. Maar ze kunnen 4 wist. En het is in het parcours van Lollem Waaksens. Een van die. Nou ja, Lietse het Warp en ik ben hier krijgt de vastzitter van de Freule, Tjeerd Dijkstra, ik al hoe hier deze man. Die keert ze maar Watse, Anna Posma, Harmen Jacob Posma, Broekers dus. En Hidde Jorritsma. Die laatste man neemt nou plak in het perk. En Watse, Anna Posma is balkeerder. Dus Sijsbierem zit dus maar 4 voor me 1 tussen achter. Voor. Sijsbierem zit maar 4 voor me 1 voor en Skinner Fjouwer. Ja, en ik kan wel zeggen dat hij met Tafrong is in de Oorstrog in naar de finale, de hele finale. Kom maar nou op 6, ja, dus dat is al knip en klaar, denk ik. Zo goed als clear. Dat was net nog wel even Hidde Jorritsma die eigenhandig de eer redde voor alle Maaksers. Door op 6-4 de kaart te behouden. Maar ik denk, Roelof, dat het bij 5-1 wel blijft. Ja, geen spanning in deze partij. Die krijgt nog 4 voor mijn treien. We hebben zeg ik wel wat spannende partijtjes zoen. Het gaat wel redelijk rap. Het is 10 treien en we hadden zo goed als 12 hele finalisten al bekend. Al eerst. Ja. Nou, bij deze. Goed retourneerd.
En Pietersbierem dat voorlopig wat het dwamat. Ja, letterlijk en figuurlijk de grote man bij Seksbierum, Nick van der Wald. Die zowel de op als uit een hoop power in huis heeft. Die doet het fantastisch. Dat is de man waar het om draait bij Seksbierum. Als die ja, je links in beeld. Ja, de vorm weet te behouden inderdaad, links net buitenbeeld. Ja, dat is de grote man bij Seksbierum. Ik voorzie dat die qua voorspelling richting Bolsward dat een mooie clash wordt. Ja, aansjoch in de hele finale. Dus de strijd tussen Wommels en Seksbierum. Verwacht de sterren er nog spanning van? Of Seksbierum is er eigenlijk iets te goed voor? Ja, nou ja. Nou, wat we nou inderdaad zien, ook deze twee partijen die we nou live volgd hebben, dan voorzie ik toch ook wel dat Seksbierum daar de gedoodverfde favoriet is in die partij. En ik denk toch dat Wommels wel boven hunzelf iets stijgen moet om dit te bolwerken. Misschien dat ze het publiek er nog een beetje achter krijgen hiernaast. Ja, dat zou als vierde/12e man zou dat goed van pas komen. Dit is Bolsward die we nou in beeld joggen. Ja, het werk van Bolsward in ieder geval. Met we zien Sylvan Elzinga en Sylvan en Tijmen. Voorin Sylvan. Ja, Bolsward gewoon een heel compleet bestuur. Zowel in het perk als de opslag. En dan hebben ze nog een geweldige verbeste opslager in de vorm van Jurre Reitsma. Ja, dat is mooi sluitend hoor. Een fantastisch bestuur. Ja, en je ziet ook hoe makkelijk nu in dit geval zij op een spul voorsprong komen. Ja, maar net al te makkelijk in, want dat de meesten er een beetje bij houden. Ja, er is nog weinig onderling vuurwerk. En dit perk, dat weet de boven regelmatig te vinden. Dus wat dat betreft is dat ook mooi om te zien. De bal, de opslager in dit geval van Dron Riep. Die Dennis Bida. Ja. Naast het perk. Wederom een schone 2 voor Bolsward. Binnen titelsverdedigers Droriep, want Vlinier won zij de Freule. Dat die doen mooi Brent Jesse van Beem, Brent Itzadi en Brent Timmerman. Maar ja, je weet als je een keer de Freule won haar mooi net weer mooi dan. Dus 3 horen keertjes nou mooi Dennis Bida, Jurrit Dijkstra en Jorrit de Kroon. Ja, dat is gewoon heel knap. Dus dat zie je in 5 jaar, want 3 jaar daarvoor won Droriep ook de Freule. Dat 2020. En dat er nu alweer een prijswinnend partuur, zo simpel is het. Zij pakken ook een prijs op deze Freule. We laten niet te veel op de zakenvruit lopen, maar Droriep is gewoon een hele bruisende jeugdvereniging. Die, laten we zeggen, blik naar blik opentrekt en dat er weer 3 toppers hier op het Freuleveld staan. Ja, groei goed terug in 2020. Weer corona hier, doe in 9 september pas de Freule toch nog een keer weer moest. Maar het viel ik nog een kwartslag draait en mocht er in de peer 100 man publiek komen naar dienst. Volgens mij mocht iedereen in 1 of 2 man meenemen. Dat was een beetje de regel toen, zei iets. Ja, toen werd het de hele charme dan van het spel, hè? Ja, dat wie er wel aan doen, ja. Maar die beter dan niks. Nou ja, we hebben natuurlijk de corona per se zelf ook hadden. En de corona Freule was niet anders. Ja, het is mooi voor de statistieken en voor de kaartjes dat het door kon gaan. Maar zo'n dag is toch ook van het publiek en van de supporters. En dan is dat sneu en zonde dat dat onder de eigenlijk troosteloze omstandigheden plaatsvindt. Is het broeken van Joram Elzinga, die dit hier zijn debuut maken had op de PC. En ze hebben nog een zus. En die keert zit hier op de vrouwens-PC. Die vrouwens-PC, we hebben vanzelfs ik werd live bij binnen. Oer 2 weken, 21 augustus. Ik vanaf 12 uur live op televisie en op de stream alweer te volgen. En deze Elzinga dus. Ik uit een keersfamilie, onder opslag. Maar die staat een bobboeten. Maar het kind wat laaien, om het samen te zien. Ze staan dik, maar dan ik dik voor.
Ja, hoe datzelfde door Riesprutsen, die woen dus in dat corona hier werd het niet kijkt hoe hier de Vreulen en die Jordan Lars van Beem om mij Rick Minnesma en die zeggen natuurlijk Aroen PC ik weer waarom dus groeien echt terug. Rick Minnesma helpt zelfs de finale en keert dus volgend hier mij Tjisse Steenstra op dit seizoen nog zelfs, maar Tjisse Steenstra en Menno van Swieten in plak van Gabi-Jan van Pop, daar hebben we het er al over heen. Opslag van Elzinga. Maakt er een keert van. Op die Skinnetwa en Seistra vastsprong. In 2020 werd toen hier woonde Trorip dus maar Van Beem. In dit geval Jordan Las. En Rick Minnesma, de PC. En dan komt hij. En Rutger Koelmaxila. Ja. Ik doe die ik op slag Pietra. Dus die namen uitspreken is voor mij net zo heel moeilijk. Goed traind, keurig. Koelmaxila. Heb je een leuke kids? Dan had ik er eigenlijk niks meer van jet. Ja, is toch een beetje van de radar verdwenen. Just ik word beregeld, hè? Ja, dit is toch een moeilijke leeftijd. Ik ben andere interesses. Heel veel andere sporten, werk, geld verdienen. Dat is toch niet alleen een kaatsen met de kampenet, maar... Het ook is toch echt binnenroen markeert. Ja, maar dat doe je niet op die leeftijd. Dit is dan van 14 tot 18. Maar, ja. Nee, maar als hoofdklasse, als je daar redelijk presteren, dan kun je aan deze professionele hobby een keer daar kost veel tijd. Meer dan dat is het net, hè? Nou, nee, het kost veel trainingsarbeid qua uren en zeker in de belasting in de weekenden. Ja, daar moet je er wat voor over hebben. En ja, de jeugd kan tegenwoordig ook overal te plakken in de weekend om te werken. Nou ja, dan is dat rendabeler dan op het kaartveld te staan. Ja. Dus ja, de liefde voor de sport, ja, dat verliest het wel eens van het grotere geld. Ja. Bolsward komt op Skinnetwa eerst een vastsprong. Is toch ik wel een keersvereniging die de laatste jaren aardig gewoon maar de neus rond het venster drukt. In 2000 Santje won zeker nog de Vreulen. Dat doet zien ik. Maar Hendrik Bouwhuis en Peter van Suden die ik trok roeit binnen hij hier wel een mooie slag. Ja, die heeft een mooie techniek. Ja, absoluut. Lengte in het voorperk. Deze bal toch aan de hoge kant. Maar nee, geweldig over de tribune. En dan mis je toch nog wel een beetje de beleving in zo'n slag. En dat, ik denk ook nog niet dat... het is nog niet nodig, laat ik het zo zeggen. Nee. Ze hebben gewoon te veel over tegen dit Dronriep. Ja, dus ik ben boeten. Tel ook nog dubbel. Je dat heel rap. Maakt inmiddels een score 4. Succes daarop de oren, heel finalisten maar op. Ja. Als we in dit tempo doorgaan, dan... Ben we van 6 uur thuis. Nou, dan... nou, we verwachten nog een hele spannende finale tussen... Bolsward, wat alleen nog maar natuurlijk. Die mij wens die deze partij wil trok in naar de finale. En eventueel nog steeds weer. Maar goed, de Wommelsaas natuurlijk nog een stokje vaststekken. De opslag nou vaar door Riep achterin. En die zit ik weer richting de boppen, denk ik. Ja hoor, ja, royaal. Wat overigens wel kwaad geven, zie ik. Nee toch? Ja. Wie is die naar de kant? Dat weet hij echt net. Ja, hij leek vanuit deze positie... hij ging toch over het muziekkorps heen. Hier zien we dat misschien beter. Ja, dan zie je toch dat die muziektent wel links van de kwaadbal staat. Ja, hij heeft het ogen goed in. Prima. Geen twijfel. Dood neemt het ook voor de K-master. Ja, maar je moest dan natuurlijk net zien dat die bal boven weer nee, vanuit camerastandpunt is dat soms beter te zien. Maar ook zeker van het vertrekpunt van de bal. Dan heb je het goede zicht waar die bal daadwerkelijk belandt. Maar het deed wel gelijk uit het doeken dat ook achterin wel een henslaan kan. Ja. In dit geval dan Van Bolsward. Achterin is... Bielsma. Ja, soort Tiemen of Tijmen wezen. Ja, Tijmen denk ik. Tijmen? Ja, ik zie goed Tijmen. Ja, denk ik dat het houden we op Tijmen. Wel goed. Of ja, timing was natuurlijk wel iets aan de vroege kant. Maar hij was weer. En dan hebben we nou aan de opslag, zo hier zien we hem staan. Hier de Reitsma. Ja. Een geweldige power heeft deze man in huis.
slaat de verminste opslag en hier zien we hem gelijk. Achterin. Ja, die wat vakkundig neerleidt. Is het eerst nog niet binnen. Ze wisselen ook een soort bolswat. Ja. De verminste en de voorbest. Naarmate de tegenstand toch ook sterker wordt, dan zien we toch beleven dat Silvan Elzinga ook de voorbeste verzorgt. Tevens winnaars van het NK jongens in Winsum. Ja. Autokaatsen is ook geweldig. Dus, Die is erbij, ja, station. Ja, die partij heb ik zien. Toen maken zij indruk op die? Ja, nou ja, die waren gewoon stabiel in deze klas. Ik ben veel eenlingen die in het parcours fungeren. En als je dit ziet, dat ben gewoon 3 kaatsers die competitief aan elkaar binnen. En dat maakt dat hun kracht dusdanig is dat ze wel echt iets over hebben. Nou ja, hier zien we al dat Silvan in dit geval ook de verbeste zal verzorgen op een stand van 6 gelijk. Dat het toch altijd echt even omspant. Ja, als ze wat wollen door riep, dan mag het eigenlijk nou. Ja. En dat ken ik wel, maar een aardige kids. Dat gaat Jurgen Reitsma onder trog, maar toch het inderdaad een dikke keertje uit. Ja, toch alle kans om dat eerste botsie aan de Telegraaf te krijgen. Zie je dan riep je wat maar kin. Het zou voor de partij wel leuk wezen. Skinnertraaien eerste en 6 gelijk dus. De vastsprong van Bolsward en als Dron riep. Ja, wat wol, maar weet je het wel. Voor jou de eerste of trein om is nogal een verschil. De opslag van Dron riep op die dikke kids. Daar maakt hij flink onder. Ik wil naar taap, maar ik goed keert. Keurig vakwerk. Volledig oppakt. Dennis Bida in dit geval die de bal plat voorin. Keurig bij Silvan. Nou, 2 handjes naar de grond en kat in het bakkie. 3-1. Loost er nog in, Rees Pieter? Nee, nou ja, zie je op basis van dit eerste. Nee, het is leuk voor de partij, 3-1. Ja, laten we hopen dat ze aanhaken kunnen. De hatelijke 0 is weg. Dat is het. Je krijgt als bij Lollum, die dan toch even dat 5-1. Dat is toch altijd leuker dat je met gewoon de Telegraaf er vanaf gaat. Lollum Waaksens is het. Ja, Lollum Waaksens, excuus. We krijgen al die leuke mails van mensen die Waaksens. Ja, ik zie je in de redactie dat besparen. Lollum Waaksens. Nou. Misschien heeft Dennis de smaak te pakken, want het begint hier met een goede zitbal tussenin. Waar het team in dit geval geen kaart van maken kan. Een opslag weer van Dennis Biedema. Biedema, zo zitten. Bida. Nou, het wel wat van de knipoog Kroaat, hè? Vida weer dat, hè? Ja. Is dat welke club te spelen? Toen de tijd? Ja. Dynamo Zagreb. Chin, Lyon. Toch Ajax inderdaad net. Ja, werd hem niet in dank aan hem. Nee. Deze maken we natuurlijk ook allemaal. Wiebe Visser, de coach van Dron Riep, die de man voorziet van wat extra energie. Middels een dextro. Wiebe vroeger natuurlijk ook vervent en actief kaatser in de hoofd in de eerste klas. En nu nog actief als kaatstrainer. Met een commercieel kaatsteam Kaatsfan. Ja, ik ken echt een kidsliefhebber. Altijd dwanen maar kietsen. Hij moet wel een list verzinnen voor zijn tour Dron Riep. Omdat het dan die trein om in echt te staan. En het onthoudt daar een stuk betere Bolsward. Nou ja, ze hebben waarom komt de trein om in. Maar ging je wel onder de bal terug. Met er een dikke tarkeets komt te lissen. En dus wissel je van kant.
Jurre Dijkstra, in dit geval die Jort de Kroon. En het plak in het perk en elkaar even oppept. En dan is het aan Jurre Rijtsma om die kaats op de middenlijn te verdedigen. Dick Boeten. Ja, het lijkt al dat de opgooi niet optimaal was. Een beetje skikken moest met het lichaam. Nou, maakt dat de bal toch naast het perk gaat. De bal is zichtbaar van. Ja, bent eventjes kwijt, Bolsward. Net Savolle, dat is ze van nou, ze jou in het vod, maar ging toch skinnertreien eerst een vastsprong en ja, waar is het? Wacht je eigenlijk op een bal? Oh, ja. Ja, zo net een goede bal of zo. Er wordt in ieder geval even een duit in het zakje gedaan. Paulus hier de Walda, keurmeester op de boven. Nou, volgens mij heeft Silvan inmiddels weer een goede bal van. Het perk van Dron Riet maakt hem klaar. We hebben hier op uw website nog een verhaal, maar Pieter van Thun, hoe de vreule van Joontje 93, waar hij als favoriet naar Tagong, die bal is voor, ja, waar hij naar Tagong en toen keerste mij keustofbal. Ja. En achteraf wie eigenlijk vooral het verhaal dat ze dat als een proef dienen, maar uiteindelijk die blikken dat het vooral wie omdat het op dat stuit net nog keertspal winnen. Maar daar toch hier die de vreule wel een beetje verskieten, want ja, dat is toch heel oors. Maar hoe oors is dat eigenlijk, wat keustofbal keertsen is toch dat? Ja, nee, in de jeugdcategorieën wat het destijds inderdaad zo, dat is met een kunststofbal kaatst. Dus dan meer omdat hij qua hardheid iets beter is voor de jeugddagen handjes. Maar die heeft wel andere karaktereigenschappen dan een echte leren kaatsbal gevuld met haar. Lichter? Ja, hij is lichter en hij zweeft wat en duikt wat. En hij heeft niet zijn natuurlijke route altijd. Dus ja, dat heeft wel degelijk invloed op het spel. Ja, daar is er volgens mij nou inderdaad wel wat van afstapt. En hij is gewoon wat lichtere jeugdkaatsballen is nou in omloop. Ja, en die bal ben ik hartstikke duur, die bal die nou de keersbal. Ja, nee, het vervaardigen van zo'n bal dat is intensief werk. Ja. En dat maakt wel dat hij richting de €30 nou volgens mij kostprijs is. Ja, daar ben je ook dik een uur mee bezig om één bal te maken. Ze kunnen net hebben. Nee. Dat valt correct goed. De bal was best opslagen in ieder geval tussenin. Kon met stuit toch verwerkt worden voor de timing. Ja, die bal wilde vooral maken toch familie Skeepvaart. Ja, nou, dat is wel een beetje de erkende ballenspecialist. Volgens mij ook de hofleverancier van de bond. Die voornamelijk die ballen levert. Ik meen dat ik wel eens jet dat het match van een ballen, dat kost een oerentiert. Ja, nee, daar ben je wel even mee bezig. Het is wel dat hij strikt op gewicht moet wezen. En dat hij een beetje rond is ook wel fijn. Dus daar zit wel wat vakmanschap in. Ja, dus bal is clear, dus 3-2. Ja, ze komen toch terug. Ja, toch knap. Nou is het toch aan Bolsward in dit geval om, ik denk toch een tandje bij te zetten. Want met 3-3 weet je het nooit. Nee. Mooi uit. Ja, ken ik weer om. Zo, dit momentje en die komt net weer om. Ja, nee, dat is fantastisch. Dat hij het onnauwt wat matte publiek hier wel ons een beetje mooi krijgen. Want ze komen van misschien dat treien eerst weer om 3 om 2. En nou ik de 2 parsprong werd. Dat is een mooie retourslag. Bal best op. Dennis Bida. Goed uit. Moeilijke bal, schept hem mooi naar de boven waar dan Jort de Kroon in dit geval klaar staat om die bal over alles en heen te retourneren. Ja, is het toch weer een mooie start te pakken in dit eerst. Ja, wie dat trots zetten kind, Dennis Bida. Nee, eigenlijk na elke zitbal of een goede bal had ik het idee dat hij in boete laat. Ja, het is nog niet heel constant op dit moment. Nee. Ja, het perk Bolsward in dit geval. Timing is Silvan moet even aan de bak.
Dron Riep. Brengt hem net een rond in het perk. Ja. Dat doet Jort geweldig. Jort de Kroon deze keer. En die steekt er naar Bieda maar een mooie retourslag op het perk. Nou, Jort de Kroon. Ja, het is Jort inderdaad die stelling neemt op de boven. En net koos hij voor die hele hoge bal. En nu keurig netjes door de hoek. Goed blitst. Ja, daar kon Jurre met geen mogelijkheid bij. Dus uit het boekje. Droriep, maar Dennis Bieda weer. Dus ik het richting de boven. Die kind er net bij. Nee. Maar linkerhand beziet er het nog. Wat toch van mening dat dit kon? Het zicht er net meer goed op, ik idee. Hij stuurt zijn hoorn omheen. Ik heb hier in de relling Bosjena's, denk ik. Hier weer de bal, hè. Keurig, stapt er een beetje bij weg, skept hem naar boven. Goeie uitslag naar hier. Ja, hij is op tegen kwijt. Ja, hier, door de vingers. Ja. Nog 4-4. Ja, belangrijk moment nou in de wedstrijd. Dus ik goed in. Ja, Gaat wel richting de boven. Oeh, ook in die blokkeren. Maar dat doet hij machinele delen, had ik het idee. Nou, als het dat dan maar is, Roelof, want dan Jenko Sieber daar met de scheidsrechter van dienst, die merkt hem toch aan. Ja, door is hij op kwijt. Dat bedoel ik. Dat hij toch ongelukkig op de hand en vervolgens op het lichaam krijgt. Hier kunnen we het misschien beter zien. Ja, hij glijdt weg. Ja, zeg het maar. Het is een twijfelgeval, hè? Ja. Als dit staat is hem dan... wat is precies de regel eigenlijk? Ja, als hij eerst vanaf hand naar richting lichaam, dan had hij in dit geval de punt kwijt geweest. Hij liet hem wel een beetje in het lichaam op te vangen en vervolgens de handschoenen bovenop te leggen. Ja. Maar ja, de scheids heeft niet het beeld dat wij wel hebben. Ik denk dat dit te rechtvaardig een beslissing is. Nou, mooi tussen die bal, maar ik wil aardig onderhands richting Dennis Bieda die er in de trok zit. En dan gaat die bal boppen zelfs, hè? Ja. Ja, hier is Bieda in dit geval Dennis niet. Nee. Ja, gelukkig met zichzelf. Wel goed uit hoor, onderhand omhoog. 3 identieke slagen een beetje. Deze maakt eigenlijk wel weer om, minimaal keren. Die bal altijd keren. Ik zie dat hij een beetje vergist in de hoogte en waar de bal dan naar beneden komt. Nou, hij baalt er alsnog van. Ja. Dan is het toch aan Silvan om die dikke kaart te verzilveren. Om toch weer dat Gatsi naar 2 te brengen. Silva Elziga voorin, ja goed in. Keurig. Goeie opslag ik op zijn linkerhand als het ware. En dus toch de fjouwer om het 12 vastsprong van Bolzert. Toch een puntje van kritiek richting het bos. Maar ook wel wat de puntjes 4. Hè? Dan krijg je misschien het publiek wat met en wat beleving in de partij. Het is net zoals de vorige partij dan toch een beetje mat. Het lijkt wel weer dat het Bols wat het karretje weer op een rit heeft. Goed begonnen het eerst, goede opslagbal, plaats voorin. Kleine kaart. Mooie start. En mocht je denken, ik ga de televisie aan, maar ik zit naar kids. Ja, maar ik wil eigenlijk het scootje zien. Nou, dat kan. Je kan naar je website dat in, uw app. Maar je kan ik deze QR-code maar je telefoon even scannen. En dan kun je live zien naar het scootje zielen. Ja, we maken dan een kamertje. En daarom volgen we nou de Freule. Maar hier in beeld, Bolzert. En Jurre Reitsma die de vastsprong te pakken had. Goed voorin, mooi voorin. Ja, mooi hè. Mooie vrije opslag. Met een loop. Wat een snelheid. Een sigaret erin. Hier is hij misschien beter in een herhaling. Ja, geweldige platte bal. In dit geval de voorin alleen maar naar kieken kan. Hij staat wel rond te krijgen. Ze binnen even ruilt in het perk. Ja, hier is wat. Maar misschien doet dat toch iets. Jort de Kroon nou voorin, Jurre Dijkstra achterin.
De eerste bal had er in ieder geval geen invloed op. Kun je dat terug zetten. Dit keer kiest hij voor de bal achterin en dit is ook een zitbal. Ja, knap Jer. Geweldig. Jure Dijkstra gewoon aan de laterkant. Je ziet het. Draait helemaal naar zijn linkerhand. Vergist hem in de snelheid. En is gewoon te laat met slaan. Goed op. Toch wel intussen bij de redelijke vastsprong. Naar die 3-12 vastsprong van Bolzert. Zien ze even een keer een fjouwer achter. Hij is redelijk focused. Mooi om te zien. 2 krappe zitbal. En deze gaat er ook in. En Boeten. Ja. Dus geen hattrick, maar de fjouwer 2. Hij heeft toch wel een hoop risico in zijn opslag. Houdt niet in. Probeert ook veelvuldig het achterperk op te zoeken. Ja, toch wel een complexe opslag. Met een opgooi onder het lichaam, dus dat moet wel kloppen. Maar ja, deze jongen heeft wel potentie, zeker qua snelheid al in de opslag. Ja, het maakt ook dat, gezien de risico's die hij neemt, nou ja, Silvan een iets zevere opslag heeft. Waardoor hij zo nu en dan de voorbest overneemt. Want deze Jurre in dit geval, Jurre Rijtsma, zijn opslag onder controle heb ik. En dan nou, dit een mooie groep briljant wezen richting de junioren. Kinnie erbij, ja, keurig. Oeh. Ik denk dat een stukje weer om. Dennis Bieder kon de hand er nog net aan krijgen. Ja, 2 kaatsen. 2-3 meter uit het perk en 1-2-3 meter voor de opslag, voor de middenlijn. Alle kans voor Bolzwart om de voorsprong te verstevigen. Ja. Dus het korps weer is begonnen te spelen in de gek naar Disneyland West. En dan ga ik iets small wil weer in mijn hollen. Ja. Lekker dan. De nostalgie, dan kom je er niet op het kaatsveld. Het korps, dat met dit soort partijen hoort er gewoon bij. Alle respect voor de meesten in het korps. Mooi dat ze binnen. Maar ik zou een mooie DJ of zij wel eens een keer leuk vinden. Een beetje vernijing. Ja, nou ja, dat zie je soms met de is het PC. vlog in de dat al, kerk. Ja. Voor de finale. Tussen dan, in de pauze, ja. Ja, dan heb je toch iets meer opzwepend muziekje. Dus een keer weer rond, denk ik. Toch Bida. Lekker net hier hij moest wel een heel eind. Wel wat les van de zin aan die kant, denk ik. Ik vind natuurlijk bij de PC wel echt een ding in de finale vooral. Ja, nou ja, dat is als veelvuldig PC-kaatser, dan weet je dat je 's morgens en 's avonds gewoon last van de zon. Ja. Daar kom je niet aan. Nee. En ja, daar moet je als kaatser op voorbereid wezen. En nou ja, dat ontbrak er hier en daar denk ik nog wel aan. Ja. Aan wijze les. En ik denk dat ze volgende keer beter voorbereid binnen. Balketboeten, ja, dan gaat het wel rap. Ben ik toch een beetje bang voor een nachtkaasje. 4-12 nou de vastsprong van Bolzwart. Die de strijden van een plak in de finale. Dit Bolzwart gaat namelijk een steentnoemer in de hele finale. In die hele finale, ja, ik kies eerlijk, zijn al een beetje op het veld verwachten. Ik denk dat ze kijk onderop waren. Oh, ik zou Wommels nou tussen, ja, Wommels zit intussen op het veld. Zij is binnen hem onderwijs wijzen. Dat binnen horen 2 hele finalisten. Nou nog Droriep. Met de bal richting het perk brengt. Gaat hij weer eens een keer boven. Ja. Die is weg. Mooi ding in terug. Timon Bielsma. Timon Bijlsma. Of Timon Bielsma. Ja, ik denk toch Timon gezien de spelling. Maar... Die is een lange ei. Nee, niet Greg. Oh, ik jij nou dat het Timon is. Houden we het bij Timon. Timon liet het nu maar niet Greg, ik logisch hè. En Bielsma of Bijlsma, dat is dan wel natuurlijk een Friese uitspraak. Maar dit is Bida. Goed tussen die zijn bal. Ja, knap. Kijk in Timon Bijlsma net bij.
Patrick Koenen terug. Team Bielsma. Matkin. Wat Leijen. Zijn 4 voor 12. Gelijk voor. Dennis Bida. Hier een hele goede riege. Met terug zien Tour Bromkamp van deze bal het kweer. Pakken de punt Nick. Dus een Bromkamp van zijn kindertrein is nog een trein om het 12. Dan pakt hij nog even jouw punten. Maar Benij naam Boswet het heft weer in handen. Ja. Vooral toch een goed perk, Marco Stille. Ja, maar nu toch ook Dennis Bida die gewoon 2 goede opslagballen aflevert. Had wel een goede opslag. Ja, netjes geplaatste bal, weet wat hij doet. Want als we de hele partij wat zien, dan is het toch vaak dat ze de bal achterin bij Timon proberen te plaatsen. Ja, deze had hij geweldig goed hoor. Van hem af, ja absoluut. Deze raakt hij heel lekker. Dat zie je dan ook aan de glatieuitdrukking in dit geval. Hier kan een glimlach vanaf. Deze raakt hij heerlijk in de nap. Boom. Ja. Elzinga en Bielsma joggen nou de man naar de man die weer opslaan had. Dennis Bida. Een goede koepik vind ik. Een soort van Abelok had hij daar een beetje. De Keets, Liets Keetske. Dus nog wel wat kansen van Rodriep. Er is wel duidelijk een strijdplan. Zeker aan de opslag. En dat is? Nou, je ziet gewoon heel veel nu dat het voorperk meden wordt. En dat Elzinga eigenlijk niet in het perkspel voorkomt. En ja, ze heeft duidelijk besloten om teamen aan het werk te zetten. En ja, stapje bij stapje zie je ook wel dat de positie in het perk van Silvan die wordt steeds royaler. Hij staat nu al echt halverwege, misschien wel over de helft. Om toch nou ja, de opslag wat te bewegen naar hem te komen. Nou, deze gaat ook weer richting de achterkant. Ja, weer achterin tussenin. En toch kansen voor Dronriep met 2 nou, niet hele grote kaarten. Nee, misschien als ze wat maar het bankje in Dronriep om in de wedstrijd te blijven. Dat mag vanzelf zich wel, want ze strijden van haar laatste kans. Dus nog een inslaan binnen onder de orenkant bij Wommels en Sijsbjerem. En de focus weer bij Jurre Rijtsma. Supergoest, de Keertsen onnauta. Nou komt er maar de opslag. Strak voorin, maar voor. Moest natuurlijk risico nemen, maar die hele lietse keerts. Nou een iets dikkere keerts bij die tweede, maar ik net al de grut, zie je meter. En Sil van Elzinga die daar kleest dit voor de opslag. Hij maakt bij die tweede keer Sjel Litte. Ik strak voor in. Die is volgens mij ook net ernaast. Maar stikje. Ja, weet ik jong. Wat 5-3. Toch gedwongen door de kaatsen om het risico te nemen. 2 cadeautjes voor Dronriep. Ja, krijgvoeten. Inderdaad, Sandy stikje. Ja. Dus het is nog net door. Zaak om goed te beginnen voor Silvan.
Opslag. Ja, goede start. Plat voorin bij Jurre. Of in dit geval, ja, Jurre Dijkstra. Ja, maakt er wel een keer van. Ja. Dus mooi. Jurre Reitsma er dan. Powerhouse van Bolsward. Begint goed, geweldige bal. Over het hoofd heen van Jurre Dijkstra. Die kon er niks met worden. Dan zien we dat in de herhaling. Ja, mooi. Rechterhand. Draait Ja. bij een boy, hè? Dat binnen goede opslagen. Linkshandige perkspeler. Soms wel in het voordeel, maar met deze bal ja, toch ligt in het nadeel. En dan met deze snelheid. De jongen slaat goed op. Jurre Reitsma bij die dikke vastsprongen Nauta. Ja, de bal moet. Ja, ernaast. Het is toch wel de uitdaging in het spel van Jurre. Jurre moet de fouten beperken. Als het erin is, dan is het geweldig op. Hij heeft toch ook nog wel eens even een ernaast. Wat hij met zijn derde opslagbal dit eerst doet. Richting het achterperk. Ja, die is weer geweldig op. Ze kruipen wat aangezien de snelheid die de bal heeft. Dus dan is het lastig om die bal diep achterin te plaatsen. Ja, deze dook komt niet genoeg. Mooi achterin. Scoort er bij Jort de Kroon. Die ja, hier gewoon niet bij komt. Nou, Sjen alweer het aanmeidjekin. Reitsma. Ja. Lekker, hè? Ja, trekt hij dit eerst toch even in zijn eentje naar zich toe. Knap. Best opslagen van de dag die we naar de zoen, hè? Meest talent qua opslagen. Hij heeft zeker talent. Dat zien we hier in deze 3 zitballen wel terug. Hij heeft ook een geweldige loop in de bal. Alleen ja, hij is zo nu en dan wel wat rietig. Ja, hij heeft er wel eens even een naast. Ja, ik heb daar voor de bos ik wel eens. Nou ja, dan kiest hem een beetje richting die categorie opslager is het wel. Hè? Ja. Die al op jeugdige leeftijd gewoon heel veel snelheid in de bal heeft. Ja. Alleen ja, dat wordt wel eens wat combineerd met de vastigheid. Dat die er wel ontbreekt. Hij had dat ik wel een beetje, vind ik, maar hij is nog wat jonger. Dennis Bida. Die is toch iets, normaliter iets 7, dus is het nu net inderdaad zien de laatste bal die hij opslaat. Belandt naast het perk. En dus is de eerste finalist van deze Freule Wis Sabin. Een van de favorieten. En ze maakt het goed weer om nou te het parcours van Bolsward. Waar Jurre Reitsma, Silvan Elzinga en Tiemen Bielsma die hier winnen. Maar 4 van de treien van het parcours van Dron Riep. De verknokt, verstrieden, maar toch een mooie vierde prijs te pakken. Vierde prijs is dan, hè? Vierde prijs. Vierde prijs is dan, ja. Nee. Vierde. Nou ja, je moet echt waaronder skallen soms. Ja, 1, 2 en dit is 4. Ja, precies. Ja, dit is wel oprecht een vierde prijs, hoor.
Aanskijken weer natuurlijk naar die partij die ik al dwaande is. De echte hele finale tussen Wommels en Sijs-Bierum. Die win al los. En we zorgen het eerst in het voordeel van Sijs-Bierum, Pietersbierum. Dat ik de favoriet binnen hiervoor. Ja, absoluut. Het is gelijk Nick van der Walt die de eerste 2 ballen die hij krijgt over de tent slaat. En met een stevig fundament leidt voor dat eerst. En nu ook weer goed op boven. Zag je wat dat betreft mooi trok in. Hij het parcours wordt nog correct in de vorm Jan Post. Sijs-Bierum, Pietersbierum. Mooie Remco Post, de van best opslager. Rindert Zielstra zit over het algemeen achterin en Rick van der Walt voorin, maar die wisseling dan wordt geregeld. De motor van het parcours is Nick van der Walt. Die keer makkelijk weer om. Nou, ik zeg makkelijk, maar hij rekt het hem eigenlijk iemand al net zo goed. Ja, zeg je het rap, maar het parcours van Sijs-Bierum, dat is ook wel een beetje de verwachting. Ja, wat dat betreft kunnen we een beetje een soort vanzelfde krachtverhoudingen verwacht je als het niet eens krijgt. Al bij de 10 4 van de treien. Bolsward is een van de favorieten en dat is het parcours van Sijs-Bierum, Pietersbierum. Wommels is de verrassing van de dag. Mooi. Vooral een goede Milan van der Weg die niet kijkt is de bal naar het perk bracht. Maar ja, die won een hele lelijke keert. Die gaat dan ik voorbij. Dus zullen we de Skinner onder de telegraaf van Sijs-Bierum. Ja, dit gaat toch allemaal vrij soepel hoor. Ja, is maar 2 keer 6-0 het eerste eraan. Ja, dit is de motor van Sijs-Bierum, Pisto. Ja, nee, absoluut. Dit is wel de man waar het een beetje om draait. Die een royaal perk voor zich neemt en de bal in het perk opeist. Nick van der Walt is hier Nick namen. van der Walt inderdaad. En ja, ook aan de opslagkant voor minst opslag verzorgd. Nou, we hebben tot op nu toe nog niet zien dat Remco Post aan de kant zetten is. Maar er is ook een hele stabiele opslager die hem daar goed steunt. Ja, en ook gewoon achterin, hier aan de bal. Is het dan Rindert Zijlstra die ja, ook meer dan sympathisch score maakt. Die is ook in hetzelfde als Bolsward een ja, redelijk degelijk compleet partuur. Met voldoende mogelijkheden. En in ieder geval als Wommels ja, enige kans wil maken, dan ja, geef ik ze wel het advies om het voorperk zoveel als mogelijk te mijden. Ja. En, ja, en Rindert in dit geval nou ja, op te zoeken en te kijken dat ze daar winst behalen kunnen. En onder opslag.
opslag ook, zie je. Hier komt in dit geval ook komt Nick met zijn opslag. We zien wel het royaal loop. En maakt dat in dit geval Milan van der Weg te laat is met zijn slag. Een gedwongen kwaadslag. Dan hebben we het alweer een schone 2 voor Sijsberen, Pietersberen en Telegraaf. Sijsberen, Pietersberen. Nou, dat was toch weer Bilkes. Ja. Sijsberen in dit geval. En Pietersberen. Nee, vooral volhouden, hè. Nou, soms krijg je wel eens kritiek hoor. Watpieken bijvoorbeeld, die bij ons op de radio op slagjouwers dan hier meer is. Maar ja, dat is ik Friesk. Dus dat mag je natuurlijk ja, absoluut. Dus één grote promotie van het beeld wat dat betreft vanmiddag. Dus doet nog in toch of net? Ja, zeker, maar komt niet aan de kaart. Voorbij. Nee, dus hoeven we er niet zo te pas te komen. Goede communicatie onderling, niks doen, laat maar vallen. Ja. En de punten er binnen. Skinnerfjouwer alweer voor de Peershemden, maar hier links Romy van der Veen. De coach van Sijsberen, zelf Art. Verzinselijk Art, hardkossenkeerster. Ja. Jarenlang uitkomen voor Sint-Anne. Inmiddels woonachtig in Sijsberen, Pietersberen. Mooi. Dus ik ken weer waarom. Nick van der Walter, die kind dat ik vol, denk ik. Dat kan toch net helemaal lekker. Ik ken nog een keer weer waarom. Maar die kind dan krijgt net weer. Maar Bol Rochting de Boppeline. Toch leuk die in. Toch Wommels. Die dan ziet ze helemaal. Die er goed bij is. Beetje publiek maar krijgt. Dikke kids. Ja, het Wommelse publiek, het thuispubliek. Is het dan nodig omdat die erachter kan staan? Nou, het is nog geen heksenketel. Nou, nee. Verre van. En natuurlijk binnen het prima temperaturen en het zonnetje schijnt rijkelijk. Ja, het is heerlijk kids waar. Dus, ik ben een van andere dingen aan het genieten. Ja, we hebben het in de voorbespreking met Timo hebben we het ook publiek gehad. Het is manmachtig aanwezig. Ja, het zit wel weer aardig gevuld. Ja. Maar mooi opslag. Wel weer een geweldige opslagbal zien van Nick van der Wald. Diep achterin. Geen enkele kans van Milan. Ja, en toch alweer een 6, Roelof. Ja. Zonaanbidders. Nou, wij zitten in skaat. Ja. Maar als hij de hele huis zit, is het nog net zo slim, hè? Ja, zichttechnisch en de temperatuur ben prima te doen. Dus dan hebben we een mooi plak, Rolf. Ja. Hebben jullie nou daar in de omloop hiervoor de motor van het parcours? Dat is hij misschien nog wel, maar ja, dat is nog net echt. Milan van der Weg. De krachten liggen er toch wat uit. Ja, als je het rijden. Het is toch vaak dat je dan Safi komen naar wat spannende partijen. Dat je dan wat de krachten wat vod hebben. In de eerste omloop 4 voor 2 van Snits, Wommels. Dan hij 4 voor Fjouwer, Sijske Liek van Wietmassum, dat die al een tegenpartij. Doen mooi 4 voor 3 is in de size van Jereveen. En dan hij pakt ze in een redelijk tegenpartij nog minder keer. Nou, toch nog eenmaal bij Wommels topberaad. Ja, de Pieter, de coach, die probeert het toch nog eens even op te peppen. Ja, de Pieter Dijkstra, maar dat de Peerse shirt. De Peerse shirt nou even verruil je trouwens van de kleur van het chiststander nou. Maar ja, vooruit maar weg. Het is verwarrend. Er zit nog één met zo'n paar shirt. Ja. Hadden we net in beeld. Maar die had wel het shirt van de vereniging hoor. Had toch een goed begin, goede opslag. Ja.
Ja, dit straalt nog niet zorgelijk uit, Nick. Die is vol vertrouwen. Ja. Deze man had er misschien wat minder vertrouwen in. Ja, dat kon wel eens een aanhanger van Wommel wezen. Johan Gaastra om de verminste opslag te verzorgen voor Wommels. Doet het prima diep achterin. Komt er toch onderdoor en Kien met stuit. Ja, keurig. Zorgt ervoor dat er 2 kleine kaatsen overblijven. Het kaaskus van Wommels. Meerdere partijen had dat die hatelijke 0 toch van het bord moet. Nou, dat verdient een halve finale toch ook wel. Ja. Ja, maar ja. Ik zou het net gebeuren. Ik denk dat Nick daar heel anders over denkt inderdaad. Ik verwacht ze wel een spannende finale. Ja, lichtelijk vooruit blikken dan... Nou, dan kun je ze staren gewoon al een beetje eraan. We hebben al een aantal spannende partijen in, het, in de eerste en de tweede omloopzin. Maar ja, qua spanning en kaatsen worden we vanaf de vierde omloop nog niet echt verwend. Nee. Deze is wel goed ook hoor. Van der Walt is wel plezierig om naar te zien. Want dat is een goede kids, hè? Ja, absoluut. Lang, sterk, brede schouders. Stoort het op deze leeftijd ik al? Nee, absoluut niet. Nee, hè? Nee, Is nog matje. de tengste en de kleinste, ja, nee, dat had ik die leeftijd zeker niet. Is nog steeds trouwens. En nu ook nog niet. Nee, dat potige postuur dat in mij niet aanmeten. Dan zal ik net zo naar beneden, Helly, hè? Nee, maar dat maakt dat je wat flexibeler en soepeler bent met, met andere bovenactiviteiten. Ah, hier komt het toch weer. Liek in de bek, zeggen we dan. En dan staat er op zijn plak. Wordt goed keer door in het. De bal die keert nog even wel even. Ja. Yep, 2 handjes. Ja, goed in de heer toch steeds weer hem, ja. Erin het netjes op zijn plek. En alleen de Karsten, maar die lietse keertjes van Wommels, maar die pakken ze net. Dan ga je wat houvast. Maar steeds weer hem rost die ik valt, die Karsten. En deze keer ik weer waarom denk ik. Nou, je krijgt net een rare stuit, een beetje. Kon er toch niet helemaal achter komen om u te halen. Nou, dan raakt hij hem wat half. Onder in de nap. Dick van der Walt uit Zijsbjerm. Keertje weer de deadline van der Walt dus maar van opslag. Ah, zullen ze bij Wommels misschien wel toch daar? Ja, ik denk wel dat dat de gedachte was van Johan. Johan Gaastra. Eerst maar een kaats en dan zullen we zien dat we nou aan de opslag die 2 kaartjes wel behouden kunnen. Maar ja, zoals eerder benoemd, ze hebben aan beide kanten gewoon net iets te veel over op het partuur van Wommels. Ja. Mooi dat eetje even dicht. Zo, ik net zo heel vaak toch? Mikken. Ja. Ah, die is te mooi. Oh, ja, die is te van der Walt. Oké. Nou, we zien ze niet veel, maar deze die leidt haast op de tennisbaan. Ja. Hij kent het wel, vooral als hij zijn zak rijdt. Ja. Ik denk dat er toch een ander doel achter zat om deze achterin te gooien. Maar ja, je ziet het op maat voorin. Ja, die is weg. Gaan we alweer een seizoen de Telegraaf. Kim Milan van der Weg dan al wat onder wal. Ja, die gaat ook. Oh. Ik Rindert Zielstra in dat.
even wat beleving daar in het perk. Zo nou even 2 weg. Keurig erachter. Nou ja, de vingers omhoog en rustig de pols. Dit is keurig uitvoerd. Knikje even. Ja, kijk. Ja, Er zit al wat beleving in. Ja. Maar ze maken hun natuurlijk, ze staren gewoon een beetje tar hier op de finale. Maar dit is een keer op jou de eerste vastsprong. Ja. Dat kind nou dan toch een beetje tussenin zitten. Dat kind eigenlijk net hoort, dat gebeurt. Er wordt toch een driftig een tactisch plan besproken. Wat toestel nou het zien die jongens in Wommels is als je zak kansloos winnen onthoudt daar? Ja, je kunt het als een nachtkaars uit gaan laten, maar dat, Nee, dat wil je net. Nee, dat wil je absoluut niet. Dus je wil wat proberen. Dus ik vermoed nu ook dat er ergens een wisseling komt. Zoals zij het in de opslag of in het perk. Daar leek het anders wel op. Nou, Shen. Ja, nou, achterin inderdaad, dat is ook al Sars, maar ja. Ja, die gaat weer. Die kan niet mitwollen. Ja, ik heb het boven. Het trekt hem meer snelheid in die achterin zijn bal. Dat het dan, hij kan eronder, hij kan erachter. Dan heeft hij wel de techniek erin om ook gewoon netjes die bal boven te slaan. Hoppa. Ja, dat is gewoon een keurig degelijk perk. Nu is het toch wel iets naar de rechterhoek, maar voldoende marge. Keurige bal uit. Ja, toch ook voor zijn perk en zeker ook voor Rindert een mooie opmaat om een beetje in het spel te komen richting die finale. Dat zult toch van een ander niveau worden. Ja, die is geweldig op. Die is geweldig op. Niet van de weg liet het de Joert Bolchen. En dat ken ik wel. Maar deze hele finale komt het dan houdt daar net echt uit bij hem. Maar dit weer mooi. Alweer een puntje weer. Ja. Het zullen wel Wommels. Het zullen wel misschien Wommels wezen. Ja. Nee, maar deze is keurig. In het hoekje even iets meer risico dan... nou ja, dat zal ook wel motten, want anders belanden ze allemaal op de tennisbaan. Achterin bij. Rieten te laat. Tussenspel keurig. Ja, niet inslaan. Kaats, wisselen. Zorgen dat je in het perk komt nu. Hier staat direct een keert van maken en net weer omslaan. Ja, nou ja, ze hebben 3-4 op ballen achter elkaar hebben ze boven slagen. Dus dan wil je wel even dat er wisseld wordt. En hier zie je nu ook in de tactische opstelling dat er toch wel wat verandert. Ja, dus de opslag even draait. Dus nu verzorgt in dit geval Johan Gaastra ook de verminste opslag. Ja. Zullen we zien wat dat brengt. Oh, in ieder geval een diepe bal tussenin. Ja, nou, dat helpt. Ja. Dik? Nee, net. Nee, wat een dikke kaats. Wel een andere opslag. Nou, leuk dat ze in elk geval wat muziekje. Ja. Nou, qua perk verandert er niks. Ja, dat is het. Je kunt het proberen en werpt het geen vruchten af. Dan heb je het in ieder geval probeert. Ja. En anders is het leidzaam toezien. En dus het... Als je niks verandert, blijft het zoals het is. Zo, ja. Als je doet wat je deed, krijg je wat je kreeg. Juist. Dus dan maar proberen. Nou, een kleine kaart van Nick. Brengt de bal achterin. Oeh, wel goed op nog. Ja. Toch voorbij. Keurig, Toch voorbij. goed erbij. Nou, jouw 12 varen Wommels. Even vieren. Doet Rindert toch niet helemaal goed. Wat hij in de vorige eerst wel goed deed. Nu geeft hij Milan nog een kans. En die is er als een kippen bij om dit punt ook binnen te halen. Ja, soms is slaan wel de beste optie in plaats van keren. Nu gaat hij een rebound weg. Ja. Nou, kans. Mooie kaats. Je kunt weer. Ja. Jouw gelijk. Ja, het zal dan nou wel gebeuren, mannen. Ja. Deze Peter, die hing het de blokjes draaien op. Ja, dat is de vraag.
Bal voorin. En ja, die neigt alweer naar de kwaad. Ja, scheidsrechter Jenko die wijst gedecideerd. Ja, dan vrees ik met grote vrezen. Ja, zij is jou alweer onder de telegraaf voor de retour in het PSV. Zij is weer een Pieters weer. Die bal moet binnen en wordt keert nog. Ja, goeie tussenin zijn bal. Op zich prima verwerkt. Dan is het nu toch aan Milan om nog even te toveren wat hij de eerste paar omlopen ook deed. Dat zou mooi wezen. Nou, Perken er klaar voor. Denk je in volle concentratie. Ja. Milan komt inmiddels met zijn aanloop. Komt al voorin. Ja, die gaat voorbij. Die is te mooi. Ja. In de vierde eerste van het parcours van Sijsbjerem, Pietersbjerem. Ik ben stadig gewoon al de finale ontnoteren. Ja, dat kan ik me wel voorstellen. Dank je. Het is ja, helaas toch wel wat we ervan verwacht hadden. Weinig spanning. En ja, Sijsbjerem is ja, gewoon een maatje te groot voor Wommels. Ja, dus ik werd kansloos eruit. En ik had het idee dat ze dus nou zelf ook naar meneer Ileeuwen. En dat het wat dat betreft voor hun zijn gauwers kleerwijzen mooi. Mocht je denken, ik wil het scootje zien, Sjen. Ik wil het keertje helemaal naar Sjen. Nou, je zag het. De SKS, het scootje zielen, is live te volgen. Als je maar dus je telefoon eventjes die QR-code rechts in beeld scannen, dan kun je naar je website, tak je naar je app en dat daar volg je. Wij zoeken naar Milan van der Weg namens Wommels. Voorin, ja, dat Van der Wal de bal opgeslaat. Hasto, als we naar die finale tag in tussen de partouren van Bolsward en Sijsbjerem, eentje van Zeist. Dat is voor mij de grote favoriet. Daar zoek ik me hield op zetten. Ja, dat is afgaand dan op de behaalde resultaten dit seizoen. Dan zou je toch zeggen NK winnen. Dat Bolsward daar een lichtstreepje voor heeft. Maar ja, ik ben wel... ja, dat doet hij mooi Milan. Pakt er een 2 terug. We zijn wel aan elkaar gewaagde beturen. Alle drie vervullen zijn functie. Er is niemand die daar buiten spel staat. En ja, daar zit ja, denk ik niet heel veel tussen in het presteren wat wij vandaag zien. Hè. Dus ik verwacht eigenlijk wel een spannende finale. Ja. Maar als het is voorzichtig, dan was dat heel voorzichtig. Ja, ik denk toch dat Bolsward daar licht favoriet de finale in gaat. Oké. Nee, maar kunnen we die letter op aanrekenen? Ja. Die uitspraak heeft er dan maar uitgekregen. Dank je. Nou, in ieder geval voor het publiek hoop ik, gezien de laatste partijen, dat er toch wat spanning nog in komt. Het is wel de favoriet die heel simpel de partijen wint. Ja. Nou, dat zorgt dat er weinig spanning of beleving is. Nou, Sijsbjerem hier in de eerste omloop nog wel moeilijk trouwens. Zien ze namelijk skinnen treien eerst naar achter. Achter hem. Ja. Die wonen ze uiteindelijk maar 4 van jou en 6 van jou. Dan is het wel even dreig. Moest er de publiek maar even in komen. Nou ja, dat is in zijn toernooi zeg maar mooi altijd een beetje groeien. Ja. In de minne omloop, ja, die heb je altijd. Nou, had je die dan in de eerste omloop direct had hebben, dan ben je die maar kwijt. We werken nu aan het publiek ook, dat we even wat sfeer proberen te maken. Dat, ja, voor jou gelijk namelijk. Ja, die hatelijke 0 moet nog van dat bord af. Dus ze komt toch wel weer in de buurt. Oeh, is hij me kwijt? Ja, nee, dit gaat weer correct allemaal goed.
Hij is hier valt ik naar de scheidsrechter. Jenko heeft in ieder geval aangegeven, Jenko Sieber, dat de scheidsrechter van deze partij, dat er een rood blokje bij de bal had. Ja. Dus de tweede kids. En hier zien we in de herhaling of dat, ja, hij raakt hem niet op de handschoen. Niet. Hij keert hem met de bovenbeen, dus ja, op zich prima. Maar ja, maakt wel dat er een kaats op de stuit en achter de stuit loopt. Dus ja, alle kansen in dit geval voor Pieters Bierum om het toch met 5-0 klaar te... Ja, die is ook geweldig op. Van der Walt. Lichtelijk nonchalant gooit hem daar in het linkerhoekje. Ja, het is geweldig op. En moedeloos van de warren van Milan. Ik vrees dat de laatste bal eraan komt, Rolf. Die kans is vrij groot. Dat Remco Post deze bal naar het perk brengt. En dat zij trok in naar de finale van deze Freulenpartij. Sijsbierum, Pietersbierum brengt het nog voor in. Ja, bal dit kweer. Ja. En dus waar 12 vingers in de noze. Het parcours van Sijsbierum, Pietersbierum trok naar de finale. De verrassing van de dag. Ja, dat vol. Wommels gaat er in de finale, hele finale wat kansen is aan Sijsbierum, Pietersbierum. Maar ze hebben haar toch aardig snel hier misschien van tevoren wat tekenen van de tweede prijs. En die hadden ze dan wat te pakken, Wommels. En Sijsbierum, Pietersbierum zullen hem kleermaatje voor de finale. Jim Bolsward, ja, hoe komt mooi omheen. Ze zullen toch even de 10 nemen om de rest te nemen. Dat is natuurlijk het voordeel van Bolsward. Die al een steennoemer hier in de hele finale. Dus al langer het hoorn hebben om te resten. Dus ze worden liet ze 20 minuten bol terug in naar de finale. Mooi zelf vast even de broek om van deze tijd en deze ronde van de school om even een ondermeester nog te bedanken. En dan vooral de Beertjes en Harry. Zij gaan naar de kleikemers. En zij krijgen de felicitaties van het Hellies van een finale. Kun ik me extra vaststellen dat ze meer willen Joet. Ze willen die villa mooi nemen naar huis, mooi nemen naar haar vereniging, naar hun dorp, of in het geval van Bolsward Hardenstedt. En natuurlijk de pas, zoals Omroep Friesland, Omroep Zilt, Wagenbeek en alle woordschreeuwende en winnende pas. En natuurlijk de sport met Volleybal. Ik wil er graag even een applaus voor hebben. En dan zien wij de winners van 4. Hoe zal 20 minuten zullen die finale wel losgaan? Signaling. Dat die even naar voren gekomen worden. En ik weet zeker dat ieder van deze treinen die zijn morgen herkennen en de oren klaar misschien wat minder. Maar dat is een tegentriemstraat. En Gouden Onderhuis. Even nog een aantal fout. In de finale in die op en die onder, dat is de vorige uur al. Ja, we zien even te wachten op het parcours van Wommels. We moeten zelfs even Jere, hoe zij joggen naar deze dag, naar deze hele finale. Waar zij denken dat de favoriet is in de finale. Timo Jepkema, kom er maar in. Ik vind het bijzonder. Deze Triemster die het van de Holland. Ik dus winnaars van vorig jaar. Bij de man, ja, het is hier een beetje chaotisch. We met een beetje plakmeid. Ze komen even in beeld. Ja, kom er even bij. Nou, hoe viel dit? Ja, goed. Ja? Maar ja, zeker. Het is een mooie dag. Oké,
ken je net zo goed. Oh, Ik nou, even dit linker eer even nu. Nee, best. Keer. Nee, goed keert vond ik. Maar we kwamen er net echt lekker in, de lijstpartij. Dat is jammer. Nee. Maar het is goed, maar ik kan me ook voorstellen als je mij een ongelooflijk klote gevoel stiest. Ja, klopt. Dus ik, wel jammer. Wist je 4 komen en dan, dat laatste hoop staan binnen te halen. Maar dat zie je net niet. Je hebt keert een thuiswedstrijd. Je hebt Wommels eigenlijk heel normaal. Wat verneemt je ervan op zo'n dag? Ja, het is natuurlijk mooi om je te keertsen in het Wommels. Maar veel stuk wat de meesten wat we klappen, een beetje uur op in peppen. Maar het ziet er deze bot echt net in. Nee. Je bent echt fieste sterk, hè? Ja, deze meer dat wisten van tevoren. Wommen wij toch een beheerding om alles eruit te halen. Maar nee, het werd het net. Iedere moment was straks nog dochters van we halen die finale. Niet een mooie keert. Fjouwer. Johan, hoe je dat? Fjouwer. Ik heb net mijn screun, maar... Nee. Net echt. Ik kwam er net in. Shot net, nee. Jammer. Wat denk je nou dat de grote favoriet is voor die finale? 6 bieren. Ja, Wol? Ja, ik denk het al. Ja. En waarom? Het keert hartstikke goed. Volle boven, goede opslag. Alles binnen de lijn. Dus, dat maakt het hun een sterk parcours. Maakt het sterk, ja. Zeker. Ja. En nou? Ja, dat is toch blij wezen met de tweede prijs. Net dan maar even die. Ja, maar je hebt grutskop wezen. Ja, zeker. We wisten nu wel dat het loopt mooi ziet, maar we moesten het zelf wel zien en dat hebben we wel bediend, denk ik. Ja. Heren, geniet je een beetje van wat je presteert hebt. Zeker, dankjewel. Ik jij net zo goed van de regie wat de bedoeling weer. Nog één keer. Ja, wij gaan heel even ertussenuit. We zullen even zien, nee, het waar. En daarna dan komen we weer om, hier vanzelfs in Wommels. En dan maakt ze klaar en op voor die finale. Ze zeggen wel eens de beste stuurlust in een wal. Nou, liet dat maar eens zien. Maar ja, dan draai je je eronder. Ja, en dan pak je op dit stuk van zaken net volle mei. Wist u waar het eerst door de streek komt? Je zal nooit Scott verklinken. Doch mij onder de scootjepoel. Voor sinds alle dagen dat de Zieltwet de uitslag. Ik vooral die stuurlui die te krekt wat minder doel hebben. Ai, ik kan wel zeggen, nou, doei. De scootjepoel van Omroep Friesland. Zoek op omroepfriesland.nl/scootjesilm en doch mij. Zin in Friesland. We komen eraan! Wij hebben hier wekelijks onze kegelavond. Ja, dit is mijn clubje. Oh, Wil. Die is wel heel breed, ja. Wacht even, dan gaat hij de andere kant op. We zijn nu de enige laatste der Mohikanen. Hoe je het ook bent of verkeerd, wij hebben een ongewisse toekomst. Omroep Friesland presenteert het SKS Scootjesjoen. Ik ga helemaal in de weerstand. Dit is een hele mooie dag. Ik snap er helemaal niks van. Het SKS Scootjesilm. Van snel 3 augustus al, alle dagen live op al uw kanaal. En jongens, de gearvetting op tv. Scootjesjoen bij Omroep Friesland. Simmer in Friesland. We komen eraan! Leefde, verdriet, tjinslag, geluk, wrakseling, passie. We komen het alle get zien in ons leven. Bekende Friezen vertellen deze simmer in Bureau de Vries wat zij al op haar paardje komen binnen en de lessen die ze daaruit hellen hebben. Nou snijn mij omroepcorrivee Ilke Lok. Harkje snijn tolle voeren naar Bureau de Vries op de radio of naar uw podcast. Goejoen. Nou, op een enkeld buikennijf van de maan bleef het droeg. De bewolking die hier eerst de oerhamer van de middag de kwam de zin dat er is al even lekker bij. En rond de temperatuur op naar zo'n 22 graden. De wind die kwam uit het westen en die was eerst zwak. Maar nu nam ta matig in de middag. Nou, joen is het nog lang warm en droeg, maar je aannemende wind. Vannacht is het dan ook droeg en dan hebben we zo'n 16 graden. Morgen dan hebben we wat zinnen en wolken, maar het bloed droeg en op zo'n 22 graden.
De zwakke westenwind die neemt in de middag tamelijk matig met vlaagjes van vrij krachtig, wat gevaarlijk is voor de zielers. De joen ik droeg, maar in de nacht er valt wat regen en een toenemende westenwind stiert een matige, bobbelaan en krachtig in het watergebied aan IJsselmar. Het wordt zo'n 18 graden als leegste temperatuur in de nacht. Als we naar de vooruitzichten sjoggen vreed, hebben we op de maantijd nog regen en is het zwier bewolken. In de middag is het wel weer droog en dan komt de zon erbij en dan wordt het zo'n 21 graden. Dus stiert een vrij krachtige westenwind met uitzetters naar krachtig. Sneeuwen, dan hebben we een afwisseling van zinnen en wolken en dan bloedt het ook droog. En op een nij wordt het dan zo'n 22 graden. De zuidwestenwind is matig en betiden vrij krachtig. Snijn is het zo goed als droog. Hebben we een afwisseling van wat zinnen en wolken en dan wordt het zo'n 24 graden bij een zwakke en matige westenwind. Al met al is het licht wisselvallig simmerwaar, maar betiden flink wat wind. Ik wens jou nog een hele noffelijke simmerjong. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed en het joer. Lieve, wat hebben wij het toch mooi voor elkaar. Oh, Albertina Achles, prinsessen van Oranje, zeker weten. En ik ben ook zo trots op de Prinsentuin. Heb ik zelf aangelegd. Oh ja. En toch, Willem, vergeet ik, er klopt iets niet. Nee, er ontbreekt iets. Kom nou naar Ultiem Buitenleven voor de allermooiste tuinmeubels, barbecues en kampeerspullen. En profiteer ook van uw summer sale. Kijk, dit is het ultieme buitenleven. De Omroep Friesland cultuuragenda van deze week. Ontdek VS Viewer, samen voor goud. Laat je inspireren door onze Friese Olympiërs, Paralympiërs en opkomende sportshelden. Tot 15 september te zien in Museum Heerenveen. Een ode aan sport en doorzettingsvermogen. Wil je ook adverteren? Neem dan contact op met Omroep Friesland Reclame. Freulenfield hier in Wommels. Het Sintje Heeg aan de hemel. Naast mij Marit Seinstra. De finale. Bolzert Sijsbjerm. Ja. Terjochten? Zeker terjochten. Ja, dat is helemaal net nederig, hè? Dat hele dal al in. Dat scheelt best. Nee, vies wat terjochten? Ja, zeker. En ik denk dat we net een mooiere finale hebben dan dit. En ik denk zeker terecht dat Bolzert en Sijsbjerm nou in de finale staan. Ja. Belooft een mooie finale te worden. Geen niks van uit. Ja, zeker. Er is een jongen die dus wel opvalt bij het opslaan. Ja. Weet dat? Jurre Rijtsma. Zeker, ja, hele mooie opslag. Snelheid erin. Ze duiken wat. Dus het is, als hij ze ervoor heeft, dan denk ik dat hij Bolzert ik heel veel brengen kan. Dat hij ik wel wat het verschil mooitje kan. Maar goed, bij Sijsbjerm met Rick een grote man. En dat is Nick. En die ken ik zeker het verschil mooitje. Die op en uit en op en boven. Hij gewoon heel goed. Dus dat springt er voor mij gewoon uit. Wat gaat er nou op dit moment door het lichaam van een keertser die hem op meidje mat voor een finale? Ja, ik denk dat het voor iedereen heel oors is. Het maar correct best een beetje kalm voor diezelfde. Dan ben je genoeg jongens die wat minder fel binnen, die heel rustig blowen, die tevreden binnen maar een vierde plak. Die al blij binnen dat ze hier staan, maar ik denk dat ze deze kans hebben dat die echt vol de focus hebben en echt wel gebrand binnen om te winnen. Ja, bij mij is even op voor die finale. We juggen in het verliezen. En dat we bij verskaten meesken. Laten we eerst eventjes de man erbij hebben die keer verliezen hier op het veld. Sa glorieus won. Droriep. Kom maar bij, jongens. Door Brent Jesse van Been, Björn Etsardi en Brent Timmerman. Ja, om even met die te beginnen, Björn. Aan de linkerkant. Misschien kiest de microfoon er even bij houden, ja, toch Marit. Hoe is dat om een freule te winnen? Ja, het voelt goed. Vooral als een winst. Ja, kan je je voorstellen. Ja. Ja, maar aan de andere kant, maar is hem daarna net meer keertje. Nee, maar het was sowieso mijn laatste hier, dus ik zie hem sowieso net in mochten keertje. Nee.
Maar kun je dus nog even meenemen naar Vlien hier, hoe ging dat? Nou, we zijn sowieso favoriet, dus de spanning die ziet er wel aardig op. En we keerden alle drie op zich wel degelijk en dan winst we gewoon. Ja. Hier hem vorig jaar alle afdeling woen hast. Voor een fjouwer. Ja, dat maakt het dan echt een favoriete rol natuurlijk. Ja. Dat hij wat zwidder op die schouders drukt. Ja. Dat hebben de patronen die nou in de finale staan natuurlijk ik. Ja, ze doen het tot nu toe goed, vind ik. Dus ja. Nou, dan gaan we even naar de rechterkant. Naar de langste man van het zelfskip. Brent Jesse. Dij als Joet. Dat is direct de hele dag. Wat om het omspaan. Wat valt hij al hier op? Nou, ik hoop natuurlijk dat mijn vrienden het winnen. Ik bier, er zitten een paar vrienden van me bij. En Bos het gelukkig ook wel. Maar ik hoop dat het een leuke finale wordt. Zeker. Hoe wie dat vorig jaar voor jou? Nou, ik ben natuurlijk eerste jaar. Dus al mijn wennen is al de eerste keer dat ik hier meedoe. Dus dat is even spannend. Maar met 2 beste vrienden dan wordt het natuurlijk wel wat minder. Maar hartstikke leuk vorig jaar, ja. Brent, waar lezen de horloges? In de kluis? Ja. Die is net om, zeg. Nee, die heb ik niet om vandaag. Nee, die gaat ook niet om. Die blijft mooi ergens achter liggen. Voor de mensen die nooit naar de Freulen joggen, een horloge? Ja, als je wint of derde of tweede wordt, krijg je een horloge. En het eerste is een gouden klokje. En het tweede, het zijn een zilverklokje en het derde ook. En je gaat natuurlijk voor het gouden klokje. Zilveren villa? Ook, ja, aardig zwaar ook. Moesten vanochtend de optocht meenemen. Oh, dat ding is hartstikke zwaar, maar hartstikke leuk, ja. Wat zit er eigenlijk op een planning? Vanavond? Ja. Ja, genieten. Een paar biertjes drinken met de groep. En dat gaan we doen vanavond. Heb ik nog even een vraag voor jullie allemaal. Ik stel hem nog even in het Fries, want we zijn natuurlijk bij de omroep. Kom je hier nou voor het keertje of voor het feest? Allebei. Beide. Oh, oké. Keurig. Vanzelf. natuurlijk. Maar, ja. En had je hem nou één advies jou maken voor die finale? Wat voor advies zou dat wezen dan? samen het veld opkomen, samen dingen beleven in de finale. En gewoon genieten ook wel een beetje, maar dat lukt niet echt. Nou, niet zoveel. Lekker je ding bij we doen en dat komt wel goed, denk ik. De eegkleppen op? Sorry? De eegkleppen op? Ja, ook. Ja, vooral met de zon erbij, ja, klopt. Ja, ja dat zou ik je stek op schreeuwen. Heren, maak je tegen dankzij. Ja, dankjewel. En geniet je ervan. Slaan we even een generatie over. Had je een plakmaatje willen van de Legends dit jaar al wat langer omstappen. Je had je 99 wierd. Maar het maakt het een beetje rond. Ja, daar wien ze. Je had je 99. Ik pak de namen er nog even bij. Ja, de Bos Blom. Sjur eens even aan. Douwe Hoogruus tegen Triemstra en Willem Veenstra. 99. Wat wie dat voor hier? Ja, heel mooi. Ja. Wij zijn in 3 het hele jaar voortwezen te kaatsen. Nou, en we wonnen ook een pro, dus dan is het leuk. Dan is kaatsen leuk dat je wat winnen. Dus, toen als kers op de taart de Freulen. Dat was toch wel het ultieme doel, dat hele jaar. Daar kaats je dat jaar voor. Tegen Triemstra, wat bleef hij het meeste bij van die dag? Zinnenverzustering, hè, die dag. Alleen we hadden weinig van mij gekregen, hè. Die net dit waar. Letter op een dag wel. Op het moment dat echt de zinnenverzusteren wie het bewoont. Maar dat wie een van die dingen, dat gebeurt natuurlijk net vaak. Maar ja, zo is omlopen keerst. En de eerste traaien heel makkelijk. 4-0, 4-1. En de vierde, vijfde en zesde finale. Ja, dat die nou een spannende partij. 4-4 en 4-4. Dus maar ja, uiteindelijk winst, dat telt. Prachtig feestje gewoon. En het is een dag die je altijd bijblijft. Wat is er verloren in al die jaren? Misschien kiest de... Ouder worden. Ja, wat is er verloren? Ja. Ja, hij is doorgegaan met kaatsen. Ja, wij allebei niet. Denk ik, ja. En als just naar Joet en Jotje 99, de jongens die het nou keertsen en Jim? Ik denk wel een beetje minder viewer. Wij winnen wel wat feller en wij hier hele goede partourens in elkaar. En dat ben echt hutje en hut. En ik hoor ik wel een beetje uitdagen en zo de hele dag. Dat mis ik nou wel een beetje. Het is een beetje mak is het. Misschien kun je hem die jongens maar wat je hem om de jarm haalt een beetje motiveren. Laat het even chef, de meeste thuis. Wat even wat mooi, dit is hè? De batterij is al leeg, hè? Maar goed. Ik heb hem net vaak uit het kistje gaan. Kijk eens even naar. Ja. En dit is waar het om gaat. Daar gaat het om. En dan gaat het hele hier om. Dat is... Wij gaan dus kleermeidje voor de opkomst, voor de finale. Nog even gauw, waar is de favoriet? Seksbier en pizzabier. Ja? Ik denk het, maar ik heb net heel veel zo'n. Dus het kan beide kanten. Maar ik denk, ik neig naar zo'n bier. Ja, ik ook seksbier, ja. Dat denk ik wel. Heren, meidje er een mooie joen van ik nog en een mooie finale. Dank je, je merkt hè. Hartelijk dank. Ja, neem vooral het spul meisje bier nog even huldigen, die is correct. Maar ik kom er nog heel gauw even bij. Zij staan hier heel top. Zo is Birmik, ja.
En dat is misschien meer omdat ik die jongens wat beter ken. Maar, en Bolzwart heb ik nog net vaak zo'n keertje, maar ik in toch. Egen wel heel sterk. Egen nou heel sterk, maar dat vond ik... Ja, sorry. Ja. Egen wel heel sterk, maar dat voel ik van Sos Birmik. En ik denk dat degene die de minste fout maakt, dat gewoon binnen gaat duurt. Duidelijk. De muziek zwelt, hoor je? Ja, gezellig. Wij meiden u op voor het Fries Volkslied en alles wat u je te wachten stiet in die finale. Daar hadden we even wat tijd van nodig om uw kleren te meiden. En dan met name de camera natuurlijk. Dus wij gaan heel even ertussenuit blil bij u voor die finale. En dan, we gaan er vanzelf net tussenuit, maar blil bij u. Wij hebben even tijd nodig om uw kleren te meiden. En dan gaan we aansigneren naar dat verslag van Roelof de Vries en Reze Pieter Hiemstra in die finale van de Freule 2024. En heel wat willen erbij.
gezellig, hè, Peter? Ja, ik ben zo mooi op daar. Ja? Ik ben zo mooi op daar. Best in de beeld zijn. Ja, die pot, ja. Maar als het te lang wordt, die pot, dan je snel dat bier. Dat is allemaal klaar, hoor. Dat is wel lekker, ja. Maar weet je meer als bij ons mij, weet je net hoe stil en ruimte lijkt een massa hysterie voor de verkoeling.
We gaan naar het Fries Volkslied van de finale tussen Bolsward en Sijsbeerdem op deze Freudendag. Spectaculaire opkomst, mooi om te zien, mooi viewwork. Toch mooi dat ze hier bij de keersvereniging Wommels en de bestuur van de Wommels van de Freudenpartij een muziekje wat spectaculairder te krijgen al jaren. Nou, dat is wel aardig slag, vind ik. Zeg mooi, strak, leuk. Hier zorgen we meester van het bestuur en ik, Janne Witske de Vries, de burgemeester van Zuidwest-Friesland. Die de keertjes voorsteld worden. KF de tweede warten die als Zuid-Sijsbeerdem, Pietersbeerdem, Keert, maar Remco Plast, Rindert Zielstra en Nick van der Wald. De schiersrechters die met alle vrijwilligers de hele dag in goede baan leiden. Sipke Hiemstra, Jenko Superda en Marco Feima. En dan is blokjerinners die zal lokkig winnen om de lotting te winnen. Maar uiteindelijk alle blokjerinners van de hele dag verzint worden hier met haar een huddewerking. Graag een groot applaus van Nienke Visser. En Jense Dirk de Jong. Beste keertjes, wij wensen je een prachtig mooie finale. Meestal graag vooral al nog een groot applaus voor al deze vrijwilligers en al deze keertjes die het mooi elkaar deze Freudendag maakt. Succes! En dan nou graag je mijn aandacht voor het Fries volkslied spelen terug Eufonia van Wommels. Dat wie het Fries volkslied voor de finale van deze Freudendag. Collega en co-commentator Reza Pieter Hiemstra is er weer. Jonkemi had die plaknaam. Song die is correct. Uit volle borst dat Fries volkslied mooi. Goeie stem, voel me op. Ja, oefening baat kunst, hè? Is het zo vaak zo? Alleen nog van de PC, toch? Carrière, nou nee, al regelmatig ook. Ja, hoofdklassewedstrijden is ook vaak wel de finale wel Fries volkslied, hoor. Nou, al wisselend, hè? Niet structureel, maar vaak toch wel, ook geregeld toch nog even. Ja, zeker. Is dat leuk? Nou ja, het hoort er wat bij. En wat zei het is vaak het korps er even naast. En dan, is dat wordt iets meer status even, hè? Ja, het hoort er wat bij. Hoort erbij, absoluut. Bij Sjoggaas sta je de finale tussen de twee partoeren die we in het voorijs ik wel een beetje verwachten hier in de finale. De partoeren van Sijsbeerdem, Pietersbeerdem hier in het PS. Keersvereniging de Twadwarpen. Sint Bolsward in het, zul ik maar zeggen, het Jereveen shirt. Bolsward keert maar Jurre Rijtsma. Dit is Sylvan Elzinga hier achterin. Tiemen Bielsma. Een volslijn partour, alle jaren functie. En hetzelfde hield ik voor Sijsbeerdem. Bolsward ging naar de finale. Toch in de eerste omloop Skinner 4 wist te winnen van Frenscher. Daarna 4 voor Batterijen van Makkum. 4 voor Mien
van Baat. 4 voor mijn treien van Dronriep. Die partij had je nog zien. Kan misschien het op een trein om in je voor. Werd nog even treien gelijk, maar daarna knalde Bosse toch terug naar de finale. Woen maar 4 voor mijn treien van Dronriep. Geen op voor mogelijk hun 4e overwinning van de Freulen. Woen in 1922. Skofkelien. 1903 wie de eerste Freulenpartij. En ik in 2010 en 2020. Dus nog net al te lang lien. Woen ik Bolswet de Freulen. Sijsberen mooi. Dit is trouwens Jurre Rijtsma van Bolswet. Goeie opslager. Hoe neem je stoom ik hem weer, Race Pieter? Oh, wist je het meer? Ja, in de partij hiervoor bedoeld. Nee, hoe neem je stoom heb ik alweer? Powerhouse. Powerhouse, ja. Powerhouse Is dat Rijtsma. weer nee? Ja, nee, ik moest even nadenken inderdaad. Ja, dat vond ik wel een mooi term. Powerhouse, goed jongen. Waarom is hij een powerhouse? Nou ja, het lijkt gewoon heel veel kracht in zijn opslag. Voor deze leeftijd heeft hij gewoon al een hele snelle bal. De vergelijk tussen Bos, Gert-Anne van der Bos in dit geval. Ja. En zijn opslag werd wel een beetje gemaakt. Wel rechts en linkshandig, maar ja, hij heeft rechts. Een beetje een complexe opslag onder het lichaam. En weet daardoor heel veel snelheid te genereren. Nou, dat zie je nog niet heel veel in deze leeftijdscategorie. Nee. Ja, bijkomend feit is wel dat hij daarmee wel heel veel risico in zijn opslag heeft. En ook wel eens cadeautjes geeft aan de tegenstander. Maar als het erin is, en dat is toch wel vaak het geval, dan is het een goede opslager. Ja, Sijsberen, Pietersberen. Ik toch wel vrij eenvoudig. Wiels de Weefster op het stadion gaat de finale. Alleen nog in de eerste omloop is het echt moeilijk. Tjen Achlem kwam naar Maschine treien eerst en achter. Maar van treien eerst werd het toch 4 voor mijn fjouwer in het voordeel van het parcours van Sijsberen. Daarna wonnen ze maar 4 voor mijn 2 van Oude Siel. Datzelfde dient het in de tweede omloop Tjen Marsum. Ik 4 voor mijn 2. Willem Waaksend, daar had maar 4 voor mij verslaan. En je hebt dat als je er juist al inskekelen wie in van deze Freulenpartij. Woen ze heel lief van de verrassing van de dag. Het dus spelen in de Wommels. Daar moeten ze maar eens de 4 eerste van. 2011 woen Sijsberen, Pietersberen, de Freulen. Ik nou net al te lang lien dus. Dat dienen ze doen mooi. Johannes van der Veen, Pieter van der Schoot en Kees van der Schoot. Die daarna toch ik alle treien wel op een furoren maken op het haatklasse niveau. Alle treien. Absoluut. Nog steeds actief. Nog steeds actief. Zelfs volgend jaar weer een partuur samen, de gebroeders van Schoot. Ook is er maar staan. Ja, leuk. Ben weer steld. Mooi. Ja, Pieter stier nog op de oude PC. Kees wie er even uit. Ja. Kees had even een familieperikelen. Waardoor hij niet actief was als kaatser. Maar als alles goed is, dan staat hij ook volgend jaar weer op een Friese veld. Mooi, gelukkig. Dit is Romy van der Veen, de coach van Sijsberen, Pietersberen. Volgens mij, wie is dat in 2011 ik al? Ja, dat zou zomaar kunnen. Ze is wel vaker actief als coach. Ja. Zelf hardcross kitster, ja. Hier wordt het Seinjoen voor de finale tussen de partoeren van Bolswet bij deze Sylvan Elzinga en het partoer van Sijsberen. De finale van de Freulenpartij Gitlos. Elzinga die dus nou voor de verbetopslag even pakt al. Ja. En dat viel ook al wat eerder op in iedere partij. En als het dan echt spannend wordt. Nou ja, hij heeft net een stand even doorgenomen. De partuur me niet echt test op Achlem na dan. Voor de rest is het allemaal onder de 5-3. En dat je, als ik ze wat optel, 10 eersten op een dag, 9 eersten op een dag tegenkrijgen. Nou, dat is over 5 omlopen, is dat heel weinig. Dus laten we hopen dat Sylvan de aftrap geven heeft voor een geweldig spannende finale. En hij zal denk ik wel die hele partij die voor best verzorgen. Oké. Dit is Jurre Rijtsma, die powerhouse werd. Race Pieter het East Tour hier. Komt krap bij Nick van der Wald voorin. Kin retour. Ja, nou, maar een heel liet stukje. 3 meter misschien. Heel goed. Ja, daar werd het Onnauta een
van deze 2 toeren een makkelijke daar weer. Sijsbierum kreeg in Jochen eerst een keer in 4 weer omlopen. En Bolzert Zaan in 4 omlopen. Dus dat laat inderdaad heel dicht bij elkaar. Verwachten we nou toch wel een liekwerige en spannende finale? Ja, nou ja, laten we nu gaan dat we in ieder geval richting een 5-4. Hopelijk een 5-5. Dat zou mooi wezen. Met een hoop beleving en mooie kaatsen. Want dat staat natuurlijk voorop. En nou ja, mocht het 5-1, 5-0 worden, dat een mooie kaats wordt, dan is dat ook... nou ja, als kaatsliefhebber is dat ook mooi om te zien. Ja. Kwaliteit is ook wel aanwezig om dat te kunnen bewerkstelligen. Hier is het eerste punt toch voor Sijsbierum, Pietersbierum. Met een goede opslag van Nick. Nick van der Wal die de kaats nou ja, eenvoudig behoudt door het keren van zijn maat. Hier de opslag van Remco Post van Sijsbierum, Pietersbierum. Die dus voor het eerst op vastsprong kwam binnen. Maar hier slaat Timon Bielsma de bal. Chris Boppen. De eerste bobslag van deze partij. Lekker rekken. Ja, alle tijd om rustig aan te leggen. Iets te kort, kon mooi instappen. Nou ja, dan deze 2 parturen wel dusdanig dat ze wel raad weten met zo'n bal. Ja. 2 sterke parturen in het perk. En dan is Remco Post bij zo'n rol in speling in. Net te makkelijk Jan. En dat doet hij in dit geval toch ik weg. Alhoewel hier is heel erg makkelijk hier van Silvan Elzinga. Ja, ligt aan de hoge kant, maar Silvan is van lengte wel redelijk en heeft ook nog wel reach met de arm. Ja. Dus ja, maakt toch, dat zien we hier. Hij komt er dan mooi bij. Door de hoek. Door wie Stelweek van Ise, van de mensen die letter inschakelen. Reense Pieter Riemstra zit Jonkermai, 4voudig winnaar van de PC. 1 keer de Kening. Maar in de Freule nooit de prijs gewonnen. Ja, nooit, maar niet een noemenswaardige plek. Oh, sorry, toch wel. Oké. Ja, zoals eerder. Hè? Sorry dat ik dat dan toch weer even neer. Ja, nee. De pleister gaat er langzaam af deze dag. Ja. Het is boeten. Ja, maakt toch de eerste 6 voor Bolzwart. En ook al gelijk de eerste wissel denk ik aanstaande. Nick leidt de handschoen neer op van opslaglijn. Ja. Ja. Remco druipt al. Just gewoon letterlijk druipen als het ware. Ja, maar baalt toch een beetje van zijn start. Ja. Ja, en dat is gewoon zo. Nick heeft gewoon net iets meer over dan Remco. Remco heeft zo'n hele 7 opslager. Het weinig misses, maar ja, toch qua zijn snelheid in de bal iets minder dan Nick. Zie je gelijk. De streep op voorin Silvan. Nou, leidt een hele mooie kaats tussen de opslag en de middenlijn. Ja, daar werd hier misschien sinds ik in dat het parcours van Bolzwart zo goed als Trijalik weer gekend hebben. Een keer bij Sijsbierum, Pietersbierum misschien is het dat Nick van der Walt, deze man, er een beetje meer bob uitsteekt, of net? Ja, dat is of volle meer misschien in principe zelfs met de dubbelfunctie, ja. Nou ja, veel meer. Maar ja, in de halve finale hebben we wel zien dat ook achterin, in dit geval Rindert zich daar prima met redt. Maar dat zal wel de man wezen die ze gaan opzoeken. En Nick heeft wel het meeste over. Inmiddels Silvan een bal ernaast op de dikke kaats. Maakt toch 6-4. Dus het is nog niet over dit eerst. Die stond het ik, maar dat handskotje zag. Ja, elke perkspeel heeft zijn ritueel. Ja. Je noemt het bijgeloof, maar iedereen doet wel een vast iets. Achterin. Die net komt er net. Aan de kant, richting de boven. Krijgt net kweer of krijgt wol? Ja, krijgt wel, ja. Gezien de gebouwde vuist van Heren. Dus noteren we het eerste eerst. Dat gaat naar Bolzwart, maar 6 fjouwer. Dooshorst, licht favoriet hè, Bolzwart? Ja, nee, ja dat denk ik toch. Die hebben iets meer power aan de opslag. Dat hebben we net al zien een beetje met Remco. Die toch... Ja, dit doet hij mooi hoor. Mooi door de hoek. Strakke bal met de kop. Dikke kaats. Keurig van Rindert. Ja, de kracht is toch echt
Nick bij Seksbierum. En ja, de krachten zijn iets beter verdeeld onder het bestuur van Bolzwart. Die gewoon zo een degelijke voor best, maar ook een krachtige voor minst hebben. Ja, dat is, die heeft net iets over ten opzichte van Seksbierum, Pietersbierum. Jurre Reitsma, die powerhouse. Ja, goed uit nog. Mooi. Bewuste keus. Ja. Elzinga slaagt ervoor dat zij waarom kunnen naar het perk. Dus Elzinga hier krijgt de high five van zijn maat. Hij had een broer die dit seizoen zijn debuut maken op de PC. En ik al prijsjes pakte op de Freulen, maar hem nooit won. Joram Elzinga won in 2021 een tweede prijs. En in 2020 een vierde prijs, maar Bolzert. En zo heb ik nog een zus die dit hier op de Vrouwens PC zit. 21 augustus. Ja, 21 augustus de Vrouwens PC. Ik live te volgen bij Omroep Friesland. En dit is Remco Post onder opslag. Voorin bij Elzinga, die mist hem even. Dus een zitbal van Post. Maar. Van der Walt. Kleine kaats. Ja, risico. Te veel risico. Ja, hij moest wel, maar slag op het net. Een keuze, hè. Van nature heeft hij wel een platte bal. Dat is zijn favoriete bal. En nou, zo'n kleine kaas, dan wordt het wel heel plat. Zou je toch zeggen, probeer hem achterin. Ik er ook meer meters te overbruggen door de achterin. In dit geval dan dat team hem ja, toch verder moet slaan dan de voorin. Keuzes. Post. Achterin. Heel heeg, maar die gaat net de boppen. Hij kan weer waarom. En nou is de vraag hoe vier. Nou, Van der Walt. Ach, ja, die wilde een keer vanuitje. Hij slaat hem rok in de bek van Elzinga. Silvan Elzinga. En die slaat de bal boppen. Nou, dan noteer ik de tweede boppenslag. Mag ik dit een bopslag nemen? Ja, 100%. Horen we erbij, hè? Ja. Matig terug. Zien laat hem zakken. Mart linker. Ja, probeert hij hem neer te leggen. In plaats van eronder te stappen in een hoge, ja, toch op kracht wat hij wel heeft en dan over alles heen te slaan. Ja, in dit geval pakt de keuze verkeerd uit. Had het regen opslag, ja. Remco Post. Achterin, nee, jawel. Weer richting de bomen. Keer waarom? Nou, vol goed waarom. Ja, Van der Walt. Strak. Kijk wat strak van Silvan Elzinga. Goed in. Ja, het is wel een wedstrijd, hè? Ja, nou ja, je ziet gelijk wel dat dit wel aan elkaar waagd is. Ja. En dat er niet één perk of opslag duidelijk de overhand heeft. Dat is leuk. Ja, dit hebben we tenminste hier nog vandaag. Het is aan Remco de schone taak om dit opslagniveau vast te houden. En het perk van Elzinga en team onder druk te zetten. Dus Remco Post, achterin weer. Weer het weer? Nee, krijg net weer. Nog wel een aardig keertje. Ja, nou we hebben een hele dikke. Het is vrij metertjes voor de boppenslag zelfs. Ja, dus Hengst. Iep Hengst, ja, de kampioenmaker van Tjom. Ja, Tjom en Vielsriep. Ja, hij heeft meerdere ons in hoede gehad inderdaad. Het is echt zo'n jeugdcoach, trainer die hier en daar dan zijn diensten aanbiedt. En dan niet onverdienstelijk. Nee, ja, dat moet niet. Ja, die is goed raak. Kan hij erbij? Nee, hij gaat er onderdoor. Nummertje 3 noteren we van Silvan Elzinga. Ja. Kijk net, hè? Nee, ja, net. De witte wand er onderdoor.
En gelijk weer de focus om ook nog alsnog dit eerst snel binnen te halen. Terwijl Gutterman van beide partouren misschien wel Tjenoer record. Elzinga en Van der Walt. Dus Zijskeliek. Dat is te veel risico op zo'n dikke kaart. Ja, zonde. Van hem dan. Ja. Zonder verbod wordt absoluut. Het is dan wel een grote kans om op zo'n dikke kaart dat eerst al binnen te halen. Niks staat gelijk weer klaar. Het publiek viel dat ik wel een beetje on. Elzinga, maar die opslag op die Zijskeliek. Strak voorin, nou ook goed. Maar kijk, dat ik dat goed uit, hè. Ja, dat is er nog wel aardig niet in. Ja, daar is Rindert geweldig bij. Rindert Silstra. Het zicht wordt toch ontnomen door Nick die de bal wel probeert te slaan. Nou, dan mooi snel reageren. Om alsnog een kaats voorbij, een meter voorbij de middenlijn. Dat is een mooi resultaat. Ja. Maar er werd toch nog maar even op reageren. Nou ja, ga er gewoon vanuit automatisch dat die bal voorin komt. Dat die maat, in dit geval Nick, die bal slaat. Hij laat hem niet bewust sluiten. En nu toch nog alle kans. Ben ik het toch enigszins verrassend dat Remco de bal wel opslaat. Ja. Remco Post, Nick van der Walt. Ja, die kan misschien wat meer in tussenspel stil. Die zit achter hem bij de boppeline. Hij krijgt het vertrouwen. Zien dat hij het betaalt. Goed ja, dat is net een verkeerde bal. Nee, en die komt er net. Nee, hij heeft hem. Ja, keurig werk. Goeie keuze, best op. En we hebben de eerste klik. We hebben een partij, Roelof. Zeker een wedstrijd. Hoppa. Het is on. Goeie platte bal. Hem krijgt niet in de nap. Hij rent het gecontroleerd. Keurig werk, Jurgen, en een enkele kans. Kinderen waarom een heel eind. En dit de eerste keers van dit eerst. Hij heeft wel de beheersing en de rust op erboven om hem te laten zakken en dan neer te leggen waar hij dat wil. PC-bestuurder Siem Volbeda, aandachtig toeschouwer. Die gaat er in, hè? Ja. Hier onder Teke Triemstra. Nou ja, met zijn maat van het winnenbetuur van 25 jaar geleden. Van links naar rechts Willem Veenstra en Douwe met de zonnebril, Douwe Hogenhuis en dan inderdaad Teke Triemstra. Ben ik die maten toch? Ja, die ken ik wel iets beter inderdaad. Boeten. Van der Walt. Dit ben we toch niet van hem wend. Zat te zien hij zelf ook niet. De winnaars van vorig jaar en de jaren daarvoor. In één shot Dron Riep. Ja, de voorste is Brentjes van Beem. Zien Heid. Van Beem ziet vaak hier de Njokenmaai op die plak. Ja, en Itzardi nog daarnaast. 3 winnaars. Nou heeft hij hem er wel voor. Achterin, bal naar de boven. Kan keerd worden. Ja, zeker. Wordt een dikke. Ja. Mooi. Tak. Technisch fraai. Ja. Zaak voor Seksbier en Pietersbier om met het eerste te komen. Dit is een kaart die ze moeten pakken. Hij is best op achterin. Rindert slaat naar de boven. Ja, die kan nog een keer. Nog een keer. Let maar op. Komt hij. Ja, en dan. Mooi die intro Rijsma. Ja, dan pakt het publiek het ook op. Iets meer spektakel in deze partij. Ja, mooi. Dat is mooi om te zien. Daar smachten wij een beetje naar. Ik word in elk geval.
Het zit nou ik wel redelijk vol. Dat ziet het nog net heel dol eerlijk zijn. De tribunes zijn nou ook vol. Die kijk ik een peer die zei, ja, het valt wel een beetje dat het net helemaal vol zit. Maar ik zie nou wel dat het riegendik is. Finale is altijd druk natuurlijk. Er is ook kaatspubliek dat een partij even uitzoekt. Ja, mooie bal. Met dikke prima keertjes zijn nog nou, hè? Nee, Silvan pakt het prima op opslag. En die maken ook gebruik van de mogelijkheden. Ja, geweldig op. We zien inmiddels nou ook dat Silvan dan een plek maakt op de middenlijn. Die heeft zijn plek hier voor best weer afstaan. En nu is het toch Jurre weer die voor best opslaat. Of in ieder geval dit eerst. Begint als voor best opslagen. Dus zij wisselen. Ja, ik zag hem eigenlijk wel graag een opslag, Maxime. Ja, dit is te gek. Nou, hier haast een gemeentehuis aan. Ja, maar mooi, dat zit er dan nog. Ja, en hij moet er zelf om gelezen. Ja. Maar mooi op het moment dat je ziet van ik zag graag een opslag. Ja. Dat het vaak zijn in het commentaar. Dan, ja, hier zie je de lol. Ja, Rutger van der Meer ziet de lol er ook van in. Hier, mooi Benik. Die wist er wel raad met. Even in 2 instanties. Ja, 12 in de vastsprong voor Bolsward, maar Pietersbierum had nou wel de kansen om weer om te komen. Ja, scoren 4, kleine kaart. Nog wel van alles mogelijk in dit eerst. De focus bij Jurre Reitsma. De opslag. Nee. Die keer boeten. Ja, dat toch wat te volle boeten nou. Dus die wisseling kan samen wel weer eens komen. Nou ruil je van kant. Ja. Balen. Ja, de bal aan de blik even bij Jurre. Dit toch eigenhandig een 4 cadeau geeft. Nou die kaart pakken en zien wat er in het eerst dan mogelijk is. Zie Maarten leidt ze er nog om. Ja, hele lietse keers nou. Dus kans om Janschal op 6-2 te komen. Ja, het heeft ook weinig zin om hem nou ja, met de grond gelijk te maken. Nee, je moet hem erbij houden. Je bent de rest van de partij nodig. Dus een paar opbeurende woorden en een glimlach is dan beter dan wat verwijtende woorden. Vanuit gaan dat hij het straks weer oppakt. Van der Walt. Ah, diep achterin. Kreeg boeten. Ja. Dus 6-2. Nick van der Walt moet nog even in het juiste ritme komen. Eerst hiervoor ook 2 misses. Nou, dit natuurlijk een kleine kaas, dus ja, moet hij wel wat proberen. Is het toch nu, gezien Nick de handschoen weer aantrekt, is het Remco Post. Die op 6-2 de verbest verzorgt. Voor Silvan. Ja, wat keert en nou ja, licht inkorten bij de bal. Even uitblazen, had een andere bestemming die bal. Ja. En Helsing gaat die aan de opslag van Sil.
Wow, die ging richting de boven. Nou, kind nog wel weer op. Ja, kind erbij, maar niet goed genoeg. Dan noteer ik geen bovenslag, maar Keerts is in elk geval hier voorbij. Dus twee gelijk. Dus komen ze toch wel weer om. Ja, een gelijk opgaande strijd. Ja, kwam 2 keer achter de Patoer van Sijsbeeldam. Ja, geweldige bal opslagen, maar nog beter verwerkt. Zo, dit zelfs richting naar boven. Ja, dat zien we zo meteen in herhaling ook wel zien. Atletisch. Dat is toch wel vrij stevig. Al een potige vent die Nick. En toch ook wel atletisch hier bij de grond. Ja, mooie kaart. Mooie start voor... Cousteau ik wel, hè? Die bal, ja, maar ja, dan komt dat bestuur van mij weer van pas. Dan ben je correct wat compacter, wat leniger. Hij heeft wel wat meer lengte, hè, van de Wald. Ja, absoluut. En zeker op deze leeftijd. Ja. Concentratie beuren. Even, ja, het baltje even heen en weer. Ja, ik zou het baltje trillen, maar dat is correct net, hè? Nee, het is even rollen van de ene kant naar die is weg. Ja, die is weg. Van der Wald. Speelt nummer 2. Ja, toch aan de opslag is die zoekende, maar in het perk vindt hij nou wel zijn rol. Ja, nou gaan ze van het eerste is de wedstrijd de vastsprong. Ja, dat is correct, maar we kunnen nog alle kanten uit in zo'n eerst met 2-0. Dat klopt. En de dikke bal kaart, is... hè? Dikke kaart ook nog in het voordeel van Sijsbeeldam. Ja. Pietersbeeldam. Je droeg in. Ja. Had het nog net is partij Rijtsma. Zoekende, hij probeert het dan wel naar zijn bovenslag voorin. Dan wil hij toch zijn opslag verleggen naar achteren. Ja, en dat houdt dan meer risico in. Nou, we zien nu zelfs dat Jurre helemaal even aan de kant zetten wordt. Ja, dat is even pijnlijk voor, een pijnlijk moment. Want de opslag werd hoegenaamd toch Tiemen Bijlsma. Ja, en dat is toch de veelzijdigheid van het bestuur van Bolsward, dat het kind. Dat ze de mogelijkheden hebben om dit te wisselen, om toch even... Nou ja, wat hij nou doet, natuurlijk, dat is belangrijk. Voor het vertrouwen bij de eerste. Nou, die is weg. Ja, dit is voor het vertrouwen nog niet goed. Nee, dat hoor. Ja, maar Rindert Zielstra die weet er wel raad met. Dan kan het moment om toch even. Nou ja, rustige vrije hand naar achteren. Ja, keurig. Ja, de eerste skinnersijs van deze partij. Ja. Vond je hem? Nee, kijk naar Paul. Ja. Die alsof. Ja. Bij het honkbal proberen ze dat, maar ja. dit dan steken dan steken ze die bal vol in de boezem. Ja. Maar je hebt die bal net 20 euro waard, dus. Ja, ja, een dure hobby. Remco Poster onder opslag. Bij die skinnersijs. Vastsprong. Kan wat risico nemen eventueel bij de opslag. Dat had hij nog net al te vaak hoorn deze partij. Nou, tot er misschien ik wel, maar brengt hem ik boeten. Ja, dat is toch zonde van die geweldige kaart. Nou, kan tactisch misschien nog wel eens goed uitpakken. Nou, met 6-2 ruilen kunnen en weer naar het perk komen. Dat lijkt op dit moment toch hun kracht. Dan is een 6-2 nog niet een hele grote ramp. Het is er wel even in. Deze. Post is in, maar misschien niet wat te makkelijk. Zo, ik zie ze, maar dat wordt een keerts. Ja, Tiemann toch wat te gretig. Vond het zelf ook een mooie bal. Ja, raakte maar op de zijkant. Nou, baalt er dan nog wel wat van.
Het wie Skinner 6 voor Sijsbierum. Het is nou 6-2. Maar een net hele dikke keert. Het maakt van 10 meter. En de opslag van Elzinga. Strak voor Invol. En die gaat wel voorbij. Ja, goed intrap van de Wald. Die wel even opzit. En dan nou zwaar het dat ze net alleen nog in de eerste de vastsprong hier. Maar ik nog eens een keer van het eerste in deze partij de vastsprong hebben. Alles goed op. Hield hij ten eerste achter, maar zit nou een eerst voor. 3-2 in het voordeel van het parcours van Sijsbierum. Pietersbierum. Hij was door de bak, Sylvan Elzinga. Het aardig op de rit onhoudt daar. Namens zijn parcours van Bolsward. Maar mag nog wel even opstaan en slaat dan die bal boeten. Het is de volle boetenslagen onhoudt daar. Ja, daarom. Hier is al Jurre Reitsma. En nou slaat ik Sylvan Elzinga die bal boeten. Die buitenslag op die dikke kaats die pakt toch wel goed uit. Dan staan ze aan de goede kant. We starten dit eerst in het perk. Bols of wat zoekende in ieder geval aan de opslag. En zeker bij de verminst. Ja, een kleine kaats. Ja. Een meter of 7, 8. Maar ja, nou ben ik benieuwd. Ja, Bols wat overlegt ook even. Ja. Nou, besluit het toch Jurre weer de bal te geven. Kwartel is. De jongere versie van Gert-Anne van Bos die hem een beetje neemt. Had deze daar echt wel goede opslagen. Shell er nog nou aan, maar deze finale net. Iets ging zelfs Safi en dat hij haast door de gemeentehoers achter het perk gong. Wat hij nou dwang kan, of wie hem daar een beetje van revancheren kan. Dus Jurre Reitsma. Belangrijk wel voor de partij. Ik voor hem tussen de Eekers, van zijn verleidende parcours natuurlijk. Neemt in elk geval zijn tijd voor die opslag. De focus is goed, dat luidt het hem net hoor. Kan ik het nou knap achterin. Dan get ik knapper weer uit. Kan ik nog wel aardig weer waarom. Ja, krijg ik het applaus van het publiek. Kun je misschien wel een beetje neder ga ik zo zitten. Maak je er een beetje gebroek van. Pak dat even op. Toch een introverte jongen. Ja, dat denk ik wel. Ja. Sowieso redelijk introverte keert is ontnauwd daar. Misschien is Sylvan Elzinga nog de enige die een beetje... Van de Wal had het onthoudt dat ik nog net echt. Nee, het is niet van het externe geweld allemaal nog. Wat we doen een PC-evolution hebben. Nou, dat is ook, ja, op zich, als het in het normaal is dat wel leuk. Ja, dat is er ook wel van, toch? Ja, natuurlijk. Zou is dat vaak, of is dat voor de tv net te herhalen? Nee, ja, nee, dat zijn niet vaste termen. Het is ook in het moment. Dat is weer geweldig op, hoor. Mooi uit. En dat kan hij wel, ja hoor, dat doet hij weer geweldig. Ja, ja en tussenspel is het natuurlijk een kaatser. Maar ook nu is het ja, even intern met de partuur vieren en door. Ja. De focus is wel aanwezig. En dit zijn toch wel punten die mij publiekelijk vieren. Ja. Ja, doet het goed. Steady. En nu de voorsprong er is, dan nodigt het misschien ook iets minder uit om dat, de tegenstander wakker te maken. Maar voor het publiek is dat wel mooi. Ja. Remco Post. Maar weer zo'n de opslag. Hege bal achterin. Variatie erin. Dat is op zelfs net verkeerd. Maar die bal gaat wel boeten. Ja, de bal is kweer. Maar nog altijd de vastsprong van Sijsbierum, Pietersbierum. Ik, Jan Hospes. Ja. Zien neefke die mooi, hè, Zuider. Ja. Zelf Art Keertser, man in blauw, niet correct. Toch even extra aan de perkzijde wat technische aanwijzingen geeft aan het perk. Ja, die zullen ook wel aanvoelen dat het toch nodig is. Weer diep achterin. Kijk, ja, weer net eroverheen zien we de keurmeester. Stok komt omhoog. Dit is Jan Hospes. Is er nog wie neefke weer? Ja, Tiemen Belsma bij mij weten. Ja. Onderkant van Bolsward. Hier achterin ze. Hier achterin.
Maar we hebben jou gelijk, het wiesje in fjouwer. Ja. Toch deze Remco Post die er toch al een stuk of fjouwer en volgens mij boeten had nou. Deze partij. Ja, hij neemt toch risico, houdt achterin aan. Ja. Timo Bielsma rekkert die bal wel aardig. Oh, stuit die bal krijgt verkeerd van... Ik zie beide even met de hand voor de ogen. De zon toch achter het gemeentehuis en dit vandaan komt. Schaduw een beetje scheef erop. Hier. Ja, het stuit zit gewoon tegen. Ja. Ja, ik denk dat hij er niet rouwig om is in dit geval. 2 buiten en nou toch die kaats waar hij wel naar op zoek. Ja. Ik kan om in ieder geval een kleine kaart erbij te krijgen of de 6 voor Sint-Petuur. Van der Walt. Ja, krijgt net denk ik. Nee, voor. Nee, Sjoerd Boonstra gedecideerd. Ja, nou, met Bos wordt het weer oer in dit eerst. Ja, wisselende kansen. Luidt er net al te dikke keers. Dus kansen voor zij bidden om toch op zijgelijk te komen. Maar goed, maar nog maar even. Rijtsma uit weer dan, denk ik. Ja. Ja, zie je dan komt onze uitspraak wel weer tot zijn recht. Van der Bos. Kleine kaats, iets meer power, even alles of niks. Iets meer risico. Normaliter is Silvan voor deze kaats de opslager. Maar ze beoordelen hem toch als te klein. En nu is het even, even de ogen dicht en knallen. En kijken of we die kaats nu al kunnen verzilveren. De Bolsward versie van der Bos brengt hem inderdaad strak voorin. Die weer Boetnieuw. Het scheelde neer. Volgens mij zeg ik het touw bewegen. Dus zij is gelijk. Draai het waar, zij is gelijk. Ja. Publiek erachter. Dan zien we het. Ja, het heeft nooit meer geweest. Zie je hoe vier deze bal Boeten is? Nee, ja, net naast het touw. Ja. Boetjoen in dat geval door de kammaster. En de zij is gelijk. En dan tot Sylvan Elsing gaat. Dus net deze man. Maar deze man onder opslag. Draai om het waar, zij is gelijk. Belangrijk moment in de wedstrijd. Goed start. Hij is weg. Ja. Van der Walt. Ja, die staat even op. Heel goed zit de Keertsen. En ervoor zorgt dat het voor de eerste in deze partij. Waar eerste vastsprong is. En die is van de parcours van Sijsbjerm. De bal was geweldig op. Onder de knibbels. Hij stapt er goed heen. Ja, deze is goed op. Ja, geweldig goed. Ja. Richting de linkerhand. Ja, dan credits voor Nick. Geweldig goed. Alle hands aan dek voor Bolzwart. Ja, die is kweer. Ja, maar toch, het is nog geen uitgemaakte zaak wat mij betreft. Nee, maar ze moet nou wel een tandje bij en misschien iets meer beleving. Ze zullen de confrontatie nou aangaan hadden. Anders zie ik het somber in. Ja, kwalitatief de fouten last maar naar beneden. En, er moet meer kaats worden. Je bent vaak goede opslagen toch wel van Elzinga. Nou maakt het Van der Walt er een keer van. Dus is Elzinga in ieder geval weer van opslag. En dan toch weer even zien dat Rijtsman nou weer krijgt. Ja. Ik het mij wel. Ja, hij loopt toch richting boven. Ja. Dit is Jurre Rijtsma en dus net Timon Bielsma. Onderling wel continu contact. Ja, wat doen we? Wat willen we? Heeft het vertrouwen? En deze heeft het vertrouwen wel. Flakkerende handje van... Kom maar op, zegt hij. Van der Walt, de grote man, de motor van het parcours van Sijsbjerm, Pietersbjerm. Krijgt hij de bal nou weer of keert die bal oer hem heen? Opslag van Rijtsma. Rekkert die bal vol weer, maar die kind nog weer om. Maakt er een kids van, Hoe die in toch, Jurre Rijtsma. Hier hakt ook graag Timon even roepen. Die staat erachter met de handschoen. Dan. In het rollen in de matten. Ja, hoge bal. Hij kan er tegenaan lopen. Ja, tactisch heeft ze een duidelijke keuze gemaakt nu. We willen weer terug naar dat perk. We zien dat we daar de boel weer op een rit krijgen. Ik ben tevreden met een kaas bij de middeling. Romy van der Veen, importeer mij, Nick van der Walt.
Dit is het oldschool baltje drillend. Zoek ze wollen voor een opslag. En Van der Walt maar de bal te vier naar achteren daar. Ja, die mist elke richting. Ja. Ze komen er bij kansen van Boszert. Alle liefde voor u. Ja, daar worden aan een aantal dames denk ik de liefde verklaard. Denkst ja? Oh, wie voor u denk ik, hè? De winnaars van Vrienden hier. Oh ja. Deze is wel goed op. Deze is wel goed op. Ja. Keurig op van Remco. Ja, ik doe het die introg. Het is dezelfde Remco Post. Doen ze het op met dit eerst. Team stond even wat korter. Krijgt die bal gelijk in de nek. En nou ja, kan de kaats niet pakken. Wat zou het Romy nou denkst? Nou ja, qua handgebaren zou het op de opslag gaan, denk ik. Wat zo stonos is het in Remco Post? Ja, het is vrij simpel. Silvan het meters en meters perk. Ja. Het is om dit shot te moeilijk te zien, maar wij kunnen dat van bovenaf beter beoordelen. En dan, ja, zijn opslag is wel redelijk naar achter. Ik denk wel dat ze wil dat ze hem achterin onder druk zetten. Nou, dat ook weer tussenin. Ik kan me niet aan de aandacht onttrekken dat je kan muurkaatsen doet, want dit is wel geweldig met links natuurlijk, op en boven. Nou ja, dat wordt wel bevestigd hier om ons heen. Ja, dat is onweer zin inderdaad, muurkaatsen. Want dat doe je vaak maar links en rechts. Ja, dan ben je... Een soort van squashje, maar dan keertsen. Van nature ben je één hand, of tenminste een lichte voorkeur voor een bepaalde rechts of links. En dit deed hij met zijn relatief verkeerde hand. Heel tijd populairder worden in de sport, heb ik het idee dat morgen is. Maar ik internationaal nog wel een aardige sport. Het Friese kids wordt internationaal natuurlijk heel dol net dien. Oeh, ik ken nog wel waarom, maar... ben ik benieuwd dat wij zien dat die bal wel of niet in was. Hij was al in zijn slaande beweging, dus ja, dan kun je eigenlijk niet meer inhouden. Maarten een kaats van, maar hij was wel spannend. Ja, zeg het maar. Ja, niet water nemen. Nee. Nou ja, hoe dan ook de juiste keus. Mooie kaart, kun je weer verstrijden. In ieder geval zaak om een van die kaatsen halverwege het veld wel te pakken. Tussen de middenlijn en de voorlijn. Opslag weer bij Jurre Reitsma. Bij die even staan voor Simpetool. Maar die nou wel echt onder bakken de punten scoren. Want hoe is jou het volt? En ja, dat jou ze nou ik weer. Ja. Hey, het wil net voor hem deze constant genoeg finale. En als ik ga zullen het weer oernemen. Ja, met die kaats die hier voor ons neus. Ja, daar moest ik wel wat risico nemen. Ja, daar moest ik wel wat risico niet heel dik, hè? Nee. Karakteristiek. Staat er weer klaar. Ik vind het wel mooi, hè, dat handje. Ja, even al een beetje de polsbeweging. Kom maar. Touw toch wel redelijk lang nog eruit, zie ik. Sil van Elzinga. Is voorin. En waarom? Oeh, nog een keer. Keert dik voorbij. En de size Fjouwer. Ja, als je nou op een 5 komen, dan vrees ik met grote vrezen van Boszert. Ja, dan moet er zeker uit een ander vaartje tap worden. Maar dit leek toch wel dat Silvan hier... Ja, raakt hem niet. Nee, niet goed. Niet de goede keuze. Dus ziet het erin. En Nick van der Walt die nemen gewoon achter elkaar positie. Hij had hem op de natuurlijke wijze in de linkerhoek leggen moeten. Voor hem rechts. Hij was al richting die kant. En dan had hij de 6. Ja, wat als. Fjouwer om het waar. Sijs Fjouwer. Al hier in het voordeel van het betoeg van Sijs Bjerm, Pieters Bjerm en Nick van der Walt. Maakt er een keert van. Net al te dik. Ja, laat nog even zien dat hij de bal niet goed raakt, hè? Nee.
het straalt nog wel vertrouwen nu. Deze kaart pakken, dan is van alles mogelijk. Remco Post staat inmiddels klaar om deze kaart op te slaan. En in de opstelling verraadt wel een beetje wat hij van plan is. 1 ervoor en 1 op erboven. Het is niet een al te grote kaas, dus ik verwacht wel dat het team aan de bak moet. Nee, hij gooit hem voorin. Nee, daarnaast. Oh, daar hebben we hem. 4-2-6-6, het 7e eerst. Oftewel de maker of de breker. De maker of de breker, zoals Jan de Groot uit Boetenpost. Vereniging Boetenpost, hoort Sais. Jo Helsten, er is daar al even on. Dat is de PC maar moon, hè? Ja. Ja. De afsluitende PC, zijn laatste jaar, 2016. Ja, mooi afscheid, gegund. Concentratie nou bij deze mansjes en ik bij deze. Ja. Oh, ja, dus vrouw, haalt die vrouw nog een bal uit de boezen? Uit de tas? Ja, ze waren hem kwijt, maar... Wie die nou van haarzelf of nou, ik wie denk dat die laatste opslagbal in de tas is verdwenen. Toch dat ze de oorwinning al in de tas zien. Ja, nou ja. Kijk, daar komt hij aan. Daar komt hij aan. Ja, hey, ja. Hallo, hier is hij. Ik ga hem voelen. Ja, we hebben een kopbaltje. Nou, ik dacht, die neemt 30 euro maar naar huis, maar helaas. Het is van het toch, hè. Remco Post. Nou. Opslag van Remco Post bij die fjouwer om het waar. Zijs geliek. Belangrijke bal. Is ook weg. Richting de is ook weg. Ja. Silva Elzingaasje nog van Boswet. En dat wil hij gewoon even witten. Zieke 7 op. Van het hele van viewer in deze partij. Het wordt net 4 om het waar. Maar het wordt fjouwer om het rijden. Nog wel in het voordeel van het parcours van Sijsbeer en Pietersbeer. Komt hij mooi onder. Stuurt hem tijdig omhoog. Ja, kijk, er komt ook een beetje beleving, komt al wat los. Ja. Trijk is Sijsgeliek gewoon op een eerste geliek. Pakt het parcours van Bolzet. En hij pakt op Sijsgeliek 3 om 12. Parcours van Sijsbeer. Nou wordt het fjouwer om 3 op Sijsgeliek. Dit is Zikpot. Ja, vertrekken. En staat zo bij een goede rieten van Bolzet. Die hadden waarom knokken in de wedstrijd. De punten worden ook iets uitbundig gevierd. Ja. Bal goed diep, he, staat wel stil, het wel kracht. En slaat hem gewoon goed boven. Kijk, nou dan gaat een glimlach eraf. Ja, we zijn natuurlijk ook wat uitbundige rondjes van Hans Wassenaar wend. Dan valt dit weer toch weer in het niet. Ja, goede platte bal. Even variatie in de opslag bij Remco. Kijk, hier de idee bij de PC is dat praten en het mooi leven en het publiek maar krijgen weer wat dan aan. Maar en Rick Minnesma, die duur leren natuurlijk, maar get aan van de Bos bij. Nee, maar dat zie je wel wat aanname is. Terwijl ik er juist denk dat mij het wel, want ik vind het publiek mooi. Ja, nou ja, dat moet ook een beetje in je persoonlijkheid zitten. Maar ja, Steven Koster, Rick Minnesma, Gerben de Boer, dat hele partuur heeft dat wel wat van natuur. Hè? Dus dat is dan wel, zeker als het spannend is dat mooi om te zien. Ja, en misschien heeft hij dat ook door de jaren nog even leren moeten. Maar... Ja, meer vaststellen is ik om tijdens de PC centicus om te plaatsen. Dat is alle jerkjes wat keertjes zitten. Ja, maar ik geloof dat ik het in de toch wel relatief conservatieve verhaal van Keertsen. Ik kon dat iedereen beledig je nou nog net erop in krijgen. Maar zou je het leuk vinden? Nou ja, voor de beleving. Ze zeggen ja, want dan kan ik het ja, nee, absoluut. Ja, het is een extra dimensie wat je toevoegen. En zeker voor de kijkers thuis. Ja, waarom niet? Hè? Ik heb camera's in de proppen gehad. Ja. Om tot nog andere shots te komen. En Hawkeye systeem in de proppen heeft alles geprobeerd. Ja, ze zijn bezig innoveren. Ja, achteruit staan of stilstand is achteruitgang. Dus we moeten vooruit. Toch weer Jurre die zich concentreert. Het karakteristieke heen en weer gaan van de bal. Op deze kleine kaats. Zien wat hij doet. Achterin. Oh, raakt hem aan het skiethuis. Maar ja, klaar, hij leidt wel. Ja, hij raakt wel. Oh ja, je kan niks zeggen als een skiethuis. Maar ja, dat is soms beter dan vliegend uit de nap. Of toch doordat... Ja, dit was niet de eindbestemming. Dat zullen we hier zien. Hij raakt hem wat aan de rechterkant van de nap. Ik zie zijn plits, maar goed. Ja, nou, of zo is het wel een beetje geluk. Ja. Oké. Nee, maar ook best te kennen.
Hij heeft de punten, dus hij heeft het goed aan. Sil van Elsinga. Voorin. Ja, achteruit zei hij. Mooi bal van kijk. Nick van der Wald. Iedereen een lien, een bopslag. Ja, nou ook vocaal toch wel ondersteund. Maar... in calculatie toch ook wel weer de 4e van Nick. Dat klopt. Dus ja, slaat goed van hem af. Het perk van Bolsward had ook 4. Hup, goed erbij. Geen risico keren. Nou, pep zichzelf even op. Belangrijk moment. Wille Bolsward ook niet verder tot 4 is gelijk om laten. Nee, we zien een... misschien het 12 voor de toer van Bolsward in dit eerst. Nou voor jou het 12. Kids, 1 kids op de middenlijnen. Ze ruilen aan beide kanten. Ja. De perk is ruilt en toch Tiemen slaat nu op. Tiemen naar Van der Wald. Ja, ja, wat keert. Ik weet ook wel aan dat beide besturen van elkaar weten wat hun favoriete bal is en wat de tactiek is. Tiemen slaat op, dan wisselt het perk ook gelijk. Tactisch steekspel is het een beetje ontwurden. Ja. Ja, dat zorgt wel dat de nodige spanning toch in deze partij zit. Van der Wald. Hij stelt absoluut nog niet teleur. Nee. Goed op, achterin. Oeh, get er terug. Tiemen Bielsma. Dus een 6-2. Ja, en die dikke kaats. Ja. Perspectief. Van Sijsbierem. Pietersbierem. Oef. Ja. Even een stapje te ver naar voren. Ja, dan maakt het een goede opslagbal. Het veel plat voorin opslagen, de hele dag wel. Nu dan toch de keuze op die kaats om hem achterin. Betaalt er goed uit. Kind zien Petoer van het eerst deze partij op de 4 eerste komen. Nee, nog net. Want deze bal is voor te volle boetenslagen wat dat betreft hoor je. Voor Remco Post. Als ik het goed heb is dit zijn 5e. Ja, toch krijg ik wat te voorzichtig hè, met zo'n dikke kaart. Wie hem ook niet vergriemen. Nou ja, dan zie je het resultaat. En dan moet er weer. Misschien roept hij wel bloed bij die opslag van Remco Post. Achterin, tussenin, ja, keurig. Ja, ik had hem ook nog wel aardig uit trouwens, Tiemen Bielsma. Dat wel, maar een lietse keerts. Zwaar kans had voor Sijsbierem om dat toch aan te matchen. In dit eerst. Ja, toch een mooie stijl van opslag Remco. Ja, hij had een rare, nou ja rare, maar een onkarakteristiek hupke voordat hij, hij doet wat een overstap. Overstap? Ja, het is niet een traditionele driepas. Hij doet wat een hupke voordat hij opslaat. En dan heeft hij een mooie vrije hand van opslaan. Niet de gang zoals Jurre dat heeft. Maar wel de kennis en kunde in huis wat hij met de bal doet. Had het in het begin moeilijk en nu reverseert het zich goed. Elsinga mat wat risico nemen. Wel aardig achterin. En die kind denk ik weer waarom. Ja, kan hij nog een keer? Oh, ja, mooi. En dan Bielsma. Ja, keurig. Ja, kijk, publiek op de banken. Ja, mooi hè. 2 keer heel mooi. Alsof we naar Djokovic en Alcaraz zitten te zien. Kent ik sta in de weg in.
Tissen wie al mooi. En dan Dan is Tissen. het Remco, alles of Hoppa. niks. Ja. Kijk wat te heeg. Dat er nog 10 is van Timo Bielsma om die bal te retourneren. Ja, mooiste punt van de partij. En Fjouwer om het draaien, Sijs Geliek. Belangrijk punt. En jou te horen, dan Tiemen, of net? Oh nee, ik denk al. Nee, even de rust, de focus, het perk nog niet helemaal klaar. Ja, belangrijke slag. Dus echt even de 10 nemen om die bal richting het perk te bringen. Werd Van der Wald weer achterin zit. Ja, we hebben nou toch zien dat inderdaad Rinde het voorin plakt om. En Nick achterin. Opslag van Elzinga bij die Sijs Geliek. Belangrijk. En die komt er net uit. Nee. Het is weer heel bal in Liedweg. 2 keer op Sijs Geliek. Ze hier al meerdere keer de kans om op 4 weerst te komen op de Tour van Sijsberen. Maar het slaagt het ze maar net. En nou is het Fjouwer Geliek. Die bal is natuurlijk geweldig op. Ja. Daar links in het hoekje. Maar ik snap deze tactische keuze niet helemaal hoor. Om te wisselen in het perk bedoeld. Ja, nee, ja. Zie nou staat Nick weer voorin. Nick van der Wald staat de hele dag al goed voorin uit te slaan. En ja, en Rinde het ook wel 7 achterin. En de opslag van Silvan is toch die platte bal wel. Die hebben we meerdere maal zien. Ja. Pakt niet goed uit. Ah, voor de partij natuurlijk geweldig. 4 is een leek. Ja. Ja. In buitenbeeld Nick toch wel nog degelijk behaald van de bal hiervoor. Ja, ik wil wat tussen de koppen zitten. Nee, het lichaamstaal is op dit moment niet positief. Hij behaalt van de call. Ik denk niet dat hij hem zelf maakt. Het is niet zijn keuze geweest op die slag. Maar ja, hij is heel verder, Madde. Bolsward kiest toch voor zekerheid nu met het team aan de opslag. Ja. Lopke naar achteren. Van der Wald witte bal riep mooi, maar Kim we weer om. Elzinga. Ja, nog een keer. Ja, dat is luid. Dus wisseling van kant. 2 keertsen. Waar weer van beide eigenlijk wel mogelijkheden lezen. Al is die eerste keer wel heel kwad. Ja, maar nu ook duidelijk op het boven te zien. Ja, hier Jan Hospes die nog één keer zijn pupil toespreekt. He, die voelt ook aan dat dit een belangrijke slag hiervoor was. Of in ieder geval 2 slagen terug al, die van 6-6. Romy van Ja, Veen, en dat aan deze bij kant, Sijsberen. daar staan we in hevige discussie net. Licht buiten beeld, maar die waren het niet met elkaar eens. Nick van der Wald en Romy niet? Nee. Oké. Dus dan weten we denk ik wel waar de call van Krekweg kwam. Nou, er is nog niks verloren. Dat moet hij ook realiseren. Alles nog te winnen. Hij keert hem. Ja, maar... Ja, dan is hij ervoor, ja. Ja, hij heeft er ik van. Ja, dat snap ik. Ik vond het misschien net heel sympathiek. Nee, als zodra scheidsrechter wezen net in de bal vrij. Dat is weer. Ja. En Sipke Hiemstra in dit geval scheidsrechter van dienst had een keuze gemaakt. Misschien ik wel Toek. Zal ik je het stellen? Ja, dat is altijd wat de discussie. Hem wel of niet meten. En wie bepaalt dat? Nou ja, scheidsrechter bepaalt. Ja. Er is wel eens zo'n regel dat je zegt van een speler het recht om te meten. Maar ja, deze bal was gauw weg. Nog altijd de pasprong van Sijsberen, Pietersberen. Al is het nou geen eerste of 2 eerste meer. Verbale aanmoedigingen. Scheidsrechter optreden weer. Ja, te makkelijk. Remco Post. En de opslag. Van Sijsberen, Pietersberen. Voorin bij Elzinga. Gaat die keer weer om. Trof van der Wald. Nog een keer. Oh, lekker met net als in de krant. Elzinga is weer morgen Kitsen. Nee, we zien deze slag niet. Nee, maar ja, we gauw bij hem hoor. Strakke bal richting de boven. Hier zien we dat zien. En Nick die reageert dat snel op. En ramt hem terug. En dan komt Silvan krijgt tekort om met links nog wat te doen.
Recht het alweer de rug. Seksbieren, Pietersbieren pakken bij de kaartjes. 4-0 voor in dit eerst. En de laatste drukking van Remco verandert niet. Ja, die gaat richting Kweer. Ja hoor. Het publiek de hand omhoog. Dat is bij Sijs. Vaar, Sijsbieren, Pietersbieren. Toch 3 keer Remco Post. En is zwart in elk geval voor. Ja, nou ja, wat ik net aangaf. Ja, had het begin even lastig. Ja. Aan de opslag. Ik kreeg een paar bovenslagen om de oren. Maar ja, Bolsel staat al een tijdje. Nou, wat dat betreft te droog. Ja. En het is een gevarieerde opslag nu op orde. Drie keer in dat geval in achter elkaar. Remco Post. Kan ik verzorgen dat ze toch van het eerste op een 4 weersten komen? Nou, nee, kijk boeten. Nou, het leek tot meer geluk als wie ziet dit, want hij kon er niet bij. Timon die had het geluk dat hij er net naast viel. Komt hij aan. Ja, het scheelt niks. Nou ja, wie er al onder de tros stapt, dus hij hier net met hoorn. Nee. En dan maar er is nog een keer Remco Post. Elzinga, Post, Elzinga. En de bal, de deadline, daar uit de pits. Dus mooi zijn we weer onder opslag. Ja, dit had duidelijk een ander doel. Maar we wilden nou die 5 eersten binnenhalen. Maar slaagt hij niet helemaal in, bal te veel door de midden. Nou, ben ik toch benieuwd. Ik verwacht niet dat... nee, hier zien we het al. Nick neemt nu wel weer plaats voor in het perk. Wat doet toch dat het dus een beslissing van hunzelf hier net van de coach? Nee, andersom. Andersom. Die is richting Kweer, richting Boom, ja. Het hele publiek. Net niet. Jongt het wordt Kweer mooi. Sijs Fjouwer. Geven we weer richting de Sijs Geliek. Ja, die 4-3-6-6 hebben we noteerd. Een mooie vraag voor Timo na de tijd. Mochten ze nou ja, hopelijk dan nog wel winnen. Want anders voor Seksbier en Pietersbier in ieder geval. Dan is het een hele belangrijke slag geweest. Ja, de 6-6. Ja, daar is hij al. Daar komt hij weer aan. Ah, lekker. Staat de Goert achter, maar kan hem net niet omhoog sturen. En dan staat Silvan op het juiste plek om die 6 binnen te halen. Fjouwergeliek, Sijsgeliek, Elzinga achterin, maar Van der Walt krijgt hem nog. Jullie rijden maar weer ombrengen, krijgt net. Oh, en een Keerts. De line Keerts. Kansen die heeft waar... Jure die had hem in, had hem in het handje. Zo. Dikke. Net iets te gretig. Nee. Maar is er nog kansen? Zo Van der Walt die bal naar het perk brengen haast. Viel het publiek hoor dat dit een cruciaal moment in de wedstrijd is. Toer van Sijsberem hier de fjouwer om het waar vastsprong. 2 keer kon ze al op de 4 weersten komen. Ja. Even een slokje water drinken. Even ziek heli, even je adem op ritme krijgen, zodat die focus ernaast is. Van Nick van der Walt op dat belangrijke moment. Op Fjouwer is gelijk, zij is gelijk. Maar die liet ze keert strak voorin, maar ik strak boeten. En dus komt Bolsward wat eerst op de 4 weersten. Is de woede daar bij Nick van der Walt. En is er blieskip bij het toer van Bolsward. Dat draaien eerst en achter elkaar pakt. Allier op zij is gelijk. Ja, zichtbaar teleursteld. Bal, ja, het ruikt niet voor. Wees gelijk ernaast. 4 boeten zelfs. Ja, dit is de lichaamstaal die je nog niet zien wil. Hè? Hebben we, godsdikkie, hier staat 5-4. Nog niks verloren, nog alles te winnen.
Die binnen dichtbij. Wat zou het zijn? 3 keer op 6 gelijk. Ah, dat mooie. Ja, 4 keer 6 gelijk. Gewoon 1 keer pakte Sijsbeer hem op 6 gelijk. Lichaamstaal doet ook wat. Zie je, hier zit ze in de fleur. Ja. Het gezicht gaat hier nog steeds heen en weer. Ja, doe ik een zuur eerst. Van maar 6-0 voor, 6-2 voor. Ja, dan gaat hem even niks meer voor de kanten van Bosveld in het eerst. En ja, ze weten hem toch op te halen. Ja. Ja, het schietje achter jou nog een hup in het perk, jongens. Ja, dit mentale psychologische spelletje hoort er ook bij. Dus mooie in mijn optiek gewoon hem gebeuren laten. Mooie kaats, Jerrik. Ja, Jan Hospes is achter bij de commentatorpositie goed te horen. Remco begint alweer goed aan dit eerst. Ja, hier hebben we nou laatje in de gezicht bij Bolsward. Die het werk al dreunen zeggen, want Stien maar heeft jou om het achter. Hij staat nou 4 op jou voor. En dus laat de druk op deze man, Nick van der Walt. Maar de opslag. Ja, nee, Boeten. Skin het waar van Bolsward. Ja, nu is zaak voor Nick om toch het kopje erbij te houden. Voor jou is het vod. Ja, hier ook even goed in gesprek met de coach. Soms wel moeilijk. Komt hij toch weer met aanloop. Achterin. Ja. Dus is mat weer om. Dus een mat weer om. Nee, hij pakt het er een keert van. Ja, tactisch kun je dat begrijpen. Ja. Ja? Ja, kun je dat begrijpen? Ja, ik snap het aan de ene kant wel. Hij heeft een opslag, zit hij er dus daar nog niet lekker in. Nee, maar ja, je kunt het punt niet gewoon pakken. Ja, dat absoluut. Het is altijd de keuze die je hebt. Als hij het vertrouwen heeft, dan die stoot in? Ja, nee, ik ken dit wel billiger. Jawel. Okay. Hij zit, ja, zien wij, hij zit dan nog wat in de frustratie. Van der Walt. Ja. Nou, hij staat er nou weer klaar voor. Laten we ervan uitgaan dat hij het weer bij elkaar heeft. Gaat op een middenlijn. In het perk misschien wat strakker dan Boeten het perk. Komt er nou ik weer. Rost die bal vol Rochting. Maar ja, Biels maakt die bal ik weer weer opslaan. Slaan we weer. Oh, puntjes van Sijsbeer. Ja, hier is... Zonde van Bosward. Ja, hij haalt hem echt omhoog. Het stuitje een beetje van hem af, maar had hij ja, de rust bewaard in de slag dan Kim. Rustig dan heel erg. Nou, dan komt het kanon komt weer aan de opslag. Kleine kaats. Had hij weer eens wat dank in onder de opslag. Want Skofke net meer jongen. Jure Rijtsma. Maar die liet zijn kids te verdedigen, dus risico nemen en dus de bal moeten slaan. Ja, die hadden we gewoon net in de finale. Nee, maar ja, tactisch gezien kun je deze keuzes gewoon verdedigen. Nee, dat snap ik. Maar ja, maar Molly slaan. Ja. Ja. En hij had dat nog net echt niet in dit. Nee, hij heeft nog niet veel, niet in die tactiek nog niet veel scoort. Komt vooral van Elzinga en ze nou dan van Team en Bielsma. De beeldleiding, gelukkig Elzinga, mooi zo. Ja, maar dat zeg ik, een rustige jongen, zo komt hij er nog vol over. Ja. Nee, geconcentreerd in de focus, weet waar hij wel mee bezig is. Zijn dat hij dat nou ook weer Jan Littekin. Hoe je tussen die zijn bal in elk geval en Lietsekeerts. Redelijk Lietsekeerts. Die positiviteit die mis ik toch een beetje bij Seksbier en Pietersbieren. Ja. Het is ook niet even met z'n drieën. Remco is voornamelijk die op een middenlijn te vinden. Onderling geen communicatie. Team Bielsma weer onder opslag. Op het moment dat de risiconaam weer maar tot Jure Rijtsma. En nou dus Team Bielsma. Ja, toch een zekerheidje deze partij aan de opslag. Breng hem er in elk geval maar in. En dat doet hij. Goeie tussenin zit nog. En twa net al te dikke kids. Nee. Ja, dan ben je wel twa redelijke kansen van het perk van Bolsward.
Nou, kleine voorspelling, Rolf, bij de 1. X is 2 keer Bolzert. En zij is binnenkant op bij de. Dan wordt het penibel. Ja. Het doop is net van niks aan de list, dus ja. Ja, nee, ik verwacht deze kaart dat het 6-2 wordt. Oké. Het is, zou voor het zelfvertrouwen van niks zou dat mooi wezen. Voor de partij ik, Van der Walt. Nee. 4 uur heen. Liek het wat fieten wezen. Fjouwe gelijk, dus Bolzert 2 punten verwijderen van de overwinning. Nou, dan is dat Liek het wel uit de zin halen. Hij heeft de laatste paar opslagbal heeft het niet meer gepresteerd. Nee. Dat druk ik mooi. En dat is sport. Op het moment dat het erom gaat. Op de 6 gelijk bij gelijks. Bols wat net vinteert. Rem komt wat even in de wacht. Neemt nog een slokje. En Remco toch op de eerste 2 is na wel de constante factor aan de opslag bij Seksbieren en Pietersbieren. Ja. Dus. Wat minder dan hij het bol oernaam. Maar ja, niet meer kids. Een beetje van de middenlijnen. Zin. Komt het parcours van Seksbieren voor het eerst op de D. Die bal gaat voorbij. Volledig voorbij van Sylvan Elzinga. Drukke man van deze finale Nauta. En die slaagt er in die voor dat het parcours van Seksbieren, Pietersbieren op de D komt. Geweldig uit. De bal was niet eens heel slecht op. Probeert dan even aan snelheid in de bal. Hij heeft nog wat tijd om er naartoe te stappen. Ja, hij stuurt hem geweldig over de tribune heen. Remco Post zit al twee. Hè? Die wil zo gauw als mogelijk die bal weer richting het perk brengen. Waar ik Elzinga en Bielsma kleest in. Ja, klokslag 6 uur denk ik. Ja, Remco Post. Bij de opslag. Achterin. En van de bobslag. Die van de winning. Die keer weer op. Van de Walt. Laat er een keer van. Dat stuk weer op. Erop rijdt hier er best bij. Een dikke keer de verdediging van het parcours van Bolzert. Ja. Oh, we hebben de herhaling zien. En buiten beeld zien we dat Sylvan alweer klaar staat. Die heeft heel veel zin aan deze bal. Ja. Die wil het wel, maatje. Hup. Nou, Remco Post. De gentleman brengt de bal even naar boven. Sympathiek van hem. Sylvan staat klaar. De focus. Sylvan Elzinga voor de overwinning van zijn parcours. Bolzert voorin strak bij Nick van der Wal. Die slaat die bal rocht in de boppen. Bielsma kind die bal routeren. Nee, boven. Ja. Nog niet. Nog niet. Ja, dit is dan wel weer klasse hoor. Op het moment dat het echt moet, dan staat hij toch daar even op in het voorperk. Bal, ja, hij had de hoogte. Over aan de linkerkant. Ik denk Bielsma keer trek bij, maar hij trekt net hè. Nee. Hier. Dan maar het publiek in, of niet? Nog maar een keer. Nou, weer 6 gelijk. De laatste 3 weten we. Wat doet deze? De Safvolste, 6 gelijk. Pakt Bolzert toch de overwinning. Van der Walt. Nee, weer boven. Ja. Nou, en nu zien we. We hebben een 4 gelijk. We hebben de finale. 4 gelijk. Heerlijk. Nou, de emotie even. Keurig. 2 keer boppen. Ja, hiervoor niet 4 keer 6 gelijk. En pakt de 4 keer. Hier balt hij vuist gelijk. Ja, mooi hoor, mooi. Kijk, de beleving in het publiek. Nou, duidelijk werd die voor binnen. De winnaar van Vriendin, Ronnie. Ja. Die is die van Seksbieren weg. Ja, dat denk ik. Een mooie slag. Ja, een mooie slag sowieso. Oh, kwiet. Hij hem kwiet. Dit is nu voor een slag. Nee, is nu voor... Nee. Jawel. Nee, hij slaat hem bij Remco op een poort. Bolzert krijgt het punt. Hij is zo slecht op. Oh, Bolzert krijgt het punt. Bolzert krijgt het punt. Ik heb dit niet in de herhaling, hè? Nee, dat... Hij zit al de kleer van de Dit is een rare start. Hij heeft hem zo slecht op, maar dusdanig goed dat hij bij Remco op een poort komt. Hier die staat er te wachten. Hier. Hup, op een zo. Ja, dit verzin je niet.
En waarom krijgt Bolzwart nou de punten? Nou ja, omdat Remco hem op een bullig krijgt. Die krijgt hem in 1 keer, zonder stuit, krijgt hij hem op een voet. Nou, dat mag niet. Ja, en een zitbal. Oh, er zit er weer iets in de fjouwer van Bolzwart. Oh, ja, dat is redelijk bizar. Ja, stoot vaak mij maken überhaupt, Sander. Nee, zo'n slag bedenk je niet. Nou ja, toch een dikke kaart. Maar 1 keer de Joert 4 gelijk 6 gewoon. 4 gelijk 6 gelijk gewoon. Of zo'n alles onderhang. Dus de partij verzint dat eigenlijk heeft. Maar het is nog een skinnerfjouwer voor Timo Bielsma en Bolzwart. Nou, maar zien degelijk opslagje. Ja, rustig. Ja, de degelijke is er even hard. Dus fjouwer 2. Alle kans weer. Ja, dat wel ervan. Ja. Makkelijk fort jouwen die punten. Tot de eerste misser. Vrij stabiel aan de opslag. Rindert staat er klaar voor voorin. Van der Walt weer achterin, ja. Komt hij aan de snel lopen. Brengt hem dan weer achterin. En weer ernaast. Zie je een fjouwer achter. Pak je bijna gratis een mooie vastsprong. En die eigenlijk, ik vergeet weer waarom. Fjouwer gelijk, ja. Dit. Ja, dan laat die dikke kaart er ook nog, Roelof. Dus alle kanten nu voor Seksberen Pietersberen. Ja. Nou, dan nu toch weer Jure Reitsma aan de opslag. Hier de focus, de spanning. Alles druipt er vanaf. Hij maakt het wel omdat er zo'n dikke keert sluit. Nou ja, omdat. Ja, de bal van hand naar hand, dan is hij bijna klaar. 1 keer inademen. Vorig jaar weer de finale is spannend. We hebben 4 gelijk. 4 fjouwers, 6 gelijk. Hoe krijgen we het nou? 4 gelijk. En een zitbal. Zitbal. Ja, fantastisch zitbal. op. Hij nam even een extra centiert. Heel mooi dien. Ja, heel nice. Hier tot nou daar nog net echt in deze finale. Hij had een goede opslaan kunnen, of weet hij de hele dag al bosje. Ja, dit is de Jure Reitsma. En hij even op een belangrijk moment doet hij nog altijd kalm. Maar zorgt hij er wel voor dat zij weer op de zijs komen. 4 gelijk, 6 fjouwer in het voordeel van Bolzwart. En dus heeft zij weer een matchpoint. En Remco Post. En hier Sylvan Elzinga en Timo Bielsma. Remco Post onder opslag. Deze bal mat in elk geval binnenwijzen. Oors is de wedstrijd in. Gaat de overwinning naar Bolzwart? Of kan Seksberen nog weer omkomen? Bal is in. Hij zegt, ja, het is klaar. En Dit is Sylvan uit. Elzinga Sylvan Elzinga maakt het zelf uit. Dat ziet Patoer. Ontlading is groot. De Freulen wint bij Jure Reitsma, Sylvan Elzinga en Timo Bielsma. Ze winnen bij 4 gelijk, 6 fjouwer van de Patoer. Bij Remco Post, Rindert Zijlstra en Nick van der Welt van Seksberen. Heerlijke finale, Sjoen. Een mooie winnerik. Ja, dit is een geweldige afsluiting, Roelof. Geweldige partij. En ik denk een terechte winnaar. Moeilijke finale gekaatst. En ook fantastisch. De voorzitter Lammert van Bolzwart. Uiteraard Geert ter plekke. Onze razende reporter. Finale. Ja, prachtige finale. 5-6-4. Zo'n stand wil je toch hebben bij een finale. Niet normaal. Dit weer een echte finale. Ja, echt finale. Goh, niet normaal. Hoe vaak herstoottocht we laten hem glippen?
Ja, wel een paar keer. Zeker toen ik die 2 buiten sloeg. Want ja, ik moest ook in één keer in de finale de opslag overnemen. Dus dan ja, is het ook wel lastig om telkens in te brengen. Dankjewel. En nou, hoe viel dit? Ja, fantastisch natuurlijk. En ook wel een beetje opgelucht. Ja. Je had het verwerken, je hebt hier een favoriete rol. Ja, Zeist. Ja, wel een paar keer gewonnen, dus ja, dat is wel waar. Dankjewel. En dan? Ja, dan moet je hem winnen, hè. Ja, hebben we nu gedaan. Maar ja. Ja, ik moet nog even van de trillion. In besef. Ja, dat snap ik. Ja. En die teammaten die staan daar. Beschrijf even, wat maken Jim, Patoer, zo sterk in deze finale? Dat je hem heel diep ver omkomen. Ja, we hebben gewoon een goed trio. Silvan is goed voorin, ik kan wel achterin. Jur is een hele goede opslagen. Dus dan kom je er uiteindelijk wel. Dankjewel. Ik heb begrepen, echt heel compleet. Ja, dat ook, ja. Ja, we hebben 3. Ik ben achterin, Silvan voorin, opslagen. Dat wil je ook hebben. Dus ja. Geniet je van deze winning, jongen. Ja, dankjewel. De Freule is voor Jim. Ja, mooi. We zullen even verder naar Silvan. Silvan, kom er even bij. Silvan, wat ben je streekrecht op televisie? Ja, best. De Freule winnen. Ja. Hoe is dat? Leuk. Nee, het is prachtig. Ja, mooiste trein de hele dag. We stonden goed te keertsen. En finale wie is hele tijd spannend, maar we hebben pakt. Laatste ongeloot. Dat is een vrij nuchter onder, vrij kalm. Ja, zo'n beetje nou. Wat wie het kantelmoment? Of is er een kantelmoment West in de hele Freule? Daar stond toch dus van, ja, we kunnen hem nog wel eens pakken. Nou, wij hebben altijd wel tocht van er is een kans. En we stonden goed te keersen. En in de finale, we stonden 4-12 volgens mij achter. En toen een Source League pakten we. En ik denk dat die heel belangrijk weer. En toen we hem trolloekt. En nou, krijg woen. Maar we hebben hem wel. Ja, absoluut. Maar je hem had spannend maken. Ja, zeker. Ja, die oren stonden heel goed te keersen. Ze zien eerst net zo volle fouten. En wij, ja, soms wat te volle, soms ik net. En ja, erin staat het erin. Ja, en daar stond dan zo'n beslissende bal in die finale. Ja, ik dacht 10 minuten toen wat verder fut, want Remco had wel een hege bal. Dus ik bleef wat langer staan en ik dacht ik spring, maar nou, ik hier hem gelukkig goed. Heb je er terug die hinnen? Nou, ik ben heel blij. Heel blij, ja. Als er een soort van lidmatten, als er een soort van traind, beschrijf even hoe het hem hier is. Nou, wij hebben als je trein, we hebben volle train, bij bal zit. En wij heel volle train. En samen met afdeling hebben we altijd wel vol omlopen draait. En nou, nu staan we hier en hebben we hem woon. Dus het is echt heel mooi. Geniet je ervan, jongen? Ja, dat is ook zeker doen. Lokwees. Bedankt. Jurre Reitsma. Daar ging de Lokweesken, Jurre Reitsma. Ja, heerlijk, bedankt. Ja, van het Lokweesken mij het win van de Freule. Ja, jij hebt de hele seizoen met daar werken. Is dat zo? Ja, zeker. We hebben 2 belangrijke wedstrijden die we willen winnen en die hebben ik gewonnen. Ja. Dan heeft de Friesland Sjenlitten hoe het al gigantisch opslaan is. Ja. Dat zeggen we al in die hele finale. Ja. Maar ja, vertel even, hoe is deze finale beleven? Ik heb heel veel spanning voor de finale. Ja? Wat gaan we terug die heen voor die finale dan? Nou, gewoon alleen spanning. Ik wil het zo graag winnen. Dus ja, daarom. Ik sta vol spanning. Ik wil het natuurlijk goed van. Er is altijd oors voor zo vol meest komt heen. Dat ik. Ja, viel dus de druk? Ja, ik voelde de druk heel erg, ja. Er waren er een heel soort momenten in die finale. Ja. Kantelmomenten, momenten dat het bij hem uit de hand glipt. Ja. Hoe heeft hij dat beleven? Ja, maar pieken en dalen, letterlijk. Ja, één moment pakten we vol en het andere moment pakten we net. Maar het belangrijkste moment hebben we wel gepakt. Anders hebben we het niet doen. Nee. Wat is het geheim van je parcours? We hebben compleet parcours en iedereen van ons parcours kan een positie bij ons nemen. Dat is dus geheim. Ja. En die hurde opslag, waar komt die bij? Tja, geen idee. Ik heb mezelf onleerd. Kracht. Ja, denk het wel. En techniek heel vol. Ja. De Freule is voor Jim. Dankjewel. Ja. Ja. Lokweesken. Ja, bedankt. Ja. Oh, sorry hè.
Ja, we zijn natuurlijk nog even op zoek naar Sijsbjerm, de meesten daarvan. En ik zag hier collega Geert Vertuin intussen vol bij Niek van der Wal staan. En dat had de cameraman intussen ik jongens, zag ik wel. En ja, ik geloof dat ik van der Wals van het veld aangaan zich. Voltrocht in de kleikamer om zijn tos te pakken. En hij komt nog ik maar zijn tos weer waarom het veld op. Ja, hier zit hij nou. Die Van der Wal die gong vod van het veld daar. Ik zie aan de andere kant van het veld nog woning van Sijsbjerm. Maar voor mij weer in de 12 van de trein die vod het veld daar gong. Nou ja, botteloos stel natuurlijk. Dus dat is helemaal slim op za. Maar als nog eventjes jaren naar zijn verhaal die Niek van der Walt. Die natuurlijk wel fantastisch die te keertsen. En we even jaren naar het verhaal van een orenman van het proef van Sijsbjerm. Dat zit Timo. Rindert Zijlstra, hoe zoer is het verliezen van de finale van de Freulen? Verrekte zoer. Ja, ik mag het misschien net zeggen, maar hartstikke zoer. Ja, we hebben zo goed keers die hoed en sneun en snor ik nog woon en dan je hoed in de finale er. Heel zoer. Op momenten dat ik dacht dat die Freulen de winst naar Sijsbjerm ging zoer, die wien de talrijk. Een heel soort momenten dat ik dat dacht, dat je hem winnen zoen, doe ik. Ja, we kunnen wel eens vleugels krijgen, dat wel eens, maar op een gegeven moment verzwakken we een beetje en dan klappen die bols, die klappen er weer doorheen en dan ben wij te kwijt. We staan ik zo mooi voor, maar ja, het zou helemaal niks. Wat zijn tactiek die? Een wissel bij Gelieks in het perk op een alles bepalend moment? Ja, daar hebben we de coach voor. Als ik een tactiek denk aan onze coach. Die had altijd slimme trucjes, die wist dus altijd. Maar opslaan, dat zit ik wel eens, maar ja, zelf tactiek, ja, je drukt hem wel eens in de hoek. Meer tactiek, ja, weet ik niet. Nee, maar op dit moment pakte het even verkeerd uit. Ja, absoluut. Ja, correct verkeerd, ja. Fjouw het voor, ja. Ja, ik weet niet wat ik moet zeggen. Nee, er ben een heel soort momenten natuurlijk waarbij je een finale verliezen kan. Wat zit er nou bij Dijter de Holle? Hoe bedoel je? Er binnen natuurlijk een heel soort momenten in zo'n finale, in die partij, waarbij je een pakken kist. Ja, die fjouw het wel voor. En dan toch teruglitten komen we tot fjouw gelijk. En dan, ja, dat is nog toch best een mentale drempel of klap. Dat zit bij mij door de hol. Dat die nooit maar te gebeuren. We je trom maar te klappen, we je 4-2 maar te pakken. Maar ja, het roept even over en zo is het komen. Ja, even slikken. Zeker, maar ik heb wel uitzien, hè? Ja, ik zucht het door die. Dat is echt grutsk. Ja, zeker. En vooral deze. Ja, dat snap ik. Was even wat zezertje in hem? Is het goed in? Ja. Nick? Nee, hij had er niks zo'n suiter. Ik ga even naar die Mata. Nick van der Walt. Het verliezen van de finale van de Freulen. Dat zeer, kan ik me voorstellen. Misschien dat het nog wel meer zeer dacht uit je zoveel momenten gewoon dat je hem pakken kan. Ja, de traaikist is zoals het vaar. En de 3 keer pak ze hem net. Nou ja, dan moet ze hem net winnen, denk ik. Als ze hem dan gewoon pakt, dan is het klaar. Maar ja, dat was net. Wat hebben we genoten van die spul? Dat maar even voorop zetten. Ja, daar hebben we uiteindelijk niks aan. De motor van het parcours. Ja, ja. Ik snap dat vervelend is. Maar kun je dus even meenemen in die finale? Even van het begin. Nou, de begin staat daar achter in dat hoekje. We zullen je hele uren wachten totdat het veld om ons rennen. Nou, je krijgt al even vuurwerk, dat is mooi natuurlijk. Ik denk dat wij in het begin, die finale, staan we 1-0 achter. En zo is nog wat of zo. Pakken we het eerst uiteindelijk toch nog. Komt 2 in vaar. Ja, daarna weet ik het niet, maar ja. Uiteindelijk moest die saus gewoon met 10 pakken en dat was net. En dat bedoelt ik de druk, het wachten op die finale, het onzwellen van de muziek, de mensen om die heen. Dat rekt hij dan meer als het tocht? Nou ja, uiteindelijk krijg je toch wel een beetje druk natuurlijk. Je moest wel presteren in die finale, er was hem winnen. Dus ja, dat doet wel wat mooi natuurlijk. Maar deze ervaringen, deze bagage, stopt al hier in rechtpoeder, zeggen we dan? Ja, dat is weer, maar ja, dan was het met die kroonsman nu staan nemen, die villa. Die over een villa? Ja. Wat kun je zeggen hoe het winnen op het toer?
Nee. Hoe ze keertsen? Ik denk dat ze goed keertsen, dat ze goede keuze maken, maar wie erop sloeg en dat soort dingen. En ja, in het weekend winst een keer van ze. En dan vliegen ze nou van ze. Maar natuurlijk nooit gebeuren. Maar ja, het gebeurt al. En nou? Ja, nou moeten we maar terug. Uiteindelijk maar naar de PC daar. Zullen we die daar weer om? Ik hoop het. Tjoekelang. Ja. Zullen we dat doorpraten? Zeker. Dankjewel, jongen. Alsjeblieft. Nou, waarom, Jere? Marit Zijnstra, wat voor finale hebben we jongen? Ja, ik denk dat het net beter koe als ik eerlijk wezen had. En het hier beide kanten nog in, vaak zoals gelijk. Mooi punten, mooi tussenspel. Dus nou ja, een finale die ik graag wil zien als publiek. Ja, waar is het meeste van genoten? Ja, ik weet net. Er zijn al je kwaliteiten. Het mooi vond ik om te zien hoe Bols het zich weer omknakt. Ik mooi om te zien hoe positief ze bleven. Ik als team. Is als Jurik, die werd even van niks boet een perk zetten. Maar die smile komt er weer op. En hij bloot altijd bij het team. Nou ja, en toch geniet ik wel heel erg van niks in de spul. Dat hij nou ja, op een hele belangrijke stand toch een boven tikt. Ja, dat is hartstikke mooi. En ja... Alweer mooi ding, Sjoen. Ja, we mij zien ondertussen hier haast op voor de prijsuitreiking en dat soort van zaken. Nog heel even hoe die tactische set. Neem eens nog even mee. Wat de coach van Sijsberen, Pietersberen die. Ja, in ieder geval als ik er eens zou mooi dan wie het inderdaad de coach van Sijsberen, Pietersberen die zou dat ze om moesten. Heeft jouw try zou gelijk, ja, hele cruciale bal. En niks dit eigenlijk heeft hij het voorin. En dat je nou ja, de steen als voorinse volle perk nemen, dan moet je er maar hoe in. En dat werkte tot nou toe wel in de finale. En dat je dan ineens omgaan, snap ik, nou ja, persoonlijk snapte ik dat ik net helemaal. En volgens dan mij zei de stad aan de kant op dat moment, hè? En volgens mij snapte Nick het ik net helemaal. Vooral als je op Source Gelijk de opslager een beetje gagmaatje willen, dan moet er eigenlijk in nou ja, Nick de man van de partout voor Source Beren en Pietersberen, die get daar steen. En er moest maar hoe in. Die kant, ik wil eens wat boeten slagen horen en dan denk ik net dat je dan wisselie matten. Zo zijn ze mij, uw coach, die bedenkt zo nou dan een list, een trucje. Ja. Zo nou dan mag je trucjes tapassen in de finale. Zeker. En komt het verschil te mij zien. Dat is ik zeker samen, maar ik weet net of dit trucje nou precies het trucje wie wat nedig wie op zo'n stand. Allemaal al. Hoe zit het waarom op deze dag? Ja, prachtig vooral. Hè? Krijg eens voor de PC's ook waarde bij. Dat maakt het alles ik mooier. En mooie partijen jongen, spannende partijen jongen en zo'n finale, daar gaat het iedereen om. De twee toppen in elkaar en dan een 4 gelijk speel bij het alle kanten op koer. Nou ja, mooi koer net. Dus ik denk dat we terug kunnen zien op een hele mooie dag. Dat denk ik. Maar die tegen dankzij ze van die vakkundige analyses. En vanzelfs uw commentatoren op de tribune. Roelof de Vries en Reinze Pieter Hiemstra. Tegen dank voor je mooie wedstrijdverslag. En dat zei ik en al die technische mensen achter de schermen die dit evenement in beeld brachten. We gaan een prachtige mooie dag horen. Hier in Wommels. Met een prachtig parcours dat woon had uit een zinder in de finale. Oors kunnen we net steeds, denk ik, Marit. Hè? Nee. Mooi dat jou direct bij vieren. Maar ik nog even zien dat alle interviews, alles waarom te lezen is op uw website omroepfriesland.nl of in de Omroep app. Of kun je jong vanzelfs nog even zien naar een gearvetting. Van nou, tegen dank en ontzien. Goeie. Nou, op een enkeld buikennij van de morgen blijft het droeg. De bewolking die hier eerst de oer